lijntje van jullie kant? Nee. Ja. Die is er wel hard in. Ja, gepakt en gemazeld. Ja. Ja. De stream is online? Nou, hartstikke mooi. Miljoen! Vanuit een warm en brotsige Burgenwei. Mooi dat je zag, de livestream voor het Vierliappen, het hele seizoen. De 6 grootste wedstrijden die brengen wij bij jou. Jullie helemaal niet te missen de komende uren uit dit warme, als tropische Burgenwei. We zitten hier vlakbij het Skaat. En ik zie je net alleen nog, rechts van mij Bart Helmold. Welkom. Dank u wel. En links van mij Marit van der Wal. Leuk dat je er bent. Ja, heel fijn. Ja, had ik steeds de Ilke Scarion Memorial. Wat zei je dan, Bart Helmold? Ja, een wedstrijd met extra lading voor u als burger natuurlijk. Elke had voor u voor de club heel veel betekenen. Nou ja, Hannes spreekt dit seizoen voor het eerst met mij, dus ik denk dat we een mooi moment krijgen. Het waren herinneringen bewaren aan de Ilke Scarion Memorial, Marit. Ik heb hem heel vaak springen op. Ik heb de snork vaak op de spastie mantelhand. Maar voor mij speciaal, had ik een hele goede baan van Ilke. Dus in die zin voor uw familie wat een bijzondere wedstrijd. Is dat u te lezen door een leek? Door iemand die geen doel had hoe Vierliappen wat zo'n man dan budgetten had voor de Vierliap sport? Ja, lastig denk ik. Vierliap is eigenlijk één grote familie. We hebben een beetje een roadshow in de zomer met 3 maanden waarbij we vrij intens met elkaar oploeken. Als je dat we 2-3 wedstrijden in de week gaan. En dan had de tweede en derde klas wedstrijden al je nog. En daarbij nog een paar keer trainen. En Elke miste vroeger eigenlijk helemaal niks. Dus die weer er altijd. Dus het is eigenlijk iemand vanuit die familie die het voortvalt. En Elke wie echt nog eens de vrolijke noot, de gangmaker in de club. Dus ja, die wordt wel mist. Had je aan hem denken? Het is natuurlijk fantastisch dat er zo'n wedstrijd als eerbetoon voor hem is. Maar had je aan hem denken, wat is de herinnering die het meeste bijblijft bij jou als dat haast door Ilke Scarion? Nou, de eerste gedachte komt altijd op zijn mooie dag, is altijd op het FK-feest en een Nederlands kampioenschap. Dat had ik wel eens wat blessures opleveren, maar daar ga ik eigenlijk eens in glimlach. Dat hier wie altijd vrolijk, altijd pro de willen. Ja, dat wie Elke. En ondertussen bloeit fanatiek. Ik zie hem nog achter Hannes onderin met de Fries kampioenschap. Werd Hannes als junior de zilveren pols won. En het hup wat hij al klappende wijze op, ja, die emotie wie zo mooi om dat mee te maken. Ik me voorstellen, tenminste, ja, zat je het nou omschreeuwen, ja. Is het bijzonder voor mij. Marit, zo'n wedstrijd, de Ilke Scarion Memorial, die heeft toch heel vaak hier. Ja, ik kan me voorstellen dat er momenten binnen waarvan zei van nou, dat denk ik minder graag om waarom. Ja, ik weet het net 100% zeker, maar dat een van mijn eerste Ilke Scarion Memorials, dat ik mijn polsbrutsen heb op de raan hier. Dus in die zin heb ik er net een al te beste herinnering aan. Maar later op de wedstrijd ging het op zich prima hier. Maar ja, de ongeluk zit in een liets hoekje. En ja, ik landde in een heel liets hoekje, daar rechts bij de dameskans. Ja, dat is vrij liets. Dus ja, had je dan geen kant op kennen, dan wie dit eerste kant. En maar een wat minder resultaat helaas. We zitten op een lietse 10 minuten voor dat alles hier begint. Hoe is het eigenlijk, Meidi? Ja, best. Ja, ik ben topfit. Ik hoop dat de rest ook topfit is. Het is wel warm, dus ik kan me best voorstellen dat er een paar er een beetje les van hebben. De matten zijn zwart. Vanmiddag ben ik al eentje die zag dat ik de bleren onder de voeten heb. Dus ik hoop dat ze daar jongen wat minder les van hebben of wat voorbereiden binnen. En dat het al dat het mooi sprongen worden. Want voor de duidelijkheid, de Vierliap die weet misschien dat je weer ontliepen bent. Maar dan wie is je dus hier van een beetje al? Ja, maar die 30 graden om 1 uur stingeren. Ja, hoe komt dat? Ja, eigenlijk hartstikke best. Een hele mooie afstand zetten, dus ik ben heel tevreden. Dus, welke afstand? 15 meter 90. Wat zei dat toen in farm? Dat hij op zich best goed is, want ik heb nog net zo volle wedstrijden rond in die zin. Daarom zit ik nog wat lager als de rest in dit blokje, in die zin, in de derde klasse. Net in de eerste klasse, maar ja, in die zin best. Ik wil even uitlezen, want de mensen die weten misschien net dat je studeert in Eindhoven, dan ben je klaar. Ja, ik ben promoveerd, dus het doctoraat is binnen. Dus ik ben weer in Friesland, sterker nog vlakbij, in Veenwouden.
Maar dus om die reden dacht ik het NK op thuiskans in het Heidenskip, ja, hoe ik het eigenlijk toch nog een kans Jan. Maar als je stappen binnen en je begint weer, dan begin je onderaan in de laagste klasse. En dan moet je klassement volbouwen. En als je druk hebt in het begin, dan ja, ren je achter en even de rest. En ondertussen ben ik dat aardig aan het bijbenen. Dus ik hoop dat ik in plaats van hier zit commentatie aan mooi spring. Dus eervol dat de crème de la crème van de Philips Sport Nijsby zit. Betere analisten hier me eigenlijk net wensje kennen, Bart. Ja, want vandaar, ik hoorde eigenlijk net te introduceren, meervoudig Fries-Nederlands kampioen. Als je juist naar Joert, naar de jeugd die je hier hebt, naar de junioren, naar de senioren, wat verwacht je van Joert? Ja, maar het zei het terug. De temperatuur kist er last van haar. Maar we zijn natuurlijk een vrij explosieve sport. Een sprong door het max 1 seconden. Ja, ik voel het altijd heerlijk om bij dit water te springen. Als het goed voor jezelf zwaar is, drinks genoeg en dan houdt hij zelf een beetje koel tussen de sprong en terug. Ja, dan kan je lichaam best wel lekker functioneren. Het waait bijna net. Het centje zit in de reg. Ja, ik denk dat we echt wel over de 21 meter gaan doen. Oké, dat zijn al een mooie tassen. Ja, zeker weten. We hebben meisjes handbrillend op voor jullie rij. Ben er echt specifieke momenten die tijd bij bleven om hier in Burgum liepen? Ja, Savolle. Ik had je van de week al verteld dat ik net heel goed in geschiedenis ben. Ik ben altijd een lepper geweest die het vooruit zeg. Dus dat we een Nederlandse titel winnen en bezig zijn met het volgende seizoen. Dus vind ik wel eens lastig. Alleen als wat ouder wordt, zou ik nou weer steeds maar begin toch langzaam gewoon wat vaker weer rond te zien. En hele mooie herinneringen lezen hier sowieso. Ik er is eentje uit. Ik denk het meest aansprekende weer toen we hier nog een houten walbeskoeiing tussen Sandbed en het publiek. Dat ding wie 60 centimeter heeg van hout. We moesten toen de bult wat opscowen omdat ik toen heel veel een Nederlands record sprong. En maar altijd 2 meter boven het Nederlands record, maar dat Sandbed wezen. Voor de veiligheid? Voor de veiligheid. Ik sprong hier toen de stok kwam helemaal stil te staan. Klom hem uit, op het derde punt, handje erbovenop. Nou, dan just uit door de haven. Het publiek was helemaal stil. En ik hier echt het gevoel, de meesten gewoon aan de kant, want ik weet net waar ik te landen kom. En ik spring uit en ik kooi uiteindelijk met de vingertapjes in de houten walbeskoeien kooi ik de ranen rijtje. En dan al die kapjes die over de ranen hangen om te zien waar is Bart bleef. Ja, dat zijn wel unieke ervaringen natuurlijk. Dat is nooit weg, kan ik me voorstellen. Nee, dat is nooit weg. Ja, just hier roert alles en iedereen uit. Ja, dus just de bootjes lezen in de haven en ja, de Maasrekken is 11 meter boven het water. Dus ja, dat uitzicht is fantastisch. Wat een magisch gevoel. Ja, zeker weten. Ja, wat giet er dan in die fractie van een seconde door die heen? Ja, de angst dus van die meesten, dat is net wie het West-Del komt. Nee, en de andere kant natuurlijk, je wist dat die walbeskoeiing er staat, maar er was ook volgaan voor een Nederlands record. Dus dan toch maar voluit uitspringen. Want je denkt van ja, 2 meter verder als Nederlands record spring ik nooit. Maar ik kwam toch aardig in de buurt, want dan had ik nog wel een, als het wat grutter bent, echt nog wel een orenmeter nodig om te landen. Nou, hier is de correct toer, we gaan over de 21 meter heen. Maar hast je een idee of een persoon, een liepe waar we op letten moeten, Joet? Nou, ik weet net bij de 21 meter wedstrijd bij bedacht hier dus, maar ik denk dat dat en bij de senioren en bij de junioren wijs ik in. Want Germ en Michiel die ben erg op dreef. Dus ik ben eigenlijk, hij is nog net live springen showen, helaas, maar ik ben heel erg. Even de achternaam erbij voor het publiek. Michiel Sielstra en Germ Terpstra, die ben laatst heel erg op dreef, Nederlands records, kans records, maar beide vaak 21 plus en dat is wel uniek. Hoe uniek is dat, Bart? Als junior zijn, dat is hoe uniek. Ja, dat is lastig te zeggen. Toen ik ooit begon, was er altijd zijn als het een beetje met die leeftijd meespringt. Tot aan die 18e, dan is het hartstikke leuk. Nou, dit zijn jongens die zijn 18 jongetje hier en die springen 21 meter. Ja, ik vind dat bizar. Ik denk dat om elke nien. Ik niet net zo volle doel had door de Philips Sport. Als het daarom uitlijst dat een junior verder springt dan een senior, dat is toch. Ja, daar kiest haast net bij. Nee, dat is in het verleden natuurlijk wel vaker gebeurd. Ik had zelf ook een paar keer waar mochten. En ja, dat is wel een bijzondere ervaring. Het is wel oors natuurlijk, want de senioren, dat zijn de topklasses die alle soorten in elkaar strijden. En vaak is het dan 1 of 2 junioren die vrij uitspringen kennen. Die plaatsen zich in de eerste ronde voor de finale. Dan ben ze wist van de finale en dan kunnen ze voor jou een keer gakken op die ene ultieme sprong. Als je een senior, die moet nog zien dat er in de finale komt. Die moet wel bij de beste 4 komen, want anders redt er het net. Dus daar zit iets meer druk op, dus het is net helemaal te vergelijken. Ja. Ik maak het niet uit waar springt dat ze maar sprong worden. Even hier namen, werden we op letten, Matthew? Ja, dan worden toch bij de Gerrit Terpstra en Michiel Zijstra. Dat ik, hè? Ja, ik ben heel benieuwd. Wij meidjes op voor die lieperij hier in Burgum.
Je hoeft helemaal niet te missen. Blijf bij u. Wij zullen u even installeren op uw commentaarpositie. Beetje daar achter de camera, lekker in het skaat. Publiek in de kleervaart, de boekjes in de hand, zinnebril erbij. Ja, we moeten er wel een beetje om tegen. Goed drinken, denk ik, hè? Het 3 uur lepasje. Beter, hè? Ja, wetter, nee, laat er geen misverstand op bestaan. Wij maken u even klaar. Op 4 minuten, dan ben wij waarom met het verslag van die Ilke Scherjon Memorial. Hier, in een brotsig Burgum. Ja, bedankt hè. Dat is de fout hier. Welke kant op komen? Hier dan hier langs het makkelijk. Even zien. Als je inderdaad naar Marit klopt, Ja, we hebben ons linksbus. Ja, ik ga maar in midden. Dan zet ik het bankje mooi erop. Oh, toch de zinnebril oud. Ja, dat is mooi. Ik kan ik op de kruis zetten. Dat is een mooi. De broek is op het kort. Die auto nog vet. Bijna een microfoon pakken. Oh. Zo, bedankt Hans. Niet onblesseerd, maar wel weer maar. Ik weet alleen net welke van mij. Maak ik niet zeker. Die is en dan zouden dan moest een koptelefoon op, maar dan net? Ja, Willem dat waar. Ik vind het prima. Is er voorbij? Nou. Als squadraport is het Ja, daarom. Ja, ik ken erbij. Zo. De regen echt? Ik ben al los. Ja. We zijn weer waarom. Waar we onze commentaarposities innam. Marit en Bart zitten de kleer van. Mijn naam is Timo Jepkema. Links van mij Bart Helmold. En aan de linkerkant van hem Marit van der Wal. We zien op het stuit de eerste Lieppers kleersteen. Het was maar even focussen op Ja, de middelste scores. de middelste scores, hè Bart? Riemen Durk. Wordt ook weer. We krijgen Nina als jongen, Nina van Vliet uit Burgum. Dus voormalige jeugd Nederlands kampioen. En Riemen Durk, ja, die gaat ziek het weer terug op. Nina ging ook weer. Dus ik hoop dat we nog wel wat oorsprongen krijgen. Wordt. Ja. Dus is hij ook wat meer focus op de verhaal, Marit? Ja, zeker. Het En is op de leuk dat we famkes? nou natuurlijk vrouwelijke commentaren bij hebben. Dus ja, dan kunnen we de focus makkelijk wat meer op de vrouwen lezen en de famkes natuurlijk. De famkescategorie is vrij nij. Alle keer komen eigenlijk haast uit de jeugd bij. Dat maakt het dat ze nou bijvoorbeeld maar wat minder wetten springen voor de veiligheid. Maar dus ik dat de oudste aan
Nou ja, wellicht nevens vorige jaren toch wat leger luidt. Terwijl de famkes wel nevens hun PR hartstikke netjes springen, zeker. Ja, maar ben ik nog maar lichtgewichtjes natuurlijk. Hè? Dus daar krijg ik niet als juist en dus juist nou Brecht testen. Ja, dat ben maar michtjes. Ja, zeker. Ze winnen het groot. Gelukkig hebben we het, nou ja, er zit eigenlijk geen wien. Dus dat is voor hun heel fijn. Want mocht het waaien, dan is dat toch, als je net zoveel gewicht maar hebt, best wel lastig springen. Ja, wat toch deze omstandigheden, mijn Jepper? Ja, dit is eigenlijk optimaal natuurlijk. Ja, misschien iets te warm, maar de zinnen zitten in de regen, daar had ik geen last van. Het waait praktisch net. Dus dan kun je eigenlijk de stok optimaal zetten. En dan wist ik, de tweede sprong was als hem 4 of minder 4 zetten kist. Je had er winst zit en hij is een beetje vlager. Ja, dan is het altijd een beetje loterij van ja, wat doe ik nou eigenlijk? En nou zo het zelfs kunnen zeggen, nou ik zet hem 4 centimeter verder en dan had het al effect. Ik zag naar de middelste scores. Even zien wat dat is. Maar Bij de famkes bij Brecht. Inderdaad. En Brecht doet ik het water erin. Is Op zich net ramen dit waar. Ja, dat zoek ik rechts zeggen. Dat liep het me eigenlijk op het moment. Ik best wel lekker. Nee, ik wil dat je even lekker ouwe, best wel fris. En dan wist ik weer de stoksteen ken voor de volgende, meestal. Wie stoot er wat van, Marit, van dit waar? Ja, ik vind het zelf eerlijk heel lastig. Ik hoor net zei heel erg van het warme waar. En ik vond dan op mintje springen nog even een stukje lastiger. Want dan heb je helemaal last van de hitte. Maar ja, dat is jij erbij en dan moet ik me ervan. Maar je bent op dit moment live inderdaad. Ja. Ja, je kunt ons volgen via... Dit is Hidde, die springt ik heel goed. Die heeft al meerdere PR-sprong, deze week zelfs nog. Sjur eens even. Dan gaat nog wel aardig het koers, hè? Ja, spietig. Meneer Smit uit Weensum. Zit klaar op de middelste scores inderdaad. Voor zijn eerste sprong. Het is wel een wen met trein scores en takelijk voor u, Bart. Ja, het is het drok. Minna komt nou in zijn oren en komt er gewoon. Ja. Een lietse dribbel had er erin. Daar is dit Burgum wel een beetje onbekend, want onze scores een fjerry een beetje. Dus die jou in de loop wat we waarom. En daardoor wordt in aanlooppas iets langer en dan komt het op het eind soms net uit. En dat corrigeren die jongens dan eigenlijk automatisch wat. Maar een dribbel is nooit bevorderlijk voor de insprong. Je hebt dit seizoen alles jontje meter 60 en nou, wat komt er op uit? Ja, Santje heel. Het is toch mij dat Timmerman zijn eigen. Nou, er lezen 12 lintjes in samen. Ik weet nog dat op de camera dat echt goed zien Ja, is. dat is wat lastig, dat is wat lastig. Er lezen 12 blauwe lintjes in samen. En volgens mij lezen ze op... 15 meter 79. ja, dat is deze eerste afstand. Oh ja. Bij de jonkjes. Ja. En volgens mij lezen de lijn bij de senioren op 15 en 18 meter. Ja, Minna springt Santje meter 30, dus dan zetten we er net heel veel aan. Nee. En ondertussen op de middelste scores, natuurlijk wel heel bijzonder, daar staat Hannes. Ondertussen had Hannes bijna dezelfde snor als dat zijn hij Elke hier. Okay. En Joert wordt de wisselprijs is echt de bronzen snor van Elke. Dat ding is vereeuwigd heel mooi in brons. Ja, als Hannes een beetje in close-up krijgt, dan zit eigenlijk de kenmerkende Scarion-snor wel zien. Hannes had er dan een groot but bij, maar Elke hier dan echt helemaal die unieke snor. Ja, dit moet bijzonder wijzen voor Hannes. Had jaren en jaren net lept, besloten om dit seizoen weer om te komen. Ja, en om dan nou hier in de eerste klasse de Scarion Memoriam te maaien springen, ja, dat is wel mooi natuurlijk. Ja, fantastisch. Hij zegt hier van uw analisten dit seizoen, Hannes Scarion, op de middelste scores. Ik zei het nog maar even, ben bij de 6 grootste Liep-wedstrijden dit seizoen. Het is... Ja, als er zat er ook, het zullen we net heel veel wedstrijden kunnen commentateren. Want, nee, hij doet het heel goed, hè? Natuurlijk. Hij dus doet het heel goed. Ja. Ja. Zullen eens even doen. Waar vlucht je dit zo'n bed in? Bij de jonkjes is dit... Even zien. Oh, Demi van der Galien. Uit Aardegeer. Even zien. Ik denk dat het Aten wie. Ja, dit wie Aten. Aten Mierema. Van Skarnegoutem. Wacht je nog op die oren in daar, hè? Van ja, ondertussen zit er in zijn voorbereiding. Nou, we kunnen mooi even zijn sprong even helemaal meenemen als voorbeeldsprong voor deze wedstrijd, voor de meesten thuis. Je ziet dat er een baan om had. Dat is een binnenbaan van een fiets. Dat is puur voor extra grip. Ondertussen had hij de stok al recht zetten, zodat het zo recht mogelijk goed wordt. En dan komt ze met de oren in. Hannes had een stabiele loop. Insprong. En hij had eigenlijk de volle wegen nou.
Of de loop wie net fel genoeg. Ja, dat kan maar dit waar wil dat wel eens gebeuren. Dat is toch iets loonbest. En dat is net een maximale loop krijgt. Ja, en dan helst het derde punt net. Nee, dat is wat we nou correct zeggen, hè? Dat derde punt. Ja. Ja. En hij springt weer. Springt er eigenlijk chin aan. Dus juist dat hij chin derde punt aanspringt, ja, hij komt er net hoe in en dan valt het weer om. Dat is ook de reden, want die vraag krijg ik eigenlijk altijd dat ik in de landen hoe vier heb en praat. Waarom rent er iemand achter die vent aan? Ja, dat is in principe de coach die ik roept van hey, doe komst weer om of doe de goede kant op. Omdat zelf alleen maar focus bent op het topje van die stok, daar wordt hinnen. En op het moment dat je omheen just, vier net altijd helemaal welke kant het opgost. Nee, even het in de gaten. Dan zien we op de famkeskans Jana Galema. Die is ik vrij naai bij de famkescategorie, maar die springt zeker al heel leuk dit seizoen. Meerdere PR's al sprongen. Dus die giet zeker elke sprong eigenlijk een stapje vooruit. Dus ik ben heel benieuwd wat zij hier deel zetten zal. Mooie rustige aanloop. En de insprong. En inderdaad, een mooie klimslagen en de nes. Dat is zeker voor haar wel een hele mooie sprong. Ja, misschien iets te vlakker in. Ik weet niet hoe het dan is juist. Maar... Het hier al wel wat verder mogen, maar het is ook warm. Ze binnen vrij naai dit, dus misschien moet ze er nog wat om wennen. Explosiviteit levert dan vaak iets in inderdaad. En mijn vlakker in bedoelen wij dat het eigenlijk iets te leger inspringst. En dan krijgt de stok echt weer meer snelheid mee. En eigenlijk wordt dus zo lang mogelijk stilstaan op dat derde punt om het hier te krijgen om te klimmen. Ja. Mag er stel wat door Liepen hier in Burgum, Marit? Want jij hebt dus verschillende kenmerken van Saskans. Koerstel je wat maar hoe wij? Ja, nou, ik ben eigenlijk nog van de generatie die ik op de oude kansen sprongen heb. Misschien ben ik dan overal haast oud, misschien net. Maar goed, wat we hier zeggen is eigenlijk de nieuwe generatie van de skansen. En dat houdt eigenlijk in dat de skans wat hoger is, het wetter is wat minder. En daardoor kunnen we eigenlijk optimaal 4 springen. Inderdaad, wat Bart zei, dat is de skans best wel mooi ook. Maar de aanloop is nog net per se dat ik daar echt winst uit helly. Mijn aanloop is eigenlijk al wel vrij sterk. Maar goed, sommige leppen vol. En nou, Sjöven en Falken bijvoorbeeld, kan je best voorstellen dat dit voor hem heel lekker draaft. Die oudzet is ik mooi. Nou ja, voor hem ziet de stok nog net heel scherp. En dat is juist eigenlijk dat er vliegend bijna. Hij waait er heen. Ja. Ik heb het in de gaten. Fijke stellingwerf uit Koudem bij het Heidenskip. Seizoensrecord. Zontje meter 92 dit seizoen. Zit er nog potentie in? Vind ik nog wel jammer, want Fijke vorig jaar weer super op dreef. Hij had qua afstand nog net heel veel del zetten, terwijl het wel een jongen is waar heel veel talent in zit. Tenminste, van wat ik vorig jaar nog van hem zien had, toen vond ik hem echt dat er de stijgende lijn heel wat te pakken hier. Jammer dat hij dat nog net helemaal terugzetten had. Maar dat kan in hele lietse denkjes zitten, het kan samen vallen. Als je op de famkeskans naar Nienke Klein-Veldeman, die zit hier helemaal stil en helpt het inderdaad kreeg net. Nou ja, wel even opfrist voor straks. Maar ze springt hier in het leidenshirt. Dus dat houdt in dat zij op het moment bij de famkes eigenlijk de beste is op basis van klassement. Maar ja, hierna hebben we haar 7 concurrenten succes. Dat is Nienke Kampen. Beide van het Houtskip train ik al jaren samen en ken het heel goed met mijn koffine. Dus ik denk dat hij het heel gezellig helpt op skans. De beide Nienkes daar op de achterste skans hier in Burgum. Temperaturen gratis 29. De stiet haast geen wien. Is dat gunstig? Ja, geen wien is altijd gunstig. Hoe constanter de omstandigheden binnen, hoe mooier dat de stok is zetten in de tweede treden en hopelijk via de vijfde sprong. Dan kun je een wedstrijd maximaal opbouwen. Dan haast iets minder loterij van de wien. Ja, wien van achteren vinden sommigen ik nog wel eens een voordeel. Maar goed, dat zorgt er eigenlijk ook voor dat soms qua aanloop heel snel die te futten is. En dat het dan toch krijg ik net past. Dus dat ken ik, als je een hele constante aanloop hebt, dat is soms wel wat vervelend om daar rekening mee te houden. Dan hebben we weer de jonkjes Reinder Haanstra in het kenmerkende pompenbladen shirt. Dat betekent dat de leider best op dit moment in het klassement. Dus zodra we die shirts op de skansen sjurgen, dan zijn wij altijd iets extra scherp. Want dat zijn vaak een beetje de talenten die het Jeroen rennen. De malie die het in de gaten houden, Matte. Of de vrouwen natuurlijk, had het pompenbladen shirt onhaven. Maar Rutger Haanstra van het Heidenskip. Die, ja, dat is Reinder, dat is zijn broerke. Oh, sorry. Ik heet al hoe één grote familie, hè? Ja, dat hebben we in de gaten. Ja, ik zit naar de verkeerde te zien. Heeg tempo in klim. Zet je direct een mooie, ik denk Santje 20 del. Hartstikke mooie crisis. Afstand om mij te beginnen. Ja, en we hebben het correct al hoe dat een junior makkelijk de finale binnenspringt. Ja, dit binnen afstand voor een Reinder, waarbij het eigenlijk al een beetje de vanuitgang is dat je een finale springt. Dus deze jongen die kan nou gewoon voor jou een keer vrij uit te springen. Joh. Ja. Die kun je wel onder vast noteren voor die finale.
Ja, daar hebben we de oren inken. Nou, die stiet wel heel stil. Ja, ik krijg net. Ze zijn al hier erg scherp, Joet. Ja, ze drukte hem bijna nog wel in. Ik denk eerst dat ze haalt het lang net, maar straks ziet toch nog wel een beetje voorwaartse beweging in. En Boven zit er ook mooi in. Ja, die helft had helemaal Kijk op eens kop even. en een Dat is even. dikke 8 meter, 9 meter. Boven is de eerste die ook een jontje gaat. Boven Westert uit Snits. Ja, Lept in Driels. Seizoensrecord 18 meter 90. Hoe je daar doorheen, Bart? ja daar gaat er ook in. 4 doorheen. Het lintje leidt op, volgens mij leidt het lintje op 18 meter. Dus dan gaat er een dikke orenmeter doorheen. Ja, die zal zeker tevreden mee zijn. Ik heel mooi dan in het klassement natuurlijk. Hij sprint hier in de mixklasse. Ja, dat houdt in dat net in de top van de senioren mooi draait, maar krijgt een stapje daaronder. Ja, en dan is het toch altijd wel spannend bloeien in de eerste klas. Ja of nee, is op het moment ik nog best wel een ding. Want we winnen maar een paar wedstrijden west. Dus iedereen is nog wat op gang ontkomen. Dat is een jongetje 40 denk ik haast wel. Nou ja, dat is als eerste sprong en eigenlijk best wel makkelijk hè. Ja, wat zit er dan nog in het vet? Nou Zo ja, ja, als zei je ze. nog een klimslag meer de tiert krijgt, dan gaat hij door de 20. Ja, En dat zou voor hem denk ik een PR wezen. Noortje 46, ja. zo. Die, Nou, sterker nog, dit is al een persoonlijk record. Dit is al dus een mocht het nog persoonlijk verder in, record? dan, Oké. dan weet we het zeker. van Ja, Boven Westert. Als het er dan zo makkelijk uitziet. Sjur eens even. 18 meter 90 zien vorige persoonlijke record. Zo. Die had hij dan heel dik Ja. verbeteren. Maar een jontje meter 46. hè? En dan springt er een hele meter bij zijn persoonlijk record. Zo. Dat zijn dikke verbeteringen. Ja. Dat zie je eigenlijk bij de senioren haast nooit meer. Want beginnen wij in carrière, ja, jonkies gaan nog wel eens dat ze in de winter heel wat groeien. En dat ze dan het eerder op een meter erbij springen. Maar bij de senioren is vaak, wordt het vaak centimeters of decimeters was er nog bij springt. Ik zet even links van die een flesje Wetterdel. Wat Wetterhammer die pakt maar. Het is belangrijk om goed te drinken dat het publiek hier in Burgermek. Het grootste gedeelte zit in het skaat. Er ben ik wat mensen die een plakje in de zinnen opzocht hebben. Maar dan wel mij de zinnenbril of de pet erbij. Waar zullen we nou op het stuit? Ja, bij de jongens komt Hielke Brouwer nou naar de orenkant. Maar ik zie het eigenlijk meer naar Sitse Lefferts op de achtergrond te zien. Op de middelste scores. De middelste scores is dat, hè? Een van de grote talenten natuurlijk van vorig jaar bij de jongens is naar de junioren gegaan. Daar is hij nog in. Oh, dat is wel heel sterk, zeker, Ja, ja. hij zit er mooi in. Zo, ja. Echt een jongetje meter. Ja, Sint-Pierre loopt wat heger volgens Ja. mij. Ik weet het uit de holen net, maar dat is heel vier. Ja, nou, hij is kennelijk degradeerd. Want hij zit in de mixklasse nu. En de mixklasse is een aparte klasse die we nou, ik denk, zie je hier al bijna ha. Een klasse waar senioren en junioren bij elkaar zitten. Heel vroeger, nou praat ik echt heel hard. Dan gingen we 3 groepen senioren. Senioren topklasse, senioren A, senioren B en 1 groep junioren. En op een gegeven moment was de jeugd zo goed dat we zeiden van ja, we moeten misschien afscheid nemen van al die oude bokken die nog 14 meter springen kennen. En de jeugd die 16 centimeter springt omarmen. En toen is eigenlijk de mixklasse in het leven kwam. En dat is eigenlijk een groot succes bleken. Ja, dan was het net low, maar er is een training uit het Heidenskip. We hebben het heel druk bij Nienke op training. Maar ja, die vriendje eigenlijk naar de andere kant. Dus voor haar helaas nog net helemaal de oude staan waar ze op hoopte, denk ik. Nee, dit is... Het zal nog last. Of sleept ze gewoon wat met haar been terug het zandbed? Nee, ze maken het hele grote stappen, maar eigenlijk is dat wel vriendelijk. Want daarmee trapt het zandbed vanzelfs. minder in Ja, natuurlijk. voor die opvolgster die Ja. er aan nog door het zandbed maakt. Ja, Nou ja, ze ben ik al een keer vriendin, dus Sportief. het is ook al een keer heel lief naar elkaar natuurlijk. ja. Zit er ook wel eens venijn in de sport? Nee, vind ik eigenlijk echt absoluut net. Ja, hier en daar natuurlijk wel eens even dat ding in oorsgeven dat dat wellicht de bedoeling was, maar ja, nee. Ja, we hebben wel eens natuurlijk door de 6 wel eens een beetje druk op die concurrent. En mentaal is volgens mij ook al wat bezig. Maar net zoals dat we in de keertsport kennen steeds. Maar ik Nee, ga- dat mentale aspect. Ik ga dat- onlangs nog eens een keer voor het hier de PC zitten zien. En ik ja, wat die man nooit zien elkaar op en ze. Ja, daar ben we maar mietjes bij. Ja, maar we ben ik heel lief in elkaar. Maar we ben ik al een keer familie, wat Bart al zei, want op het middelste schaal zit op dit moment mijn broerke. En daarachter mijn huid als coach. Dus Ja, ja, mooi dit te is zien, hè? Een liedje Rut. praat. Lietsebraad, maar ik een hele Ja. grote familie samen als je aan. Ja. Dus ik hoop dat hij nou een mooie sprongdeel zet natuurlijk, want ja, dan ben ik toch wel een beetje biased. Dan Ja. ben we wel je vrienden, maar ja, dat is toch familie, hè. Dus dan jij krijgt even wat Ja, hulp. maar dat jij er ook bij natuurlijk. Hè. Dus we gunnen het al je record wel, maar we willen zelf eigenlijk het lauwst het 4 springen. Ja.
Een hele mooie sprongje van Aten. Nou, wij staan dubbele namen. Het waren Aten. Ate Kaatstra uit Mantrum. Ja. Stuur eens even. Dietmar is een voorbeeld die bijvoorbeeld wel wat les heeft van de skansjer en die het soms al wel wat lastig draven vindt. En dan ik vooral dat stukje die ouw zet. Ja. Nou, dat gaat nou eigenlijk Hij zit er hartstikke eigenlijk mooi. mooi Heel mooi, sterker nog. Kijk eens even. Dietmar van der En die Wal. zet je zeker voorzien van een hele mooie sprongdel. Ja, hij gaat Ja. nog wat hut. Je krijgt de hut om nog een uitsprong te maken. Hè? Dus en hij had natuurlijk vrij een lang lichaam. Dus als dan wat een onderzwaai krijgt, dan rekken ze het zo wat jeder als dat die lietse behendige jonkies doen. Andere kant just in zijn klemmen natuurlijk, maar zijn lengte gigantisch lange slagen. Ja, het is uitbuiten van het optimale lichaam. Zeg. Ja, ik heb het in de gaten. Je hebt die explosiviteit in die vierlap sport echt wel nodig. Een persoonlijk record, Jerk. Voor Aten, je hebt de jonkies, die Ja. springt 16.03. Kijk eens Ik weet even. net hoe oud Aten is, maar waarom komt op mijn verhaal jeder. Maar die leeftijd mij springen mast. Ja. Ik zie geen leeftijd erbij staan. Nee. Maar Nou ja, goed, op zich gaan ze al terug naar de junioren. Dus in die zin springt het 16, vast goed, maar als je leeftijd. Ja, inderdaad. Ja, daar hebben we nu op de Skans hebben we hier een supertalent staan, Jorrit Boustra. Had bij de jeugd eigenlijk alles won wat het erin voel. Voor het eerst op de Grote Skans. Ja, toen bleek het nog een heel licht jonkje te wezen. Hij het zwier met de grote lange stokken, werd mij sprong werd. En als dan no shows, deze jongen die is in de winter van mij 20 centimeter groeit en ik 10 kilo in de bik aan. Ja, en dat is juist helemaal weer waarom. Dus je basistechniek is hetzelfde bleun en de power is er een beetje bik aan. Ik kan genieten van de stijl van het springen van deze Jorrit. Ja, dus just ik, dus ja, zwieren stok, maar hij springt je vol mooi maximale lengte. Nou, Ja. dat just ik zeker net alle jongens doen. Nee, zeker net. Jorrit Boustra uit Reduzum daar in beeld op dit moment. Ja, Is ik een familiespringer, want zijn zus die komt aan nog in actie. Van Weensum. nou, je krijgt even helemaal mooi alleen de aandacht ook bij de Skans in Utrecht. Dus Ja. hij had alle tijd om zich rustig te concentreren. Maar ze zelf bepalen hè, wanneer het ze dan Ja, daar had 12 hele springen, minuten maar tijd. ja, 12 moest hele je om de minuten klok tijd. houden hè? Ja, als het in de reet springt, telt die sprong net, dus dat is kan. Ja. Dan springen we natuurlijk het veiligheid en dat lauwt net tegelijk. Want ja, er bestaat toch altijd de lietse kans dat bij mijn cadeau komt. Zie een sterke aanloop. Mooi insprong. Ja, hij dit zit wordt er een hele mooie supermooi sprong. in, hè? Jere, Mustertjen. Nou, Hartstikke heeg. Ja, Ja, bizar. hij eens heeft even voor de zien. leiding hoor. tje. Die gaat je Roede Santje heel heen. Ja, dus Ah. zo is de Reinder een hele mooie afstand. Die zit wel in de finale. Ja. Maar goed, ja, daar Hij wordt gaat toch wel er even voorbij. Ja. Ja, ik vind zijn stijl super mooi. Ik denk dat ik had die insprong altijd roemd. Een hele mooie parallele trosswaai. Nou, dat had Jorrit ook. Die had gewoon, daarmee zet ze die stok zo mooi in het goede spoor. En dan best voor het baas hoe de stok. En ja, soms kost het een beetje afstand als de stok net heel 4 zetten kist. Maar hij is daar door sabot baas hoe die stok. Ja, dat neemt er voor lief. Ik denk dat Weensum op het moment ook heel erg ziet. Want ik heb het idee dat dit hun stijl is op het moment. Er zijn wel meer in Weensum die gewoon heel constant 4 leppen kennen. Dus die hebben gewoon echt controle hoe de stok die witte waar er stiet en wat ze er uithellen kennen. En Ja, die duggen klopt. dat ik. Dat zit hem in de wijze van trainen dan. Ja, de Dat je techniek als die is coach of doorleerd als krijgt. trainer een beetje die stempel druk op de stil van de leppers die bij de vereniging zitten. Ja, het is echt een stukje visie van een coach. Wat vindt hij belangrijk? Als er coaches die vinden aanloop bijvoorbeeld heel belangrijk en coaches die vinden insprong heel erg belangrijk. Ondertussen zit Nina heel mooi in de stok. Ja, goed Maar- in de gaten houden. Ah. Komt daar raar in het hoekje te landen. Ik vind het altijd een beetje spannend. Nou, door hier is het Ja, toch dat- een beetje jaloers. ja. Het is een heel iets hoekje. De marge daar is net gigantisch groot. En dus er rent gewoon wel een trottoirbaan om het zo'n bed heen. Ja, als die correct even mij pakt, dan doet het al zeer. Ja, Riemen Durk voorzien tweede sprong. Eerst sprong te wetter, maar ik denk... Oh, een roetje op loopt mijn er stok. maar door. Ja, Ja, zo. Kijk eens Ah, even. was scheef. Oh, nee. Helaas. En deze hoek was toch altijd moeilijk te zien of er dan wolrug giet of net, Ja, vind ik. precies. Hij draaide er heel mooi omheen. Hè. Alleen krekt te langzaam. En dan is die stok valt al een beetje voort naar Rogsta voor hem dan. Maar Helaas. zeker een hele goede Wel een mooie poging. Om poging. te, ja. En ik hou wel van een beetje actie. Hij doet het heel mooi. Ziet er mooi uit. Ja, en dan gaan we hier denk ik naar de jongenskans. Is de eerstvolgende. Dat is Hidde Galema. Ik van het Hardenskip zijn zuske, nou ja, wij zijn familieding, springt op de zeeskans. Ja. Hij heeft dit hier al een paar keer een nieuw persoonlijk record gesprongen. Dus hij giet eigenlijk, ja, hij stijgt op zichzelf uit. En dat is ju het mooi waar, dus ik ben benieuwd. Die is correct naar 15 meter 79.
Nou, dus even zien wat Hidde Galema van Nijhuizen dan nou voor u in petto had. Maak het hem clear. Ja. Zijn coach zet de stok voor hem rocht. En dan is het dan hem om te concentreren en nog even de sprong in die holle trot erin. Even het in de hand brengen. Zij had elke leerper denk ik zijn eigen tafereeltje wel wat er op Ieder had de zijn eigen scores, hè? voorbereiding. Ja. Toch mooi om te zien, de oren daar. Zeker een sterke aanloop. Ja. Hege insprong, maar gaat heel mooi vlot omheen. Ik zeg dat hij hier ik maar maximale lengte springt. Nou, dat vind ik voor zijn jongetje best wel knap. Ja, maar maximale lengte, dan gaan we door stokken van 3,24 meter. Dus dat doet nogal wat. Dat is echt de maximale lengte, hè? Ja, maximale stoklengte. Waarom kan dat net langer? Dat had alles met de veiligheid te krijgen? Ja, we zijn van aluminium naar carbon gegaan destijds. En de aluminiumstokken in 1,5 meter. En die koers dan verlengen met eurometer. Maar dat werd bijna een onbestuurbare projectiel. Omdat het ding heel raar begon te sweepen. En toen ben we naar carbon gegaan en toen kregen we opeens een hele stugge, starre stok die we eigenlijk volle verder konden verlengen. Stokken binnen al over een hele meter, dus dat is een hele meter winst. En toen begon iemand heel veel aan Nederlands records te springen. En maar de stoklengte 3,24 meter, omdat zien top op dat moment krijg die lengte hier. En toen had de technische commissie gezegd, oké, we gaan hem verzetten op deze stoklengte. Want anders waar houdt het oors op. Als we nou naar stokken van 14 en 15 meter gaan, ja, die gaan we echt een keer uitklimmen, maar wel aanstaan. En de piekbelasting wordt natuurlijk steeds groter. Als je van 1,5 meter naar beneden komt, of de komst van 15 meter naar beneden, ja, die belasting is zoveel meer volle heger. Ja, hoe lang horen de bandjes in knibbels en raren zat het nog vol? Ja, er is gewoon een max om wat uw lichaam eigenlijk onkin. En wat die Philips-stok uw lichaam onkin. Ja, vooral de landing, de impact van de landing. Ja. Want voor iemand die het nooit geleerd had, waar viel dat het meest? In die ankels of in die knibbels? Of? Ja, dus maar krijg waar is het verkeer door eigenlijk een beetje. Hè? Op het moment dat eigenlijk alleen op de slechte landingen, die viel het heel bot. En haast wel eens dat het meer op die kont landt, ja, dan viel het in die reg. Ja, ik zie jou heel vaak het vergelijken. Normaliter dat iemand twakken zijn lichaamslengte valt, dan moet de trauma komen. Ja. En wij komen van 1,5 meter komen we naar beneden zeilen. Dus een minne zit ondertussen heel mooi in de stok. Ja, maar echt 4 uit koers. Ik denk zelfs buiten de sector uit ons, want het is echt wel een heel eind. Ja, klopt. Nee, dus die klappen die zijn enorm. En nou springen we natuurlijk wel op het allerlaatste moment nog weer van de stok af. Dus dat helpt nog wel wat energie eruit. Alleen ja, ik ben een lepper 100 kilo of over de 100 kilo. Ja, er gebeurt wel wat, zeg maar. Ja, dat kan ik me intekenen. Dan komt er wel wat naar onderen. En ja, weet je dat, denk ik, van jongs mij aan die leppers, dan blijft het denk ik het veiligst. Dat je weet wat het docht. Ja. Dus je ondertussen je voor de voorste scores. En daar niet, dacht ik, of net? Nee, Atemir, maar zijn we. Sorry. Kijk, dacht ik. Ja. Dat is zeker een mooie sprong. Ja, die springt bijvoorbeeld dan toch weer zonder verlengstuk, zat te zien. Of wellicht een eigen. Ja. Loopt toch lastig, hè? Dan namen we de jonkjes. Dat zijn toch de meest onbekende types voor u. En dat wisselt vaak nog wel, omdat er qua leeftijd en qua eerste, tweede klas zit alles wat dichter bij elkaar. Dus ik vind het altijd lastig om die namen te onthouden. Stroomt ik ontzettend het terug bij de precies. jongens natuurlijk. Ja, Else Kleinvelden, maar zo maakt het hier een sprong, maar toch krekskeef. Ja, wat we zijn is moeilijk te zien, maar Ja. inderdaad helaas de wetter. Zij is een hele goede laps. Ze ziet bijvoorbeeld op het moment dat ik skuundrukt op papier. En dat houdt in dat zij Fries kampioen is. Dan net bij de famkes hier op de Grutteskansen, maar bij de famkes op de jeugdskansen. Dus een beetje lichter, maar dat jouwt wel de potentie gewoon. Je hebt de krek naar Olven 90. Komt ze daar krek doorheen of net? Dus ik ga nou weer. Oh, ze gaan weer. Oh ja. Dus dat is sowieso net verder. Dat is dan wel makkelijk te patiënt. Ja, Maar, dat ja, kan ik ook weet- wat wezen. Ik weet net wat op het moment HPR is. Ik denk dat zij al een stukje vierder kennen als 11 meter 90. En ondertussen gaan we langzaam naar de tweede poging van Hannes Kirill. Had de stok al zetten op middelste scores. Ja, gewoon de eerste keer wierd. Die hellen toen een derde punt eigenlijk belangen aan. Hè. Dus of het had in de explosiviteit zitten, of het had voor jou het grote plan en denkt ik begin gewoon super scherp. Ja, ik ben heel benieuwd dat er nou ook wat waarom zetten heeft. Want Ja. ik heb wel echt het idee dat ik lang net het derde punt wie. Nee, Dus en ja, ik dat vond- die houdt wel wat om. Loop insprong vond ik er nog wel redelijk uitzien. Dus Vond ik ik denk vrij. dat er best wel wat weg had, de eerste sprong. Ja, want zeker ook wel heel sterk uit. Maar ja, als er nou de topklasse wil, ja, dan heb je goede afstanden op het moment. Dus misschien giet hij ervoor. Want hij draaft ik loopt ons. best stabiel. Ja.
Wel iets vertraagd in het laatste stuk. Dus Nee. Oh, Hij is echt aan het wegen, maar inderdaad weer net. Dus ja, stylistisch heel goed. Ik had het gevoel dat het net helemaal uitkomt. Dat er het laatste stukje wat remmert in de loop. Ja. en wat weegt het er dan? Dus hij weegt het. Wat weegt het er dan? ja, nou we zetten de stok natuurlijk op een bepaalde afstand in het wetter, zeg maar, onderin. Waar het blok zeg maar, van de stok, waar die onderin stiet. Ja, en hoe verder dat hij stiet, ja, hoe moeilijker is om dat de punten te hellen. En dan hebben we zelf een beetje macht door hoe vier we hem eigenlijk onder wetterdel zetten. En dan springen we nog een bepaalde afstand naar de stok daar. Dus de stok stiet onder een bepaalde hoek. Nou, die hoek is van belang. Dus ja, misschien het duurt dat er zo even ik zet de stok onder wetter wat verder. Ja, dan kom je ik verder in het zonnebed. Neemt dat risico er maar eigenlijk. Ja, de veroorzaakt eigenlijk de hoek. Dus de hoek wordt iets scherper. Dus het wordt lastiger om die stok hoe dat weer de punt in te krijgen. Ja, En dat betekent er meer tier te krijgen in die sprong. Maar het slaat nou even de andere kant op. ja. Oh, zo. Jan, een shit achterom. Oh. Ja, dan is juist dat ze dan wat onervaren binnen, want dat is het eerste wat coach zei. Het was ik dus omheen zien en omheen klimmen. Coach Roppel, nou, dat ding is keurig, maar toch hoe ze zelf ook even mooi zijn. Janna Galema van Warkum. De eerste keer naar Olve 66. En nou dus wiert. En dat kan dus omdat ze achterover zegt. Of achterom eigenlijk. Ja, ze sting natuurlijk ook heel mooi stil eigenlijk wel. En ja, het zwitterpunt zit dan natuurlijk achter de stok, want ja, daar zit je lichaam. Maar als je dan rugs hoe je schouder in de juggen, dan sco je eigenlijk het zwitterpunt naar rugs. En dan loop je dus eigenlijk de stok mooi daarheen. Ja, dat is wel spietig. We zoomen in op de middelste scores. Dus even zien op het beeldscherm. Dus de zin al wat. Vijkerstelling werpen. We krijgen toen Ah. een jongen met een talent, maar dit seizoen komt het er nog net uit. Dus het zou mooi wezen dat er hem nog gewoon lekker pakt. Hij kan in ieder geval enorm snel klimmen. Dus als hij de stok in één keer lekker had, ja, dan moet het wel goed komen. Ja, bij het Heideskip, Fijke Stellingwerf. Niet correct naar 16 meter 6. Zien wat er nou let ik in. Bij de oor in. Sterke oren, een mooie insprong. Ik liet het een beetje maar insprong en ik Ja. denk dat dat het lastig maakt om mooi omheen te gaan. Ik denk dat er zijn aanzet wat mist. Tenminste, hij daalt er weer wat voordat hij de stok eigenlijk pakt, zeg maar. En dan komt er heel veel kracht op die bovenlichaam te staan. En dan gliert het vaak een beetje naar beneden. Ja, en dat maakt het erg zwier. Dan Ja. wil ik eerlijk zeggen, ik heb op deze kant gesprongen, specifiek op die. En ik vond het een vrij mooie springplank. Dus de soestig is dat Ja. de afzet is te dwan. Ja. Dan gaan we hier Reinder, hè? Zo, die komt er heel erg in de stok, maar wel een beetje uit koers. En, Ja, maar springt toch weer hoe die zandje meter. ja, hier het rugwist dan, Haastra. hier hem denk ik misschien krijg Han. Ja, Leidt natuurlijk op het tweede plakje. Had zien dat Brent over hem heen sprong, Brent Monsma. Dus hier wat oorzien gedacht, denk ik. Maar ik krijg wat de 4 uit koers om dat baltje om te kunnen vallen. naar achteren, naar Ja, Nienke Klein-Velleman weer, volgens mij. Ja, die zit hier heel mooi in de stok. Die komt een stuk verder deze sprong. Christian dat dit een famke is met een hele goede omloop. Hè? Want die had de stok gewoon een stuk verder als de rest. En die komt met 2 klimslagen en eigenlijk roem hoe dat baltje heen. Ja, zoals ik zei, daar ben ik een peer, die ben vrij nij. Dus ik kom eigenlijk direct terugstroomt uit de jeugd. Wel. Ja, die ben inderdaad, nou ja, wat liefst hebben wat minder gewicht. En die aanloop is, nou ja, nog een beetje vanuit de jeugdkans. En daar hoeft het al net zo mal. Ja, dan is juist dat die vorenfamkes toch al wat ouder binnen, wat meer, nou ja, gewicht ik wel hebben. Maar ik gewoon wat meer explosiviteit in die aanloop. Wat ervoor zorgt dus inderdaad dat onderwetter die stok volle verder kennen. En ja, alles onderwetter, dat hoeft boppenwetter net meer. Dus dat scheelt al een paar klimslagen. Zeker. En van mij komt Nienke wat uit de turnwereld. Toch? Dat is juist toch wel vaak famkes en jongens die vanuit de turnen komen. Die ben wend om zo'n turntoestel om te vallen, zeg maar. Ja, dat was eigenlijk met die stok echt was. Want eigenlijk is het natuurlijk heel onnatuurlijk. We gaan op straat ook net zo hard mogelijk in de lanterenpelen dragen. En eigenlijk is dat wel wat we doen natuurlijk. Ja, zo zou je het ook misschien kennen. Maar dan profiteer je dus eigenlijk van het atletische lichaam dat je met turnen al een beetje opbouwt had. Ja, en geen angst natuurlijk. Want via het net, die dames hadden de stok. Hij werd nou correct gezet. Ze zetten hem een heel eind uit de hand. Dus 2 meter boven het wetter. Er gebeurt nogal wat. Er komt nogal wat op die lietse kopjes om. Ja. En ondertussen zien we weer bouwenwerpers komen staan. Dan krijgt een fantastisch PR natuurlijk. Maar die jongetje met de 64. Ja, die had hij goed zenuwen. Ja. Westert van Snits. Met de Oerin, daar op de middelste scores. Ja, ik vond de Oren nou echt Nee. een stuk minder Ja. goed. Ja, dat zie Ja, je en wel, dat is hè? juist, dus ik vind dat er lang net het derde punt helpt. Ja, misschien dat het de eerste aanloop gewoon heel soepel en dat er nou toch, ik heb er echt zin in. Maar dat eigenlijk juist krijg wat zinwerk Beetje heeft. verrotten, hè?
Ja, en dan zien we op de zeeskans naar Oreninke. Die zit hier heel mooi. Zo, die had de stok stilstaan. Maar Piet ziet gewoon Oh. zo al heel fier. Ja. Kijk eens baltje. even. In Ja, de die- leiding hoor. Niet waar ben ik zeker om elkaar weer, heb ik het idee. Ik heb het klassement net bezocht, maar ken ik zou wijzen dat het shirt zo naar Oreninke Ja. gaat. Nou ja, daar had een stok kennelijk ook 4 te staan, want die kan aardig maar in een klein veldeman meekomen. Dit Ja, is Nienke maar, ja. Kampen, hè? Voor de duidelijkheid. Ja, precies. Van het heidenskip. Sprong eerst Ja, Wiert en nou dus. Om het makkelijk te maken hebben ze al hier achter elkaar aan, joh. Dus Ja. dat is wel lekker. Ja. Die en de Nienke. Nee, de oren Nienke. Nee, de oren Nienke. Alle Galema, hier uit het Kampen en heidenskip. Kleinvelderman. Ja, dat ik nog eens een keer. Of springen bij het houtskip, ze komen net al uit het houtskip. Nee. En dan houden we de jonkies nou op een skans, dan komt er al aan. Hilke Brouwer van Arem. Is bij de jeugd ik zeker Ja, zet er een echt goede mooi in, leider hè? is. Kijk eens. Ik Fries kampioen worden, Nederlands kampioen worden bij de jeugd vorig jaar volgens mij. Oh zo, ja. Maar die Flintje, die komt omheen in de stok. Die heeft een soort gang omheen met klim. Ja, het is mooi om te zien. En in Timburg gaan we natuurlijk echt een jeugdcompetitie. En dit zijn jongens en famkes die vanuit die competitie teruggroeid zijn. En ja, vroeger moesten ze wachten tot er sterk en groot genoeg is om die grote polsen te springen. En in Timburg kiezen van 8 jaar hier, soms 6 hier al als ze groot genoeg zijn. Kiezen al meedoen aan de wedstrijden. Ja, dat is qua ervaring natuurlijk fantastisch om mee te nemen. Ja. Duidelijk dus dat we hier nou sjoggen naar de topklasse bij de famkes, de mixklasse en de topklasse bij de jongens. En dadelijk dan gaan we verder hè, bij de vrouwen, de senioren en de junioren. Ja, dat klopt. Ja, even duidelijk en gegroet hier naar je collega Gerrit de Boer. Ik hier, Maar ondertussen aanwezig. Sietse Leffers komt er gewoon. Sietse is wel een jongen, daar verwacht ik echt een product van. Dat is echt een jongen die gewoon de 20, 21 meter in de voeten had. Nou nog net, 4 uur koers. Ja, ligt En het een dan beetje wild. Hij wil Ja. graag, maar Toch het, had ik hem in de stok zitten zo, en denk, haast een paar trainingjes mist in de klimpeel. Maar de souplesse die tevoren hier, die zorg ik nou net helemaal weer om. ik zal man zien maar zijn mooi trainen, dus ik ben heel benijd. Wellicht werd het oerslaan op training. Het zo kennen natuurlijk. Maar ja, dat is wel, eerlijk is eerlijk, het klimmen is een van de makkelijkste dingen om te trainen. Dat Nou, welkom. als je geluk hebt, dan kan dat binnen. Ik denk dat ik een man ik ben, dus ik ben benieuwd. Ook Dus gezellig. het on uw tocht zat te zien, maar drinken. We hebben hier wetter hier, maar dan wordt hier terug de organiserende vereniging heel goed on uw tocht, maar wat fris. Ja, lekker. Ja, lekker. Ja, oh, giet het? Ja? Oh, ze zijn lekker koud. Nou. Ja, goed hydrateren, dat zullen de lepers zelf ook dwaamatten. Natuurlijk, maar dit waar. Het zit je nog onder hemel hier in Burgum. Dus En- juist, dat ze op de famkes gewoon even ontwacht zien winnen. Maar Waarom dat is komt dat? omdat er nog een meter in het zonnebed staat. Ja, dat is toch wel handig dat de famkes daar net bovenop springen. Is voor de meter net zo leuk, maar voor de famkes ook net zo fijn. Wel een mooie aanloop hier. Mooie insprong, maar ze komt eigenlijk dit keer net helemaal lekker omheen. Nienke Galema sprong correct reed. Dat betekent dat haar sprong de eerste keer net helemaal goed weer. Nee, maar hoe bedoel je? Ja, had ze in de reed sprong, dan had ze dus de volle tiert had ze broek. Moet niet een hele minuut. Ja. Alleen nog dat kan wel eens wijzen dat het in overleg met de technische commissie doet. Als je achter op een skans, Kronius daar staan in het blauw-rede shirt. Dus ondertussen even naar de jonkies, maar we zeggen een Kronius daar staan. Dat is iemand van de technische commissie, een wedstrijdleider eigenlijk steeds maar. En op het moment dat Stoke krijgt, dat Nienke krijgt, moest even maar wachten. Juist even een seintje en een Kronisch en juist een Kronisch. Ik moet even wachten, want er staat nog een meter in het zonnebed, de tier erin te trouw, of ze kunnen hem op pauze zetten. En dan kan het wijzen dat ze zegt, nou wacht je maar rust even, en al wordt het reed, dan telt die sprong alsnog wel. Maar ik zie dat er bij Nienke in het klassement ook gewoon op reed staat, dus daar had ze de volle tier broek. Ja, duidelijk verhaal. Het verhaal achter reed zat het VAR Ustiet op het scoreformulier. Dat al die namen en al die cijfers en al die kleurtjes van je staan. En dit Ja. is wel voor die, hè? Ja, op de middelste skans hebben wij de familie, het broerke van. Is Nou het ja. eigenlijk gek om te zien? Nee, zeker niet. Maar ik mag wel graag even mooi zien. Want ja, gaat het goed, gaat het mis? Ken ik misschien hier en daar nog wat advies van. Je weet het net, mijn hart zit erachter. Dus ik denk dat het wel goed komt. Het van Mitzi mij coacht, maar nou maar zelf. Op zich weer een mooie aanloop, mooie insprong. Maar Niet meer van de wal. ja, hij is eigenlijk weer wat, nou, super wat te langzaam omheen getrokken. De stok eigenlijk al mooi in fut erin. Jammer, want hij had volgens mij wel een sticker op de stok. Hè? Van mij zie je er zeg ik hem zien onder de sticker zitten. En ja, dan mist eigenlijk correct die een insprongpunt.
En dat is juist eigenlijk dan Klaus de hele sprong een beetje achter die sprong om. Want als hij hem nooit zien heger pakt, dan kan er hem iets meer onsquorren. 10 centimeter bedoel je Ja. dan? Ja, en dat zijn die stickertjes. Ja, dan kan er hem iets meer onsquorren. En dan had er de stok iets meer en dan klimt het ook vaak makkelijker. Als je één keer die stok chin hast, dan is zangen verrot eromheen. Er is helemaal niks om. Ja, dit weer eigenlijk wel een heel iets beetje het voorbeeld van wat er gebeurt als de sweep van de stok chindy heeft. Ja, dan klinkt het echt heel dreig. Ja. Ja, dat kan gebeuren. Ze springen nou ik even een moment maar een oren stokt en dat ze oors wend binnen. Ken ik wijzen dat het hem ooit mooi is. Ja, zeker weten. En dan krijgen we op dit moment bij de jonkies even helemaal alleen nog op de sconsen. Omdat zij kennelijk maar meer leppertjes binnen. Misschien gaan we op de middelste en de vierste sconsen wat aanmeldingen houden. Jorrit Boustra uit Reduzum. Gaat onder leiding natuurlijk, maar is je zoontje 58 van krijgt. Oh ja. Ja. Onder leiding in die jonge stopklasse. Jorrit Boustra mag zeggen van Reduzum. Je hebt dit seizoen een jontje meter 18. Tje, Ja, dat dus ben wel dat afstand, hè? Bizarre Vooral afstand voor bij dit jongens. soort jonkies. Dat is ongelooflijk. Ja, dat kan ik me voorstellen. Onvoorstelbaar dat je dan als zo'n afstand springen. Daar komt de oor in. Super mooi stabiel. Van Daar gaat Bayern. erbij, hè? Zo, Daar gaat zo, erbij. ja. Ja. Oh, het koers, hij het loopt koers. scheef. Correct. Ja, hij komt ja naar u staan, dat is net goed. Ja, als dit erop doorgaat, dan 100. klapt er gewoon weer een jontje meter uit. Ja. Ja, dus juist Lekker hoe koers. snel dat die bob in de stok is. Ja, dat is echt zo'n training die iedereen thuis eigenlijk wel bang kent. Ja, dat vind ik toch wel, de Wies het krijgt hoe Weensum met insprong, maar dat vind ik echt een kenmerk van Weensum op dit moment. Gerrit Terpstra is daar echt wel mee begonnen van fysieke arbeid leveren in de winter en dat trots zet in de simmer in maximale klimsnelheid en lange slagen, want Jorrit, ondanks dat het net heel lang is, maakt het er toch hele grote slagen. Ja, daar is het zo makkelijk relatief zo'n winst op hebben. Ja, daar is er ook een voorbeeld van. Ja. De klimst als dame eigenlijk als een van de makkelijkste dames klimst er omheen. Ja, dat is puur effort, is erin stapt. Ja, hoe Dan snel zit die er dus bob nog een in. heel soort potentie in. Ja, maar ik zie ze op trainen zo vaak, jongens en famkes klimmen nou gewoon 8 keer daar. Dat krijgt gewoon een meter binnen PR op. Ja, die krijgt gewoon cadeau, omdat het al je zoveel makkelijker wordt. Inspringen gaat makkelijker, klimmen gaat makkelijker, uitspringen has meer power op. Maar ja, Joert aan de Dij is 8 keer klimmen kennelijk heel vaak. Ja, dan gaan we naar de C's gaan staan. Ja, net en Nina, die- u is het thuislabster. Ja, In haar eigen Burgum. Ja, voor de eerste keer droeg je 2 keer wie het gang. Ja. Oh nee, de eerste keer Eén is keer het niet wie nog het. niet. Ja. Gang ze helemaal in dat hoekje daar. laat maar zeggen. hele mooie afstand zoek ze zeker. Dat is Ja. ik nog maar een lied van kun je dan. Ik zat te zien. Ik denk dat ze zich mengt in de top 3 hiermee. Je hebt het ook lekker er op die eigen scores, op die eigen Ja, plak. zeker. Was aan Nina bijgelijks. Hier hebben we iemand En druk, die opletten. zal dit keer wel droeg. En ik een stik beter droeg. Ja, die gaat richting die 18 meter. Dat is een mooie afstand voor hem volgens mij. Ja, natuurlijk haast een thuisvoordeel, want we trainen 2 keer in de week op deze scores. Op die thuiscores. En ja, je wist precies elk plankje hoe het fjert en hoe het vielt. En dat jouwt gewoon rust in een sprong. Andere kant kent ik extra druk, Jan. Hè? Er zit, haar familie zit hier al hier en vrienden en kennissen zitten op de bult. Dus ja, dat jouwt misschien ook wel wat druk bij zo'n van. Ja, druk dat ook wat bij een sporter. Ja, dat zeker is weten. natuurlijk een mentaal aspect waar je eigenlijk net echt de vinger achter krijgen. Die je er heel goed mee omgaan en dan weer wat minder natuurlijk. Zij is ik heb hem denk ik. Ja, dat is net anders. Volgens mij ben wij beide voorbeelden die er net per se heel goed, of in het begin net zo goed mee omgaan kon. Denk je dat maar, zo uit? We gaan protelleren, Martin. Ja, Ja. maar de druk, is dat iets wat dan zwier is? Of zwier op die ja, schouder jij hebt stil? er zeker bij. Maar had je 15 binnen en dan ben je al heel goed en iedereen shut je hoor. Ja. Die gaat je te wetter, ja, die helpt het lang net. Maar iedereen shirtje on, dan Nou ja, goed, als je in zo'n leidershirt springen, wat we zijn, dan shirt wij ik even extra. Ja, dan shirt iedereen even extra. En dat ben best een soort per eigen die dan op dat moment in die split second wat van die verwacht zie. En ja, dat is best wel een ding. Ja, en dat is een ding dat bouwt op. Tenminste, geen bij het seizoen ook. Want nou ja, daar wonst zo'n beetje alle wedstrijden. En dan uiteindelijk komt het de sneur van augustus. Komt het Fries kampioenschap op in zo'n hoeken. En dan ben alle eetjes op die richten. Want doe zit het wel eventjes dwaan. Ja, ik weet net hoe dat bij Dijgong is, maar het had mij sowieso 3 jaar Friese titels kosten. Dat is puur spanning geweest, omdat gewoon net mijn lichaam functioneerde helemaal net. Nee. Dan ben je Ja. de te kloppen man of de te kloppen vrouw en dan viel die eigen in de regbaan. Ja, ik sloeg zelf gewoon helemaal in de blokkade. En ik
moest letterlijk door mijn coach voorttreuren weer bij het concentratiemoment. Zei, maar het moest hem op gang trouwen, maar dan hiek de nood nog stand, denk ik. Ja. En langzaam komt de overtuiging dan een beetje, dat is echt goed genoeg best. En dan winst een keer een Friese titel, ja, en dan vallen de puzzelstukjes. En Is dan daar wordt op het de in. train? Op dat mentale vlak? Nee, Nee, dat dat is- het ervaring maar die jaren. Want ja, op zo'n moment heb je alleen nog op een FK. Ja, die komt 1 keer per jaar. Ja, dat valt dan moeilijk op de training. Het is moeilijk iedereen vragen om op een trainingsjoen op de tribune te gaan zitten. Ja, Nee. dat is heel lastig. En het is precies wat zij is dan hier en die kent het al heel snel. En Nina is daar bijvoorbeeld een voorbeeld van. Die kan streamen in een wedstrijd springen, maar zij is dat het Nederlands kampioenschap is en dan springt ze HPR. Ja, die is daar, dat zijn voorbeelden, die doet dat fantastisch. En Oren, ja, die had daar les van. Wisse, mijn pupil van voor het hier. Ik kan echt een kampioenschap springen. Ik kan een stream en seizoen draaien en werd wel Nederlands kampioen, bijvoorbeeld. Ja. En een Oren had er wat meer les van. Ja, zeker. Ja. Helaas wel. Maar ja, het zie de sport. Ik weet, ja, erbij, het mentale stukje je zeker bij. Ik denk dat er een heel soort binnen die met me eens ben dat ik zie dat de eerste sprong van het seizoen echt net grappig is. Nee, ik ben helemaal niet eens. Aan de andere kant had het ook heel veel gebracht, zeg maar. Had ik dan ook bij Romsje, had ik wat ik al geleerd had, om te leren gaan, maar die spanning en overtuigd te wijzen van jezelf, brengt het hier ook heel veel. Ja. Wij hebben eens gekregen Sjoerd naar Minne Smit. Ja. Op de middelste scores uit Weesems. Je hebt al de eerste 12 keer naar Sontje meter 30 en Sontje meter 43. Ja, dat zit nou weer op een Sontje in heel ongeveer. Sontje 26 springt er nou, zeg ik. Ja. Dus een stabiele wedstrijd, maar ik denk dat er Lauwer een meter erbij oprukt hier. Aten Mierema uit Skerne Gautum. Die op hetzelfde plakje staat op dit moment. Die leeft op het stuit naar. Ja, nou ja, een 50 meter misschien. Nee, een 40 meter denk ik. Ja. Dat is ook het. Ja, en dit is wel de ronde, daar gaat het erom. Hè. Nou, maar bij de jonkies mast bij de beste traaiers in de komen. Ja. Of staat geen finale en dan best klaar voor Joert. Hier komt Else weer die springt ik een hele mooie sprong. Ze landen, al die famkes landen Ja. daar in hetzelfde gat. Nou ja, dat is fijn, want dan wordt dat lekker hut. Maar ze ben jong, dus ze kan heel wat hè. Maar een mooie sprong voor haar zeker. Dat is wel spannend denk ik met Nina, want Nina sprong krijgt 12:42 en die zit daar treden bij. Ja, het zit dicht op een koor. Ja. Dus die zelfs 2 keer 12:42 op het scherm. Dat dus, is toch wel uniek. Ja, dan is het dezelfde afstand als je met de Sjoen naar de tweede afstand. Nee hoor. Ja, en Brecht had daarbij 2 keer wierd. Dus Twee keer wierd. dat telt dan net zo goed. Dus dan zit Nina maar haar jongen 21 op het derde plakje. Dus die zit nog op de finale. Ja. Maar ik ben wel benieuwd wat Else Klein-Velderman nou springt. Dat zit, Een 12 meter fietje, dus helaas Nee, krijg ik die net redt voor het haar. In het midden maakt het Hannes maakt Hannes het zich op. Gerion hem al op. Als hij een treddensprong. Nou ja, Hannes dat 2 keer weer. Het had dus nog helemaal niks op papier te staan. En toen zei de correct wel, hij wil graag naar de topklasse. Ja, dan zal er toch een afstand op papier moeten komen. Want hij wil graag promoveren naar die senioren topklasse richting een Fries kampioenschap. Ja, dat is zijn doel, hè? Dat Dat die is- others bij u zijn. Die wilde springen, ja. Ja, het blessureleed hoorn. Het had een Hannes Gerion. sterke aanloop in die zin. Nou, wel iets beter, dus had ja, het nou dit is Maar nou beter. wordt het te hut, denk ik. Nou! Ja, een Santje 90, denk ik. Zo, de Ja, mikkers. goed. Het Ja. is beter als niks, Ja. maar ik denk Hij net ging er graag helemaal... maar iepenen, denk ik. ja, hij had al wat volle weer in de eerste. Het was sprongen, ja, een beetje topbekoop in het redden dat je dan wat voorzichtiger binnen, maar dat het dus toch wat minder goed uitpakt dan dat je hopen. Een hele jonge foto had het trouwens. Zo krijg deze. Wat een transformatie had hij trommakken. Wij hadden het beeldscherm voor u mij de records van de Lieppers. Maar er zit ook een fotootje bij. En wat informatie over Hannes Gerion. Heel heeg riem, maar was Jan, hij loopt hem door. Zo, ja, toch scheef, jammer. En een misgreep, hij valt Ja. je super uit de stok wel. Hè. En op de achtergrond Ja. hebben we Jana. Janna Galema Die uit gaat echt Warkum. in hetzelfde Ja, gat. heerlijk. Onvoorstelbaar. Ja, is dat dan Ja, die gaat... tafel? Ik denk dat hij het echt correct net redt. Janna Daar Galema. leidt het lintje. We zeggen het lintje krijgt heel Je even een luidt op beetje. 12 meter. Die leidt Lekker, er op 12 meter. Dan denk ik net dat ze dit gaat rijden. Nee, dat denk ik Ze niet. maken ook Ik, die 12:42 van Nina. ik denk dat dit haast ex-eco maar die 12 wordt van Else. Ja. Nou vraag je me één ding aan, of ze gerucht voor de scans lezen. Ik heb het bedoel je idee, dat? Sjoen uit Dat ze iets Baltie. rogs lezen. Ja, dus Ja. dan springen ze al keer net rug. Dat is toch iets spietig. Een rug Ja. is toch om Ja. iets verder. Ja, op die wijze. Ja.
Ik snap, wij zitten er ook een beetje saaf voor natuurlijk. Ja, het is hè? voor ons lastig te zien. Ja. Wij zitten er een beetje haaks op natuurlijk. Dus we Ja. kunnen net helemaal zien. Maar een persoonlijk record van Janna Galema, heb ik dat nog Ja. niet correct goed jet? 12 meter joggen. Ja. Dus 12 ja, dan meter zijn wij, joggen, ik ja. in datzelfde gat. Maar dat is voor Jana dus een heel mooi gat om in te landen. Want een PR is natuurlijk wel heel mooi. Zeker weten. Ze werd er 6 mei voor nou. Dus ze zit net bij de eerste trein. Dus ze is clear voor Joert, maar ze zal wel tevreden zijn met een persoonlijk record. Nou, dat kan ik me voorstellen. Ja. Wordt er dan bezocht nog wat om dat gat te dwaan daar in dat zaalbed? Of zit dat er nou een keer in? die wordt Ja. elke keer dicht harkt. En, Ja. ja, het is een beetje spreekwoordelijk dat wij steeds heel land in hetzelfde gat. Want gat bestaat in principe net meer natuurlijk. Elke keer wordt het zaalbed vlak Ja. harkt na elke sprong. Ja. Alleen Het is aan tafel dat je daar weer wel komt. ja, dus juist een beetje een donkere afdruk nog, omdat het correct harkt is. Dan is het zalm wat vochtig en dan nemen wij dat inderdaad hetzelfde gat. Ondertussen zit Fijker weer klaar voor zijn laatste sprong. Ziet correct er wel mooi in, maar gewoon bot het koers. Het zou mooi zijn dat er nou toch Ja, iets meer toch. tijd krijgt. En dan inderdaad rug. Valk iets wel gauw eens even scheef. Dus ik hoop voor hem dat hij dit keer het rug te paard vindt. En dan hem nog mengen in die strijd. Ja, zeker Valk. Ik kan hem zeker wel mengen. Maar ik te hier gauw sturen. ja, toch weer naar rugs. Ja, dat is toch wel. Ja, dat gebeurt helaas voor hem wel vaak. Ja, nou, dan hebben we de jongens op de eerste scores. Is dit klaar. Reinder Haanstra. Reinder Haanstra inderdaad. Ja. Twakker hoe de Santje meter. Leidt op het tweede plakje op dit moment. Ja, maar Santje Tolve en Maar zit daar natuurlijk wel in het leidershirt. Dus 1699. zult toch wel graag die leiding over willen nemen. Want Ja. anders dan het Jorrit Bouwstra pakt hem een beetje in het klassement. Want de beste afstand van deze eerste trui sprong, die neemt mij in het klassement. Ja, Nienke Klein-Velderman zit heel Zo. mooi in de stok. Zo. Ja, die Ja. springt er helemaal bij. Ja, oren Nienke Kampen, die wie onder leiding. Oh, hier Reiner Ja, Haanstra. Reiner had Zo. hem. Ja, Nee, Ja, te mooi nee, voor. wat scheef, heel scheef. En komt moeilijk omheen. Oh ja. Ja, de een in het leidershirt die verlendt wat en de oren die wint wat. Ja, zo gaat dat. Zo gaat dat. Nou, Reiner weet dus nou inderdaad dat er in ieder geval centimeters gaat inleveren op Jorrit Bouwstra. Want die sprong met zijn Santje in 58 krank een beetje verder dan dat Reiner er nou die in had. Ja. En die beste afstand neemt dus mij naar het klassement. Waarbij Jorrit dus nog een poging had. Het klassement is eigenlijk wat een apart rekkenmodeltje. Steeds maar elke wedstrijd. Als de eerste trui sprongen, haast die het. Of haast de kans om een sprong mee te nemen. De finale sprongen tellen net mee voor het klassement. Vervolgens springt hij een klassement vol totdat het zo'n afstand binnen, dus zo'n wedstrijden. En daarna kroost elke keer die slechtste afstand voort. Ja, Dus die kiest voortstrepen. Ja, gaande waar het seizoen bezieken telkens maar die afstand zo hoog mogelijk. Ja, en we hebben wel eens een wedstrijd dat de 3 keer een gigantische afstand springt. En dan is het natuurlijk helaas dat is maar 1 afstand meenemen meest. Ja, en dan oor ik je misschien 3 keer te wetter. Ja, Ja, dan heeft precies. 0 meter. Ja, dat helpt net. Maar iemand die daar aardig in slagen is natuurlijk Bouwer Wester. Die nou die krijgt zijn handdoek voortgooit en zich klaarmaken voor deze sprong. Ja, een dik persoonlijk record, maar bijna een hele meter verbetering. Ja, die neemt direct mij in het klassement. Dus daar zullen ze zeer tevreden over zijn. En wat spul op een hand, wat is dat? Hars. Magnesium? Hars, vloeibare Hars. hars. Ja. Sure, dat is natuurlijk is een mooi grip. Ja, het is eigenlijk, komt een beetje de handbalwereld, vloeibare hars. Dat spuiten ze erop, zodat die handen in die voeten lekker plakken. Ja, dat is natuurlijk wel aardig in die pols komen. En dan kun je het met goed beetpakken vanzelfs. Ja, soms met het warme waar is het nog wel eens lastig. Dan heb je zweethanden en dan werkt de hart toch wat minder goed. Ja. Maar daar houdt iedereen vast rekening mee. Lekker lopen. Zeker, ja. Het zit er mooi Ja, redelijk potsturen. in, maar het is al je wat wild. Hij had natuurlijk een heel mooi PR sprongen, dus ja, dan wil je toch wel wat enthousiast. En Jontje is hij, 46 dat PR. ja, misschien toch in zijn eerste enthousiasme wel wat ja, concentratie en kwiet hier, hè? Ja. Ja. Of nou te volle weer en deze week maar trouwen om dat ding op horen kant te krijgen. Dan wordt het toch vaak een beetje roeg. En dan Ja. zien we de famkes, komt er weer een enkel rond, denk ik. Ja, misschien gaat hij er nou wel even bij. Het zoek kennen. Nienke Kampen Zo, van hè, het dan stak ik Rijderskip. heel vier steen. Nou ja, dit keer te vier. Nou ja, dat juist had gewoon een felle, sterke aanloop. Ja, dan kun je de stok wat vierde steen heen. Dan, nou, ze sprong je voor al een 3,22 meter, zeg ik. Ja, dat is zeker voor de famkes best wel een mooie afstand. 4 lep de stoop, die leeftijd. Ja, dat is dan misschien net helemaal eerlijk. Ik sprong wel een stukje verder als dat. Maar ik heb eigenlijk nooit bij de famke gesprongen, want die is nooit maar invoerd. Ah, Dus ik heb die vanzelfs. kans nooit hand. Maar Nee. als naar die leeftijd, juist toen wie ik dus 16, toen sprong ik 16 in een hele meter. Dus dan moet er toch nog even een stukje bij. Ja.
Hier de coaching op de achtergrond. Zo, die heel stiet mooi stil, brouwen. maar die komt hierheen. Ja, dat is spietig. De verkeerde kant op. Ja. We hadden Baaltek. Famkes al in een roos gaan en gaan jonkjes best wel vaak deze kant Naar op. links, Naar ja. links, ja. Lijkt het wel dat er een beetje een afwijking hier zit naar links of naar rechts. Ze ben ik nog wat jong, hè, dus Inderdaad. dan vinden de famkes en de jonkies ook nog net zo leuk. Misschien Nee, wel uit het Bobby een ook al daarom. bij. Ja. Mooi sprutsen. Hij baalde wel. Hij ziet maar zijn voet in het zand Ja, met dit te is slaan. Dat wie wat frustratie Als daar. het door een jonkje haast mijn prutte drijft, dan is dit wel, daar wel een voorbeeld van. Hij is bewust, voor het hier mocht hij al op de gruttes gaan springen, maar hij wil per se bij de jeugdblauwe springen, want hij kon nog een keer Nederlands kampioen worden. Hilke Dus Brouwer. het is wel een jongen die doet mij voor de prijzen, net voor de fun. Nee, Hilke Brouwer uit Arem dus. En nou, we Sietsel Effert ondertussen weer op middelste scores in zijn concentratie. Dit ben wel een beetje de jongens waar wij het van verwachten zijn. Ja. Hij Stienje kreeg toevallig naast u, zeg ik. En toen zeg je dat dat wel wat, wat dreig wie. Dus ik hoop dat je hem nog even op hebt voor deze sprong. Loopt je er goed uit? Staan Mooi ik mooi heen niet staan zo. Ja, te heen Of- erin, denk ja, ik. ja. Hij beziekt het nog, maar nee, helaas. Wie het pakt. Ja, 58, daar zal Sietse net tevreden mee wijzen voor je. Want die wil echt weer stappen met in het klassement. Die wil weer waarom naar de junioren topklasse natuurlijk. Ja, het is altijd wel lekker om in die tweede groep te springen. Want dan kan je eerst even zien wat de rest doet. Ja, Ja. dan weet je een beetje waar komt de wienboy. Met de stak een beetje naar links of een beetje op rechts. Ja, dat is toch wel een voordeel dat je in de tweede groep zit. Ja. En dan krijgen we weer de Famkes, krijgen we Nienke Galema. Eigenlijk een beetje de ontknoping voor het plakje in het wat rijden. Je hoort waar gaat het terug naar de finale. Dat is er Dus Nina zal maar de Tomkes Kroest in het publiek zet op dit moment. Ja. Omdat ze op dit moment nog op het Treden derde plakje nog. zit. Ja, ja, ja. En dit is Eerste Nienke trein, haar tweede famkes hier. Nou, Nou. ze komt ik een beetje moeizaam omheen. Dus ik Nee. ben bang voor haar Dit dat redt het ze goed net. clear is. Dat redt ze net. Ja, dan weten we dus dat wie Nienke de Famkes is Klein-Velderman. bekend. Ja. Die werd de eerste in de wedstrijd. Tweede werd Nienke Kampen in de wedstrijd. Ja. En derde Nina van Vliet. Ik heb weer die treinnamen noteren bij de Famkes topklasse. Ja, dan bloot die middelste score hè, waar alle eigen op rug te Nou binnen. ja, op de die B nog, hebben ik nog in. Maar ja, dan inderdaad, nog op de 12 middelste scores hebben mijn broer is weer onder beurt te zetten stok. Ja, Ja. ik denk dat we eerst de jonkies krijgen. Ja. Die had de stad Oh ja. al kleden Ja, dat is ook ATK's zo. als dit kleren. Ja. Daar maak je er nog 2, dus daar is nog net helemaal bekend. Alleen nog Jared Boustra, die weet al dat er zeker is van de finale. En Ate zit ook al in de finale, want die zit al op het derde plakje. Ja, ik dus, zie dat die steen. kan net met voorbijsprong worden. Ja, wellicht voor het klassement kennen ze nog wat leuks dan. Ja. Net helemaal om des keizers baat, maar ook gewoon om een goede afstand te zetten Ja, en dan natuurlijk. kan hè. je natuurlijk vrij uitspringen. Je weet Ja. al dat de finale had, dus er zou gewoon een bonussprong met de Lekker, nog had. lekker gevoel. Oh, Ja, komt wat leeg in de Goed. stok. springt maar die eh, maximale lengte, maar dat had nogal wat effect op het sweepen van de stok, zeggen we. Ja, als je dan net zo'n goede insprong hebt, dan heb je het zien als mooi. En dat is heel lastig springen. En dat juist eigenlijk ik vind onder de oude staan. Maar ja, dat er ik bij. Ja, net elke insprong is helemaal mooi. Ja, en soms kan je dat corrigeren. Maar in dit geval met zo'n Nee. lange stok is dat wel heel moeilijk. Dit weer te roeg. En dan is dit maar weg. Ja, oh, dit hier even mis met de stok. Maar komt vast goed. Ja. Liepen is die te concentreren. Die maakt het hier nou zien aanloop. Die is mooi fel, hartstikke goed. En dan die oudzet. En hij zit er mooi in de stok. Heel Ja, mooi in de stok. ja. Maar Krijgt er een roer? nee, hij is die te vier. Ah, Ja, je had het spietig. zelf ook in de gaten. Hierop dan naar hem uit. Dat hier hebben we ook graag gewoon. Ja. Want Diepen die is die dus echt op zo'n plaatje wat een beetje het randje is van de eerste klas of tweede klas. En hij vindt het hier wel heel leuk springen. Dus hij Ah. zoekt het allerleukste bloeien. Dit hier wel kent nou. Het zit er mooi in. Hij heeft dit seizoen al een PR sprongen. Voorbij mijn huid, voorbij mij. Dus ja, wat dat betreft doet het hartstikke Wat goed. wie dit dat seizoen. voor PR? Mijn PR is 18 jontje en die Ja. van mijn huid is op 1866. En hij sprong, ja, uit mijn holle 1890. 1890. Sure dat ben wel een mooie afstand. Dat Ja. is zeker een hele mooie afstand. Dus ik denk dat we dit seizoen nog hoopt op die jontje meter. Want Ja. ja, dat is net zo 4 fit meer. En we zijn met hier het seizoen, dus dat moet vast nog kansen voorkomen. En dan hebben we eigenlijk alle kansen weer wat horen. Bij de middelste kans kunnen we net zeggen waar te terug worden naar de finale. Want dat is de mixklasse senioren en junioren. En daar krijgen we Bijna straks nog 12 volledige rondes van. Dus die jongens kunnen in de wachtkamer, die kunnen afwachten. Daar bouwen Westert als senior zijn in de mixklasse natuurlijk maar jontjes 46 best een kans maken om die finale te halen. Dus die zullen daar zeker op zitten wachten. En ik zit Leffert maar 1850 bij de junioren. Ja, die moet afwachten of er het mij helpt. Ja, ik denk toch dat de rest toch haast wel de douche instappen kan. Want ja, de seniorengroep denk ik ook. springt heel vier. Dat denk ik ook.
En ja, de goed. juniorengroep natuurlijk. Kijk. Dus ik ben benieuwd. Jorrit Boustra die had nog in je sprong. Ja. Dat is de allerlaatste. De allerlaatste Zit sprong. 4 onder leiding met de Santje 58 die er had. Ja. Zit krijgt fantastisch mooi in de stok. Dus ik ben benieuwd. Dat de nee, zeg je Nilsson. Ja, Ja. toen bot die koers, hè. Ja, Jorrit is een van de naaie leppers die maar een beetje inspringt. Ja, van die generatie ben wij net meer. Waarom maar is goed, dat? Nou ja, goede zaak. het kan wel wezen dat als de stok mist. En ja, het eerstvolgende wat de stok raakt is die gezicht. Ja, en de Gezicht. Tosken daar heeft maar één set van. Dus het Ja. is toch wel prettig om die te houden. Ja. Zit En veilig iets zeker goed. Maar ik denk dat ik zelf de moeite maar zou hebben omdat ik het net niet wend ben. Maar Nee, ik had het wel eens bezocht, maar het stiet me nog net hoor. Maar als het me opgegroeid best is het alleen maar een goede zaak. Je zet er wel heel mooi in. Zo, Je zet er, zo. Oh, Och. helaas. de Boustra. Die komt lekker onze kant op. Van Reduzum. nou, ik vind het wel gezellig dat ze uw kant op komen. Maar dat is in dit geval Nee, zitten dat wij hoort- echt aan de verkeerde hoort net. kant. Ja, dat weet u zelf. Hè, drinken om. Wij zijn van jongen, hè? Ja, nee, wij hebben genoeg drinken. Ja, super dat er hier zo goed om uw tocht wordt. Terug de vrijwilligers in Burgum die het voor elke niet kleersteen om een een beetje drinken hier te brengen. Nou, dan zien we ondertussen op de eerste scones zien we de technische commissie met een stokje staan. Daar is de scones een meter achteruit hellen, omdat nou de dames komen. Die krijgen een meter meer wetter, omdat dan de stok gewoon beter te zetten is en omdat dat fijner springt, vind ik tenminste. Breder wetter springt, vind ik prettiger springen. En dat houdt in dat de technische commissie op dit moment de scones even op naar inmeten maat, zodat het digitale meetapparaat straks de goede maat meehoudt. Ja, zit ik een stukje veiligheid omvest. Dat kan wezen als door de stokken onder water heel veel steen heeft. Dat is dan toch de raakjes maar de stok. Ja, dan moet je toch op je platsklaps uitspringen. Ja, dat kan wel eens wat problemen zorgen. Dus vanuit het veiligheidsaspect wordt de stones nou achteruit scoot. Ja, en natuurlijk voor het publiek is het spectaculairder. Hoe meer wetter, hoe bruggen, hoe mooier het eruit ziet. Vanzelfs, ja. Lijkt Ja, echt dat wel. was ook mij die aan de Red Bull Vierstelepper. Daar gingen we op een gegeven moment een ponton hingen ze daar in het water. Die konden ze achteruit scouden. En dan sprongen we in de finale, hoe 18 meter wetter. En dan ging die steeds, dan wordt het pontontje wel een heel iets postzegeltje. Ja. Waar ze uiteindelijk op landen maar zit. Dat kan ik me voorstellen, inderdaad. Ja. Ja. Dat Weer vind ik erg wel last spannend. dan. Ik heb helaas maar 1 keer mooi maar mochten en dat in de Rijn. Ja. Dus Ja, dat voor die, mij weer het extra spannend, want mijn Rijn kennen we namelijk net springen. Dan in de stokjes te geleid. En dat, nou ja, dat weet ik weer pijnlijk duidelijk dat het toch inderdaad echt net kan. Ja, helaas. Maar goed, verder een heel leuk evenement, een heel bijzonder evenement. Want alles ja, we eigenlijk samen maken dat het, nou krijg ik even een stukje vieren kan. Die had ik Red Bull 4 te lepper. Nou ja, dan springt het echt wel 4. Ja, daar sprongen we met stokken wel van 14 meter dus. En iets meer wetter, dus er had meer indruk, kreeg meer tijd om te klimmen. Ja, en het is weer midden in Breda, Utrecht, daar ben we eigenlijk al geweest. Midden in de stad, Amersfoort ben we geweest. Ja, het ziet er gewoon spectaculair uit. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, Ik kan me de beelden nog herinneren. Het is natuurlijk het is een geweldig spektakel Ja. om te zien. Even heel wat oors. Een natuurtalent of een trainingsbeest. Is dat te herkennen? Want ik weet dat je in beide wil een soort trainen. Ja. Gewoon die worden goed omdat ze heel goed trainen, maar gewoon zeg die gewoon het talent hebben om een goede leper te worden. Ja, dat is altijd een pijnlijk onderwerp als dat vredigt om trainingsbeest. Ja, dus ik denk dat wij tussen dat trainingsbeesten dat toch winnen. Maar er Uiteindelijk binnen een komen paar er wel. natuurtalenten. Ja, Ja, uiteindelijk komen de trainingsbeesten toch bovendromen, ben ik wel van overtuigd. Ja, zeker bij zo- de famkes komt denk ik heel veel op talent. Maar als het dan wat hoger komt en naar de records, ja, dan wist het wel bijbenen als het dan net trainst. Ja. En vooral vaak is de carrière iets langer van degene die er wat harder voor werken. Ja, de jongens met echt heel veel talent. Ja, bij mij, de eerste naam die bij mij oppopt is Henk Skievink. Henk Skievink had 1 seizoen heel hard getraind en toen sprong er helemaal niks. En de rest van het seizoen wie dat gewoon een hele gevaarlijke broeder voor u is in de competitie. En die er echt helemaal niks voor. Dus dat weer wel eens frustrerend ja, voor dat zijn kan ik me leven. voorstellen. We herkennen zulke mensen genomen. Mensen die dat van nature hebben. Ja, ik weet niet waar ze het herkent. Nou ja, Henk Skieving die kwam hier op de onze jongens op het park fietsen. En die zette fietsje nou dat leek het me wel een leuk speeltje, maar ik had ook eens beziekje. Dat wie toen onze jongens zaterdag sprongen ze in de eerste wedstrijd en niet wonder. Ja, ik denk dat ze daar gewoon herkent.
Het gaat al je makkelijk, het gaat soepel. En, Ik denk dat Henk ik heel erg siert in de zin dat er voor het FK 3 weken op vakantie ging, dus zonder trainen en dan het toch wint. Ja, dat is voor een heel soort leppers die heel hard trainen. Toch Is wel dat pittig. frustrerend? dat is Dat verschrikkelijk. kan ik me Hier voorstellen. gaan van mij 4 weken toen naar Canada, kwamen we Ja, weer dat om is ook zo 5 kilo zwitter. Op zijn slippertjes vreten Jonas en mijn cowboyhoed kwamen even de Sjen op de training. En zaterdag wordt de Fries kampioen. Ja, dan shit mij maar lekker dan op dat moment. Maar ja, goed, dat jij het ik bij de sport en ja, degene Ja, die het vier zeker slept, weten. die wint. De zal het gebroeders Galema, jij rekt bij de sport. Zij ik ben nemen niet van de afscheid sport. dit seizoen. Zij binnen de sport eigenlijk, hè? Op dit moment ben dat wel de gezichten van de sport, zeker weten. Ja. En zij meidje Hanno Kleer, hè? Het is de eerste sprong die het was sjuggen van Isbrand Galema. Ja. Van het heidenskip. Isbrand die, moest dit seizoen ik wat leger beginnen, omdat de vorige jaar het seizoen net mooi draaien kon. Ja, dus juist nadat hij even wachtte op de basekans, want ja, veiligheid. En die had hier een misgreep, Douwe Abma. Ja. Iets Die te oude roeg. Abma van de Hommets. Ja. Iets te roeg. Je hebt in drills. Daar komt Isbrand om met je loop. Die draaft heel fel, maar wel heel relaxed. Dat is zijn stijl. En dan de insprong. Mooi afzet. Ja, zeker Ja, heel je had mooi. hem Zo, van zo, eruit. zo. Dit is goed. Nee, Nee, Nou, heel als het spietig. saai in de kist. ik verwacht heel wat van Ja, jou. beste loop, mooi insprong. Zag er mooi uit. En dan hebben we Noah op de eerste secondes. En een lepper werkbaar van Chameerd ben. Ja, zeker. Die is heel sportief. Die komt volgens mij, is dit haar eerste seizoen in de Famkesklasse wel? Of misschien tweede? Dat weet ik net 100% zeker. Maar in ieder geval springt dan net heel lang bij de dames. Noah de Boer van Exmoire. Toen stak ik 4 in het weddenstein in. Dat zien wij natuurlijk mooi Timmermans eigen ambitie hier wel. Hè? Ja, dan zit ik vet heel heeg in de stok. Ja. Maar wel wat te enthousiast vier. Ja. Eigenlijk een beetje hetzelfde als de Je hebt eerste dus ronde bij de Famkes. Dan gaan we ook op korte wiert. Het is toch even aantasten. Hoe is mijn lichaam? Wat had de warmte hier met mijn liefde? Ja, of zij wordt altijd gewoon heel erg warm. En ze zwemmen eerst even. Het ken. Het is een tactiek van sommigen. Ja, dat ken natuurlijk ik. Ja. Ja, dan ben we even in de pauze, want iedereen die zet de stok weer clear. Maar het is het afski-tournee eigenlijk hè, van de broers Galema. Die te plegen waren toch blessure leed. Doch dwaande binnen mij een soort van comeback dan. En no afski nemen van de sport. Sjug Ja. die beetje squadgen. Ja, Arne Galema is natuurlijk een periode futwiste keuze voor carrière. Of eigenlijk de carrière van zijn vrouw. Want hij is naar Zeeland wist voor een promotieonderzoek. Een ziek van haar. Die dat zelf ondertussen al oud ronden. En ja, dan betekent dus wel uit Nieuw-Zeeland wou springen, dat giet net. Hij heeft wel een soort traind. Dus het is ook net dat er net fit waarom kwam. Net de 4 weken van Henk Skiewing. Hij kwam wel sterk met waarom, want hij was wel Nederlands kampioen. Zeker, zeker. Een mooie sprongen heeft er zeker naar maken. En die wilde dit seizoen ik zeker naar mooi zien. Ik weet wel dat ze er beide in staan. Zeker Anne, mooi een soort... maar de kop ervoor om echt nog goede afstanden te zetten. En Isbrand die is inderdaad iets meer van het genieten. Die wil gewoon leuk, lekker springen. Ja. Maar ik denk dat hij dat wel het allerlauwst doet hier in de topklasse samen met Anne. En net, zoals in het begin van het seizoen een klasse leger. Dus een beetje de wisseling van de wacht dan bij die topklasse, bij die senioren. Bij die... Ja, nou, die is natuurlijk al wel een periode gaande, maar wat naar je gezichten die er al wil komen. En ondertussen, ik ga nog een skoftje in de Galema strijden, dus het is wel een heel skoft door zo mij. Ja. Hier hebben we Brent Monsma. Ja. Ik en Lepper, Een goede lepper heeft al een FK woont, daarom ziet er ik skuindrukt op papier. Maar je mag een pekelim slagen, komt er heel vier, maar hij zal je net tevreden maar wezen. iets te roeg. Brent Monsma. En nou op de vierde kans Pietrix Westra van Durham, een van mijn pupillen. Een thuiskans, hè? En haar Zo. thuiskommers. Zo we zien wat dat doet. Jur eens even. Ja. Iets te vlak erin en dan mat ze te hut. Ja, Tevreden trainer of iets te hut, zei je? Ja, nee, ze had wel eens dat ze er wat voor in doet. En dat was dus nou ook weer. Ja, en dan drukt de stok van die jaar in plaats van naast de mond loopt. Dus ik hier wel wat puntjes aan nou in de coaching steeds maar. Is ik moeilijk stok zetten, want je wil eigenlijk dat je dan de volgende sprong er wat beter in zit. Maar ja, zoals er nou Stien, kennenstok dus 14, je komt eerst Freek Kramer, dat is wel een hele goede lepper. Dus dan willen we even naar Sjen. Dat just hier ik fut, eerste sprong en hoppatee, naar de Jontje Heel. Ja, die Zo. gaat richting de leidende positie. Ik denk dat Freek het nog Kramer. correct net helpt. Maar Nee. dus juist heel mooi, Freek hing het iets achterover met klimmen. En dat gaat de stok eigenlijk wat bij hem. En dan krijgt er iets meer tijd om die klimslagen te maken. Mooie stijl. Mooie springer, die traint ik een soort, dat is ik zo'n trainingsbeest. We hebben dit seizoen alles naar de 20 meter 44.
Wat zei dat door zijn vorm? Ja, zijn vorm is goed. Vorig jaar had er hier over de 21 meter lap. Hij is al verwacht je. zeker, Ja, maar hij zeker is weten. dit seizoen een beetje achter en dat komt omdat hij correct trouwd is. Oh. Dus ja, dat kost ik wat tijd en wat Ja. voorbereiding. Maar Dat doet ook wat mij de meesten. zeker, maar wel in de positieve zin succes. Ja. Dus ik denk dat het er nou helemaal klaar voor is en luidt de volledige focus op het vierlappen. Weer met Onne Galemaan pet op. Ja, Orne is er niet die houdt volgens mij net zo heel erg van warm waar en ik net van de zinnen, want die rent wel gauw eens even mijn pet op. Die springt ik wel eens mijn pet op, iets brand ik wel. Ja, ik heb het wel zien op beelden inderdaad. Ja, maar waarom... ze liepen een beetje in de zinnen in. Is het toch om goed Ja, zicht te kennelijk is houden het op toch om die skittering wat voor te heilen, denk ik. Ja, het is in een split second moest hij stok pakken. En ja, als hem dan toch door de zinnen krijgt net goed just, ja, dat is wel heel vervelend. We zeggen het nog net in beeld, maar dat komt ook omdat we ons nou even focussen op die orenscores. Junioren, Jelte Op de Volkersma. junioren inderdaad. Jelte Volkers. Nee, dit is Sitse Ketelaar van Heeg. Precies. Nou, Uw driel. Springt bij driel. springen, Zo, en die zet zit er je heel mooi heen. in, Ja, hoor. Ja, Sitse Op de Ketelaar. dam, hoppatee. Dingetje. Oh. Sitse Ketelaar wordt je richting de 20 Ja, meter. dat denk ik. Ik zeg het ik. Lindsay leidt hier op Oh, zand. dat is dan Leipayer. Lindsay leidt op zandje meter. En Ja. als dit draaien meter is, het hing het erom. Hij liet nog een glitslag rennen hè, bovenin. Ja, hij zit correct net helemaal in het toppen. Hier de super wat iets voor hem Ja. nog even een beetje erbij. Maak een hele lange laatste slag. En dan gaan we nou naar de C-scores. Volgens mij is dit Hanneke Westert. Die is Joet Jitje, maar die het als cadeautje in wie het pak. Dat is toch spietig. Eens even hier wat ziet ze ketelaar voor afstand heeft. 20 meter fjouwen. Zo. 20 meter fjouwen. Ja. Jongen, Dat dat is- is een record. Ja, hij springt hier het beter in. Dat doet er mooi opzet, want hij heeft een PR. Dat is een manier waarop we dat vieren. We hebben helaas correct op de camera mist. Springt 90 centimeter op zijn PR. Dat is een hele afstand, maar 20 meter voor een junior is ik heel vier. Nou hebben we toevallig dit seizoen 2 junioren die springen zelfs voorbij de 21, maar dat is wel uitzonderlijk. Ja. Betekent wel dat Sitse Levens eigenlijk al weet dat er altijd bij de heren Terpstra en Zoustra in vorm binnen. Dat hier al weet van het wordt geen finale. Nee. Zeggen we, je krijgt Arne Gale maar voorbij komt. Ja, die springt eigenlijk heel makkelijk richting die 90 meter. Maar het ging eigenlijk nog 4 histen te hut. Ja. Ik denk dat er beziekerd eerst even een afstand delta zetten en van daaruit lekker trots te bouwen. Ja, is En voor het toch zonder klassement pet. fijn. Zat de Sjen. Ja, het de pet ook goed. Ja. Dan hij heeft er toch voor het stok zetten de pet op hand. Ja. Ja, nou ben ik heel benieuwd naar de basecons. Die hier het dichtstbij, want daar op de kans in het leidershirt Germ Terpstra. Nou, dat leidershirt dat zit hem goed om mijn schouders. Alhoewel, Michiel komt denk ik, Michiel Sielstra komt dicht in de buurt elke keer. Ja. Maar hij springt constant Germ Terpstra Sa4. En Sa4 dus ik echt voorbij de 21 meter, wat de senioren soms net eens rijden. Van Sum. Had de Germ stok ook Terpstra. gigantisch zijn voort voor zo'n eigenlijk relatief lichter lepper. Ja, en volgens mij heeft er een soort focus op de insprong en het Ja. klimmen, de oude heren. En nou ondertussen... lopen. Nee, maar Oh, nee, ondertussen dat is hij er doet meer mij mee bezig. Dus in die zin kan we denk ik alleen nog maar meer van hem verwachten. Want die Zeker loop weten. is gewoon nog net helemaal wat bij oren bosjuist. Er valt nog wat om te schaven. En dan valt Ja. er nog volle meer te winnen misschien. Daar is winst te halen, maar hier Ja. verkeers de insprong boven zijn aanloopsnelheid. En ik denk dat dat nou nog een goede keuze is. Maar achteraan bij de senioren richting de Nederlandse records wil, Ja. richting de 22 meter, zult die stok nog via de voortmatten. Ja, dat is op zich een slimme keuze, want hij klimt eigenlijk altijd de stok uit. En ja, Ja. degene die de stok uit klimt, die springt toch echt het vierst. Ja, dat zijn we nou aan het excennen. Als Germ in een stok zit, die had de macht om de stok uit op de klimslag terug te trouwen. Die grote stok, die zijn handen nog verbiedt biast. Het leek het tijd er al wat wild, alleen zijn slagen we dat zo verschrikkelijk lang trouwen. Hij krijgt zo'n snelheid in die stok. Nou, je zus in loop dus, ja, die is op zich net zo sterk als die van Oren senioren. Maar hier is juist hem omheen gevlogen. Ja, jemig. In dat topkanaal, daar pof. Jongen. Nou, waar gaat dat heen? Die gaat ook richting Ja, de 20. dit is ik een 20 meter. Maar hoeveel? Oh, misschien correct net. Het wie natuurlijk Er zit er 20-0 wat fjouwer. scheef op, maar ik Ja. denk dat het wel een 20 Krijg is. wat meer als Sitse ketelaar of net? Ik hoop het voor hem, maar Ja. ik weet het niet. Maar goed, Ah. dit wie maar zijn eerste sprong. Dus ja, Ja. we kunnen nog heel wat meer verwachten. Ja, je hebt er dit seizoen al richting de 21, zeg ik niet correct. Ja. Dan gaan we op de middelste gaan we ons Fries record houden, naar Brandsma staan. Vorig seizoen ieder net tevreden, draaide net een lekker seizoen. En had het van de winter beloofd om daar verbetering in te brengen.
Hij heeft een sterke aanloop in ieder geval. Een mooie insprong, maar hij stiet wel heel vies uit de Hij Sjen. zit volle heger als dat normaal. Want de groene sticker is volgens mij van Nart. En daar zit er roem boven. Oh, dat is wel enthousiast. Ja, wat ik al zei, het is wat een springplank. Dus er komt heel heeg in de stok. Dan pakt er hem te heeg vast. Ja, en dan loopt hem ook naar die taan. Dan loopt hem daar. Ondertussen hebben we op de zeeskans eigenlijk Mare Dijkstra even mis. Die had al sprongen. Nou, die sprong voor haar een mooie 3 meter. Maar die had ik een comeback maken. Nou, zelfs een per ier. Maar die springt zeker heel goed. HPR die sting al, nou, ik weet het net uit de hoofd, maar volgens mij iets van 10 ier. En die heeft ze dit seizoen al 2 keer verbeteren. Maar wat ik misschien nog wel knapper vind is net de comeback. Maar als ik zie hoeveel Mare afvallen is en hoeveel fitter dat ze worden is, ja, daar heb ik echt respect voor. En ze gaat ook een leiding dan, daarmee denk ik, hè? Maar haar sprong 3 meter 78. Ja, bij de vrouwen. echt enorm knap. In deze vorm kan ze alleen nog maar teruggroeien. Mare is coach van uw stopklasse. En met uw stopklasse bedoel ik de senioren van het Heidenskip. Maar de hele senioren topklasse is van het Heidenskip op het moment. Dus nagenoeg de topklasse. Nou, dat vond ze eigenlijk wel een lastige keus. Want springen en tegelijk coachen, dat is heel lastig. Dus het toch zou mijn eigen lab niet dan even voor. Dus daarom zit ze hier op de skans, op de C-skans in plaats van op de A-skans. Een lastig dilemma wilde ik het mij. Zeker, ze zit maar van nou, de zitkant ze natuurlijk nog steeds trainen. Maar dus juist voordat uw senioren, eigenlijk de oude hier nog weer even een stukje beter worden binnen. Dus zij is zeker baat bij Mare. En Mare heeft er zelf ook baat bij, want zij heeft keihard mooi zijn mooi traint. En dat is de Sjen. Is de Sjen, ja. Michiel Sjaalstra op de juniorenskans. Sjen of hij voeten aan, wat had op Germ Terpstra, die met 20 meter 4, dus op 1 centimeter de leiding centimeter inderdaad, ja, onvoorstelbaar. Toch eerst even naar de C-skans van Sanne Boustra, zuske van. Sanne stapt door de skans in volgens mij. En hiervoor Michiel. Ja, Michiel, zo, die zit ik vet heeg in de stok. Maar Michiel Sjaalstra van eerst hem, niet wie het. Ik wil het eerst even nou. Ja. Nou, en dan de focus op de middelste. Sietse Bokma van Hilpen. Draait ik al heel wat jaren mooi. Ik echt zo'n vierlap familie. Suske die springt op de C-skans. Je hebt ook bij het Heidenskip wat je mag zijn, hè? Die dominantie in die topklasse. Al je jeppers bij het Heidenskip. Hij ziet zijn Bokma dit seizoen alles een afstand lepte van 20 meter 54. Maar echt een 20 meter lepper is. Vorig jaar op de zeker, ja. Hij had ik een hele sterke aanloop, vind ik, zo. Maar goed, die sterke aanloop zag ik een beetje verwild hier. Maar goeie, ja. Ja. Goed je record de 20 meter, ja. Ja, uit de richting. Krijg net. Je doet het koningslap, wist hij het wel heel spannend wist. Al die 4 van de tussennaast al de 20, ja. Ja, dat is voetbal een reclameadviesje voor het koningslap deze zomer. Ja, wat gaan de junioren doen? Kennen hier een proto van deze senioren nu de finale gaan? Want dat is eigenlijk de enige wedstrijd waar alles op één beeld zit. Ja, alle reden om dan ook de livestream erbij te pakken. 100%. Wij zijn erbij vanzelfs. We zijn een orenonderwijs hier in Burgum. Het wordt wat koeler hier, iets noffelijker. Voor de leppers misschien ook wel fijn. Op de C-skans hebben we nou aanstaan Marija Reutsma. Het is eigenlijk wel heel knap dat hij hier op de skans zit, want hij heeft al rond de winter haar voeten in het gipshand. Nou ja, ze hadden zo in die landing, nou dat is wel spannend. Nou dat is zeker spannend als alles wat hand heeft maar de enkels. Ja. Dus in die zin zeker knap dat zij hier gewoon op de skans zit en zo goed mooi eruit dat ze hier gewoon in de topklasse erbij zit. We hebben dit seizoen al naar 3 meter 91. Dat is zeker geen slechte afstand, maar Marije die kan gewoon 15 meter hebben. Dus er zit zeker nog meer in dit seizoen. Ja, die zit op zich mooi in de stok. Zo, die zit ik stil. Maar het is wel spannend. Nee, het wordt hem net. Dan op de de junioren hebben we Bernd Pupil van mij. Auke Jan, Hilde daar. Van Burgum. Krak promoveert naar de eerste klasse. Een jongen die een protte night denkt tijdens het lab. Soms wel eens wat te volle. Ik beziek je maar ook altijd op 1 punt te laten focussen, maar dat lukt me nou niet helemaal. Ik hoop dat de rollen wat koud houden, want hij heeft vanmiddag de hele mensen in de blaak en de zinnen de pols houden. Heel belangrijk, maar het gaat best. Maar je pakt hem wel. Nee, goed. Iets te bot dit koers, denk ik. Ja, heel spietig natuurlijk, want hoe skever je hier en hoe minder 4 uur uiteindelijk in het zandbed komen.
Precies op het lijntje. Een jongen die super betrokken is bij de club. Volgens mij mist er net een demo. Alle jeugdtrainingen helpt er met mij. Ieder assistenttrainer. Hij is er altijd. Super vrijwilliger. Ja, maar het kost het die wel energie als je de hele dag in de zin steekt. En nou ben dit nog jonge jongens, dat scheelt wel. Alleen nog, ik ben ervan overtuigd dat het net de ideale voorbereiding is. Maar deze jongen voelt zich verantwoordelijk voor de club. En daar kan Dat ik is alleen ook maar mooi. trots op zijn. Ja, daar ben je zulke mensen mee koester in natuurlijk. Zeker weten. Hoe belangrijk ben je de vrijwilligers in de vierleefsport? Zonder vrijwilligers kennen wij niks. En dan is juist dat een heel soort eerste klas leppers helpen bij de tweede en de derde klas en oorsnom. Dus dan krijgen we het speeltje ik net roem, dus het is nodig. Dus in die zin springen op thuiskans is net altijd beter, want soms dan heb je al vrijwilligersmissies in de blakende zinnen. En we hebben natuurlijk alweer maar een relatief lietse sport, alweer relatief lietse verenigingen. En nog Hier haast komt nog wel Rutger wat vrijwilligers. Piersma, die stiet stil en die maakt het spannend. En er haast nogal wat vrijwilligers nodig op Zandai natuurlijk. We zijn vanmorgen begonnen met de jeugdwedstrijden. Daarna komt de derde klas, de tweede klas en nu de eerste klas. Nou, dat is juist wat je al hier een groene shirtje zit. Elk groene shirtje zit voor een vrijwilliger hier. Hè. En dat beziek je dan inderdaad ook nog een beetje trots te wisselen. Dus ja, we lopen wel een zware wissel van Van de meesten hier in Burgum, in Ja. de blagende zinnen en net inderdaad. alleen nog Burgum natuurlijk gedurende het Nee. seizoen. Want onze hele sport draait op al deze vrijwilligers. Ja, en het moet zijn voor het is hier fantastisch regelen, de faciliteiten in Burgum, die maaien de wezen. Zonder die vrijwilligers kunnen wij ons werk net waan, want dan zien we deze mooie beeld net bij thuis brengen kunnen. Want anders zien we hier net zitten kunnen in deze mooie stellage die hier voor u bouwd is. Op de zeeskans zien we naar Femke. Femke Rispens. Precies, die Femke Rispens. Uit Grieptjerk. Ja, Grieptjerk is net een Fries plakje, maar valt wel onder de Friese leppersboen. En die heeft zeker al een hele mooie PS'tje meters ooit sprongen. Zoals je wat ze hier doet, zit je er goed in de stok, vet heeg. Hij had de stok heel vier. Zo, ja, Femke Rispens. dit is denk ik een mooie 50 meter. En daar zal ze heel blij mee wezen. We zijn sinds het begin van het seizoen samenwerking omgegaan op de Manje Jonnes met Burgum, Grieptjerk en Boetpost. En we trainen elke manje op één van de drie afdelingen met alle leppers bij elkaar. En ik moet zeggen, ik vind het een genot, want ik jouw weer training on soms 30 actieve leppers. Ja, dat is voor mij zo lang in Burgum hier op plaats nog maar 4, 6 actieve wedstrijdleppers. Ja, en dat is zo mooi met dit soort talenten nou uit mijn werkje. Femke is daar één van, maar dat is ondertussen ook één van de trainsters van de jeugd. Dus ja, zo horen we maximaal de broek een beetje op. Een beetje een mooie eestelijke gearworking. En wat is de voertaal dan? Fries of Nederlands? Ja, dan gaan we af en toe een Vanwege beetje die inschakelen. Hier, want Ja. de grenslanders, en zeker de jeugd bij de grenslanders, vinden het nog wel eens lastig om mij te volgen. En Ja, dat snap ik. Ja. als ik wat in mijn emotie kom, zit ik toch wel gauw altijd net Fries. Dus dat is wel eens lastig. Ja, er ben natuurlijk een paar butten die ben echt van belang. Shen, dan moest toch echt even Shen giet het al hier wel rug. En dan moest even de kap erbij hebben. Los Ja. is ik heel duidelijk, dan hellen ze het net. Dan moest toch echt de wetter. En die ben het allerbelangrijkste succes. En alles wat er overigens bij komt, ja, dat... Sjen en los. Ja, want dat is wel Ja, van veiligheid. cruciaal. Is dat, ja. Cruciaal bij het Liepen. Dus je wilt de middelste kans naar Rutger Haanstra, de broer van. Springt al heel goed, maar die mist hier Oh, eigenlijk heel volledig de weinig, stok. Ja. Wat gebeurde er nou correct? Ja, je zet eigenlijk eerste betiert aan en dan wordt die zweefmoment en een stok wordt zo verschrikkelijk lang dat die eigenlijk net meer houden kist. Ja, het Victor Sjen glied ik een hele meter naar beneden. Ja, dat moesten we bijklimmen. Nou ja, om dan een droeg pak te hellen, dat is wel heel dreig. Dus hij koos er veilig voor om het water in te gaan. Hoeveel droege setjes hadden ze bij haar? Ja, draaiwedstrijd te nu schrijven. Ja. En de soort voor jou ook weer kennen natuurlijk. Als Ja. je maar één sprong, de eerste sprong heel best best en daarna was voor jou ook weer, ja, dan was het een setje van een oorlog in en dat wat de familie van ha. Ja, Sigrid Bokma op de zeeskans. Het zusje van Sietse Bokma, die we krijgen al in actie zeggen. Sigrid is een hele goede lapster en die vindt het hier heerlijk springen. Die zit er ik fut mooi in en die springt zeker heel Kijk eens. vier. Een beetje uit de Echt richting. wat uit koers, ja. Dat is spietig, hoe zie ze. Ik denk ik ga ze richting de 15 meter gaan. Dit seizoen nog net helemaal opdreven hebben ze haar gebruikelijke afstand. Meestal springt Sigrid toch wel een mooie 15 meter. Dus dat zal er goed vast en zeker uitkomt. Het is mooi waar, daar houdt ze van. Het is een mooie kans, dus komt vast goed. En er ook leppers bij die juist min waren leppers binnen. Die dat eigenlijk noffelijke vinden. Ik denk net dat er iemand echt een minwaarlepper is, maar er ben wel een peer die... Aan het eind, maar ja, er ben vast een peer die de voorbal bij,
voordeel uit helje. Soms dat het ik stil aan wordt er nou eigenlijk juist heel goed sprongen. Want dan gaat iedereen even in de rust en kalmeert wat. Ja. Ken ik zie voordeel, hè? Maar het meeste gevallen is een lekkere temperatuur op de blinde futten toch wel heel prettig. Ik kan me één lepper herinneren die het wel prettig vindt. Dat wie Marcel Vlaanderen, dat wie een Nieuw-Zeelander van Australië die hier bij een boer werken voor een periode. Wie een beer van een fan spelen rugby in Sint-Thuisland. Ja, die jongen die ran dwars door de wind heen. Hè. Dus die sprong ik het lauwste in Jouren, waar niemand graag sprong. Maar daar Kjell had het heel zwier. En eigenlijk alle wedstrijden in Jouren won hij. Het maakte net uit hoe het waren. Die jongen die kon kessenrocht toe en knalde dwars er alles in. Ja, dus dat wie wel echt een min waarspringer. Zeg maar. Nieuw-Zeelandse rots in de branding. Ja, precies. Ja, dat wie ik echt een bonk. We houden ooit een keer mijn rugbied, maar we konden maar 4 man net horen. Schitterend. Als je op de aaskans naar Bouke de Jong, ik van het Houtenskip in de leidershirt. Die zit je fut mooi in de stok en die Ja, kan ik zo snel makkelijk, klimmen. hè. Hè? Zo. Maar Skeef, heel spietig. Ja, hij Ja. brengt hem wel voor de finale. Die deed rug gaan en dan hier dat al wel richting de 21 meter gaan. Dus er Ja. zit wat in je hoed. Nou, stiekem een beetje jaloers op die klimsnelheid, hè? Ja, Zo snel ben ik nooit die geweest. heeft Van gewoon in de Bouke Deel. klimpeel zitten. Ja, Ja. Bouke is een lepper. Nou, dit is ik zo'n trainingsbeest en een natuurtalent. Want hij is wat op lettere leeftijd begonnen. Ja. Nou, dan heb je toch een beetje een stapje achter. Want ja, dan moet je alles nog leren. En het is toch een beetje gewenning, de sport. Van je draven, nou inderdaad een stilstaande stok staan. Ja, dat moet je wel kennen en wollen. En ja, daar moet je een beetje feeling voor krijgen. Maar Bouke die heeft er zeker een hele goede feeling bij. En die is ja, in de oude jaren ja, tot de topper van het wielrennen. Want hij draagt op het moment de leidershirt. Zijn seizoensrecord dit seizoen. Wie ik voor de actie PR. 21 meter 15. Dat Ja. zal... Ja, maar dat ben dikke afstand natuurlijk voor zulke jongens. ja. Bouke, daar zit nog wel volle meer. Als just hoe makkelijk dat er nou bovenin komt. En hoe vaker dat het in een seizoen bovenin komt, dan hing in hoe groter de kans is, dat steeds teruggroeit steeds maar. Dus het bent vaak wat geloksleppers die opeens een heel dik PR springen. Maar als je hoe snel Bouke nou die maximale lengte uitklimt, ja, dan best wel baas op de stok. Als je weer op de basekans en Douwe Abma, die hier krijgt wat een misslag. Dus die zal net helemaal tevreden zijn. Hoor. Dus hopelijk heeft er deze keer wat meer controle. Het een mooie aanloop. Het stok nou een stuk Ja. beter, maar uit Ik koers. weet net waarom. Hij jouwt het eigenlijk al een beetje op Ja. in de stok. Dat wie op zich net nodig, maar goed, buiten de sector dan heb je 0 meter. En Ja, dat is binnen de sector toch nog iets. Op de C-kans hier Noah de Boer weer. Zit bij Fut heel heeg in de stok, maar ik heb eigenlijk nog wat te hut hoor. Ja. Maar eerste sprong wie weet. Dus dan is dit in elk geval een afstand die ze del zet. Wellicht hoe ze toch heel graag een afstand hebben, dat zou kennen. En dan houden we de middelste scores. Isman Galema weer kleerst in. Ja, die wil ik wat zien litten Ja, natuurlijk. Sheet krijgt natuurlijk monster achter in de stok. Ik denk de sprong tot nota met de meeste dreiging. Ik ben heel benieuwd. Hij heeft die Sam Juster baanlijke uitsprong. Dus ik hoop Ja. dat we die Joet ik nog hebben. Als hij Sjoerd. toch deze stok uitklemt en daar gestrekt uit kan springen, wat hij kan, dan ben ik wel benieuwd waar we te lang komen. Nou weet ik net of het Isbrand zijn favoriete score is. Want hij had een keer op het NK je maar een centimeter verlen. Dus het is wat dat betreft voor hem net altijd de fijnste herinnering erom. Maar goed, Maar aan de andere kant, tweede weer op NK, dan doe je een stuk leuk mee. zeker. En op dat maar op 1 centimeter. En het wie ik heel 4. Dus ja, Loopt je wel dan- goed, hè? ja, heel sterk. Mooie insprong, ik voorzien van. Zeker, komt je er Ja. heel heeg. Kijk eens even. Zo, Nou! Ja, Ja. ik pak de leiding hoor. Ja, heel hè? best. Ja, ja. Hij verdraagt hem maar klim, wat op het einde, dat wie wellicht toch wat jammer. Ja, die wordt hier richting de 2020, 2030. Isbrand Galema van het Heideskip. Zijn dat ze de junioren voorbloeien kennen. Daar ben ze maar een paar centimeter er voorbij. Ja, Richting de 20, zei de stoot, 2020. Ja, ja, dat ga ik op. Oeh, Trein. oh. ja. Dan Je krijg je een 20 meter. toch. Dus die Vertekend junioren beeld. lopen ze naar voren. In elk geval wel de leider daar hè, in die senioren topklasse. Voorbij Freer Kramer van het Heideskip. Die daar zijn dan het 10 liter mai. Op de achtergrond Pieter Westra Van Burgum. Nou, van Burgum. Krijgt iets te vlak in de stok, hebben we toe aan. Dus ik hoop dat ze hem net heel veel verder zetten had en nou iets heger in de stok wordt. Ja, het hing het er een beetje van nou, hè. Je doet beter dan qua techniek, ja of nee? Ja, Het zit er wel zet beter er wel uit. beter in. Zo. Sure eens even.
Ja, stabiele sprong voor Pieter. Net een Femke met hele dikke uitzitters. Eigenlijk altijd wat stabiel, drijf jouw klimslagen en dan eruit. Er zijn op het moment een heel soort dames die heel stabiel fietje en heel springen. Ja. Dus dat is juist dat eigenlijk er best wel een wisselwerking is in wie er eigenlijk in de topklasse zitten. Omdat iedereen qua klassement heel erg dicht bij elkaar zit. Wat op zich heel mooi is. Brent Monsman, de regerend Fries kampioen. Bij de jongens. Bij de jongens, maar wat wel heel bijzonder weer natuurlijk, want hier begint van Zeker. het seizoen weer aardig geblesseerd. Ja, het sprint je nou ook bij heel vier. Nou, hoeveel voorbij zien 16 meter, 4 Ja, hier komt nou een 18 meter bij. Ja. Of centimeter. Centimeter. 30 denk ik. Ah, Daar zou er Krijg zeker net ik wel terug blij te mee zien, wezen, maar het kan wel een stukje verder. Werry verschilt een sprong bij de vrouwen technisch Sjoen van een sprong bij de mannen. Zo zou daar antwoord op jou Ja, dat is een moeilijke vraag. Ja, de man die bent natuurlijk ook gewoon wat sterker, die heeft wat meer spiermassa mooi. En de loop is ja, in die zin eigenlijk gewoon volle krachtiger, want de stok stiet bij hun volle vierde. Dus ja, daar zit gewoon het verschil in, eigenlijk onder wetter al, dat zij de stok volle vierde stingen hebben. Ja, dat is moeilijk in te springen natuurlijk, dat iemand onder wetter al een meter meer heeft. Ondertussen zullen we even gaan naar Freek Kramer, want die ken ik Dat is heel mooi, vier. hè? Ja, zo, dit wordt een vierde sprong, ja, maar skeef. Verrogs. Want van mij krijg ik naar rechts. Ja, er gaan wel meer naar rug. Sommige naar links, maar terug te sporen is het lastig, zat te zien. Maar ja, zij zijn dus wat sterker. Ze springen eigenlijk al je maar maximale lengte. Nou, er ben net een soort vrouwen die dat ooit bezocht hebben. Dus ja, als je de lengtestok al net hebt, ja, dan wordt het al heel lastig. Maar Doop is wel in de buurt van die mooie sprong. Ik spring wel mijn maximale lengte. Ik net altijd, want dan wordt de insprong heel stabiel verwijzen. En nou ja, eerlijk is eerlijk, als de rest het net doet, dan heb ik het net nodig om te winnen. Om een record te springen, ja, dan zou ik hem toch, zal er een tapje bij komen met hem. En voor natuurlijk de beste record haast. Ja, momenteel ben ik inderdaad recordhouder. Zit er ooit nog een kans in dat je in de buurt van het record komt? Ik heb vanmiddag eigenlijk best wel heel goed gesprongen en dat viel ik wel heel goed. Dus ik denk dat het wel kan. Maar ik ben natuurlijk eigenlijk stoppen en ik draai dit seizoen wel gewoon wel leuk mooi. En dat leuk mooi draaien, ja, dan is een recordsprong wel... ja, die de wetter helaas. Die had dit seizoen al een 16 meter sprongen, dus die had de vierste afstand in Friesland op papier staan. Maar ja, daar zit ik al aardig dicht bij in de buurt, dus het kan zeker, want ik hier nog heel wat stak oer en maar die paar trainingssprongen die ik maak, herken het echt nog wel een stukje beter. Zo is er nog onscherpje in. Ondertussen zeggen wij... Ziet ze ketelaar. Ja, hier krijg ik een hele mooie sprong. Nou komt er een beetje hangend in één sprong. Ja. Zie je wat zwier uit? Ja, die krijgt zien PR verbeteren met een nieuwe PR 20 meter fjouwer. Ja, sprong daar naar het wetter in. Ja, Dat doen we vaak om een PR te vieren. Ik zou er als coach net heel blij van worden. Want, nee, waarom net? Nou ja, kennelijk zit je het in de goede vorm en in de flow. En waardoor als je het wetter inspringt, dan helpt hij zelf helemaal uit de wedstrijd. Dus Mentaal bedoel je? Ja, tuurlijk. Ja. Terwijl als je die PR verbetert is maar 90 centimeter, ja, dan koert je het wel eens een hele goede idee voor die wijze. En zwemmen is ik zwier, hè? Ja, onderschat het net. Als er het wetter in valt sticht bij Iran en is het Kost heel ook lang weer weer energie. omzwemmen. Dat kost best een soort energie. Je moest Ja. dan weer omklaaien, je moest wat hudder, er is Ja. minder tijd om even maar die coach te lezen. Wat durven we? Dat helemaal. En mijn grootste les in mijn carrière had toch best omgaan met teleurstellingen, maar ook omgaan met hele goede sprongen. Mijn coach zei altijd, zodra je achter op een kans bent, dan telt die vorige sprong niet meer, dan ben je bezig met die volgende sprong. Dus of het negatief of positief weer, de knop met om en elke sprong is weer naar je wedstrijd. Ja. En nou ja, als dan de wetter inspringt, halen ze zelf er toch uit. Dan Rob. komt Arne Galema weer aan. Beste Veel loper. aanloop, ja zo. Zit eigenlijk best wel Ja. gauw heen in de stok, maar Drukt hem iets zo rechts bij de insprong van mijn Ja. gevoel. Maar de kenmerkende hierbaan, Onne Galema van Hilaert. Ja, Arne had sinds 2 jaar nou een bril op. Dat zullen we net heel vol binnen het 4 jaar. Maar ze zegt wie dermate slecht worden en mij zien aanloopsnelheid. Hij zei, ik kan gewoon onvoldoende focussen op die stok om hem lekker te pakken. Ja, het ik had dacht dat het een hierbaan was van nee, deze het is, afstand. het is de maar- bril. Ja. Maar het helpt krijgt al on. Ja, die stokken die Ja. staan saf verschrikkelijk 4 voet. Dus dan was op die maximale snelheid in de stok. Ja, dan is het wel lekker als het hem goed just. ja, in een split second daarom heb ik een soort dus ambitie in Sint-Wurg. Om, nou ja, mocht het toch een keer misgaan, dat je net Een beetje de alle Edgar tosten Davids van kwijt het binnen. wielen hebben. Die voetbal ook maar bril op. Ja, we hadden wel vaker gewoon. Björn Wolters heeft vroeger ook een bril op natuurlijk met springen. Dus het gebeurt wel meer. Als je weer op de zeeskans naar Mara Mara, Dijkstra. ja. We hebben het Gregorin die Oh, ja. eigenlijk zo in vorm is en helemaal weer voor het wiel in is.
het mooi traint met de senioren. Nou, dat is de Shen. Sterke aanloop, maar vooral die insprong en dat klimmen is heel sterk worden. Ja. En daardoor springt ze eigenlijk makkelijk best wel 4. Iets Maar- te vlak, nou denk ik. Ja, het hier nog wel een stukje verder kennen, maar ik wil een liedspitsie dat ze graag de holle ernaast doet. Ja, Ja. dan terug te sporen is dan toch lastiger. Is in de buurt komen van, of is hij in de buurt komen van Femke Rispens, de leider daar bij de vrouwen? Nee, hè? Die Dus je 15 daar, meter. Dus je eerst gaan op terp trainen en dan Ja. vertel ik aan even hoe we een beetje die leider van de wedstrijd volgen hier kennen. Ja. Ik ben heel benieuwd naar Germ. Flair krijgt omheen in de stok. Gaat om de leiding met die 20-4. En toch klommen de stok al uit, nevens mij. Ja, Dus maar helemaal bovenin, in maar- die zin hopen we dat het toch wat verder kan nog. Want Ja. ja, als je de stok al uitklimmen, dan is er niks extra's meer oer. En we moesten wel het uit. En de Germ is wel een jongen die de stok wel in de bocht loeken kan. Dus dat kan katapulteerd worden bij Ja. de uitsprong. Zeker. Zit er wel goed in, best aan maar heeg, maar Nee. dit Nee, is gaat te er net. enthousiast. Dat die coach. En Hij is er net zo blij mee. Dit wie het. Nee, in het zandbed zien we nou net, want de Germ leidt natuurlijk in het water. Maar als we aan het zorgen in het zandbed zien we baltjes lezen. En het baltje leidt op de vierste afstand van de dij. Dus zak hem een beetje een inschatting maken of ze bij de vierste afstand van de dij in de buurt komen. Ja. Zit ondertussen Naak Brandsma staat klaar voor zijn sprong. Zijn kenmerkende voorbereiding. Hoe wil ik hem pakken? Ja, Nart is eigenlijk een van de eigenlijk op het moment de enige die maar spike springt. Dat is wel bijzonder eigenlijk. Dat binnen de seconde die ze eigenlijk gebruiken in de atletiek om sneller te draven. Dan hebben ze meer grip. Ja, die gebruikt Nart om eigenlijk zijn aanloopsnelheid te verhegen. Wat denk je hem daarvan? Nou, de consequentie is dat we met 2 banden omspringen moesten. Want ja, dan wil ze wel grip hebben met 4 lappen. Of met klimmen hier, hè. Nou, dat gaat nou Nou, hartstikke Nart. best. Jongen, jongen. Zo. Ja, Nou, die neemt Naak helemaal de leiding. Brandsma. Oh ja, Naak. Naak is Dus, de eerste die op de 20 meter komt. Ja, De zeker. senioren. Dus die spijs ben zo gek nog net. Kan ze zeker heel veel mee springen. Ik vind het Ja. zelf net fijn. Ik mag graag op lid voeten. Maar Maar Naart had het, de consequentie dat het klimmen zwitter gaat en dus iets trager gaat, neemt er voor lief. Maar het feit dat het de stok op deze manier verder zetten kan. Het zijn al je afwegingen die, Ja. die het meespelen. En je hebt in elk geval wel waarschijnlijk dan zijn beste afstand van het seizoen. Als Ja, die dit- hier ja, over de dit- 20 dit- meter dit- is, dan 20, 50 springt er. sure eens even. zo. Naar het Ja, brand. het is ik een dikke 20 meter. Pak de overalleiding, Ja. junioren even met de plak zetten. Safir sprong hebben we het nou dan nog net zien naar het brandsmeier. Ik Ja, we zit binden ondertussen dan net. even naar Michiel te zien waar hij de stok op zet. Ja, maar dit is bizar. Miguel heeft echt de Die- stok heel vies in. Hij heeft voorbij de meeste senioren. hij gaat hem oer de 12 meter te staan, Ja, voor wat ik zo snel zeg. ik denk echt dat er net een soort senioren binnen die de stok des stenen. Nee. En dan ik nog op boven dat is hij heel erg lang. En dat zorgt Ja. er eigenlijk voor dat de stok onder water nog verder staat. En dan eigenlijk op 4 dat er met de hand steen het is eigenlijk nog krijgt niks. Als dat werkelijk is maar hol, dan Nee. giet het soms als 3 meter de hand uit. En Sprong krijgt wie het? relatief heeg pakt er hem nog. Cross in lengte en de sticker zit vrij heeg. Dus Zeker, ja. Als je eerst even naar de C-scores. Boustra. Sanne Boustra, Rennen. ja. Die zit Nee, mooi in de dat stok, ze- maar die helpt het lang net. Nee, ik denk wie het. Ja, Wiert is helaas toch een 0 meter. Ik al zit dan best wel mooi in de stok, maar ja, krijg er eigenlijk niks van waarom. Een Wiertsprong en een hele mooie sprong zat dicht bij elkaar. Ja. Krijgen we dan nou eerst Michiel Silstra daar? Ja, dat denk ik wel. De scores hier het meest dichtbij voor u. Heel benijd dan wat dat opsmiet, die lengte. Daar komt er mij zien oren in. Ja, lengte natuurlijk, maar ik hoef 4 hij de stok steen. Hè. De Sure. combinatie van beste Ja. insprong. Ja, dit wordt een hele Ja. mooie sprong, maar scheef. Oh, Ah, ja. je loopt er me toch nog aardig bij, hè? Nou, Ik hoop voor hem dat dit binnen de sector is, want het is best wel een leuke afstand. Zo. Want anders Ja, dan dit het is er een, 0 meter of ja. een njontje Een meter. heel even jongetje. Het maakt het nogal een verschil. En wil hem graag Ja. in die finale. Je ziet ze Bokma, ziet krijg ik al heel mooi in de stok, maar helpt het Nee, net. had hem nou net. het er dan toch wat brocht, Michiel Silstra? Die stok Safir delta set? Ja, natuurlijk brengt hij dat wat. Als er maar omzetten is, dat is in ieder geval wel derde punt hellest. En nou ja, daar ben je eigenlijk het hele seizoen druk mee bezig om dat punt in op te zieken. Maar in het begin van het seizoen zie ik van hey, hoe vier ken ik die stok eigenlijk? En dat bezieken steeds een beetje verder te krijgen. Jontje 8. Nou ja, dus hij telt. Hij heeft Net geluk. boet in de sector. Nee, wanneer is het boetende sector? Ja, we hadden inderdaad constant door sectoren. Vanuit het hart van de scons, zo'n hele meter op zijde rekenen. Dan komt het boet in de sector. Dat is van oudsher een veiligheidsissue. Om te voorkomen dat mensen sabots scheef gaan en met trok klimmen, zodat ze eigenlijk bijna voor de oren scons te landen komen.
Eigenlijk is het een beetje ontmoedigingsbeleid om dat te voorkomen. Zo van, nou, die sprong telt toch net, dus laat hem maar rennen en maakt je er maar een veilige landing van. En kent het publiek dat zien? Wanneer het boete Nee, sector vroeger is? gingen we Ja. de lintjes onder lijn in zo'n bed op zo'n hele meter, maar die hebben we de laatste jaren eigenlijk die al net met zien. nee, die ben vet hellen, want alles wordt nou digitaal geknitten, dus ze zijn in die zin net echt meer nodig. De afstand weten we in principe wel, dus soms dan kerst dat ik waarom zijn en hoe vier het maar eens kevi. Maar hij zit hier nou net heel mooi in de stok helaas, maar corrigeert het nou wel aardig. Maar dan is het maar goed dat de stroomvoorziening je weer stelt is in Burger met die stroomstoel. Ja. Want oors dan die dat wel problematisch worden vanzelfs. Ja, wie van je nog even spannend dat we überhaupt springen kon, maar Hoe het komt is al dat? geslagen. Dat is al hier droom, heemles van die stroomstoring? Het is al geslagen. In principe kunnen we eigenlijk springen zonder stroom, maar dan heb je van die mooie stoplocht. Dan krijg je al hier een hele minuut. Ik hoop dat het goed is om uw sprong de stok te zetten en een sprong te maken. Dan hebben we van de scans al wezen. Ja, de hinder dan even net bij wist. Ja, dat is net helemaal 100% eerlijk. Maar goed, kan er wel sprongen worden. Maar de meterage doet het ook net. Die doet het in principe op basis van accu's, maar net heel lang. Nee. Nee, zonder stroom ben je nergens. Dan hier wij dit ook net bij opbrengen kunnen natuurlijk. Ook Jan Hilde daar weer, uw man met het clubhart. De vrijwilliger in hier Ja. zien. Hij is een jongen die best makkelijk klimt. Net de loop. Zit nou te heeg in de stok, dit redt er net. Nee. We hadden wel eens even, we zitten te vlak in, we zitten te heeg in. Ja, daarom plakken ze dus een sticker op de stok. Zien we af en toe in beeld. Dus je bij ook Jan en Giel stickertje. Die plakken ze zelf op de stok en dat is de hoogte waar ze hem pakken bollen eigenlijk. Elke keer maar van tevoren die stickers erop plakken. Ja. Ik heb nou bij Rutger Piers, maar op de middelste kans even patiënt. Die pakt hier inderdaad precies de stickers. Maar die komt er toch heel mooi in de Ja, stok en maar heel heeg. Uw koers, maar koers, maar wel de hoogte. dit is wel een fijn gevoel. Want als je nou nog rug door krijgt, dan heb ik een hele mooie afstand. Je krijgt wierd, dus dan zullen er nog wel blied wezen. Maar Ja, maar door mits de het, sectoren hadden we deze wel heel spannend. ja? Ja. Dit spant erom. Dit spant erom, maar als het zo heeg zit en dan En dan krijgt spring 8 meter springt, dan best wel een heel eind uit de richting. Je hebt er dit seizoen naar de 9 meter 70. Femke Risk is ondertussen zich aan het concentreren. Je krijgt al een mooie stabiele sprong. Makkelijk, best wel 4. Ja, zeker een mooie 15 meter. Dat is, nou ja, nevens de afstand van de lijst dat die het eigenlijk heel mooi, weer een 15 meter. Maar daar zit wel meer in. Als er nog een klimslag bij komt, dan gaat ze richting dat lintje. Ja, dan gaan we hopelijk richting de 16 meter. De tweede lijn, daar, mits die zichtbaar is, laat er op 16 meter. Zit je, Ja, ik ben goed in de deze is stok, goed. komt nou een stukje heger, heb ik het idee. Ja, ze Maar- gaat er weer doorheen. Ja, als ik hier correct doorheen. Dus uit- Femke Rispens. Dus je een heel iets beetje dat oranje baltje lezen. Dat is dus fictief zo'n Femke haar eigen baltje wat hij leidt. En daar springt ze dus hoe in. Dat betekent dat ze haar eigen liedende afstand gaan gewonnen. We zien ook nog een geel baltje. En dat is het baltje van de Femkes. Die bloot lezen, omdat we Azen ook nog een finale springen. En dat baltje is dan de indicatie weer voor de Femkes afstand. Ja, duidelijk maken. Heel goed dat we dat even mooi in beeld gebracht hebben. Die baltjes daar in het zandbed en de uitlis erbij. Ja, Van ik denk Bart. dat Femke nou helaas toch net die extra klimslag in wat we wel eigenlijk in hoopt. Ja. Want ze komt eigenlijk dus nagenoeg op dezelfde locatie. Dus ja, dat jou toch een beetje on dat ze op dezelfde hichte uit de stok wel komt. Ja, nou, Femke had de laatste training en ik een beetje moeite om die laatste slag alsnog heel snel mee te pakken. Steeds maar een beetje onleerd van hey, 2, 3 klimslaan en maak eruit. Ja, dat is vaak ook een beetje een ritme geweest in het begin van het seizoen inzist. En dat moest even een keer erop breken. En dat is eigenlijk wat ik bedoelde. Mijn Freek Kramer kreeg dat als die stak in één keer uitklom had en dat dorst een paar keer in de wedstrijd, of mijn Bouke bedoelde ik dat, dan komt die gewenning erin. Dat is trofvlam steeds maar naar boven toe. Ja, daar bent toch wel een soort lepenzet. Zeg maar, misschien krijg ik een hele switch met Isbrand Gaan, maar die vertraagt het toch wat op het Ja. einde. Ja, en dan leest toch uiteindelijk een klimslag erin. Hè. Ja, dat is natuurlijk spietig. Want hoe heger dat in de stok zit, hoe verder dat in dat zandbed komt. Ja, precies. Als je weer naar Rutger Haanstra. Een mooie Die, stylist vind ik wel. Rutger Een Haanstra, mooie die kan stylist. heel goed Ja. springen. Ja, die is technisch Waarom? heel sterk. Traint Ja, niet zo, gewoon een- trainingsbeest. Ja, een veel te stok goed Ja. aan, kan vaak goed sturen aan een stok. Nou, dit Ja, is die viel nou ik fut. Dit weet ik net, Nee, maar goed, dit is wel Dat duidelijk. dan echt 4 te 4. Maar dit is een jongen die wij Rob als Friesen eigenlijk vaak van wij zijn net zo goed in corrigeren. Hollanders zijn volle beter in corrigeren. Die ben daar kennelijk mee opgegroeid. Wij Friesen zijn vaak een beetje lomper, een beetje stugger in het bezieken die stok nog recht door te krijgen. En daar is Rutger absoluut geen voorbeeld van. Maar dat is een super stylistische, atletische jongen. Die heel Sigrid mooi stuurt. Bokmeijer. Zo, die zit ik heeg in de stok, ja.
Ja, dat wordt zegt je een meter. Zo. Toen zei ik het correct al. Ja, Toen is zeker. deze voorspeld. Ja. Zie, Pas daar krijg is ik de wel gaan goed we in. hier van Marit van der Wal. Nou ja, Die Sigrid liep mag toen je haar, mag je graag seizoensrecord springen. in, Ja. Kijk Ik denk eens dat het even. overal zo'n seizoensrecord is, denk ik. 16 meter. Ja, die wie zegt je. Nou is er wel krek voorbij het lijntje. En het lijntje kan wel eens vertekenen Ja. geweest. Dus ik durf het net maar 100% zeker niet te zitten. Nee. Het is Sigrid Bokma die het oer de 16 meter liept. Hebben we al een correcte afstand. 16 meter fjouwer. 16 of jou. Ja, dus noteren we. eigenlijk net het seizoensrecord. Die is 16. Ja. Dus ja. Nou, dan kies het Maar wel, dit en Femke wel de Rispers afstand daarvan breekbaar komen. meidje, denk ik, hè? Zeker weten. Ja, Ik Dit denk de dat kloppen Sigrid vrouw het nou. klassementpensioen hier eigenlijk ik heel blij mee is. Ja. Dit dat is zijn mooi, goede mooie zaken. afstand. Dan krijgen we Bouke weer op de middelste seconds. Bouke de Jong van Parrier. Nis krijgt de wakker knipper en zit er boven in de stok. Maar gewoon redelijk naar rechts uit koers. Ja. Dus dat die nou weer recht toe te gaan, dan En doe al een jotje meter 20. hebt er het baltje van naar het heen. Ben ik van overtuigd. Tje. Dan gaan we de 20 meter heen. Hè. Komt er maar Het is zijn een hele oor in. sterke aanloop, mooie insprong. Ja, dan Gieter. Ja. Hoppatee. Is Ja. er al ja, Ja. zo. Ja. Dit wordt heel vier. Dit Daar wordt komt die heel 21 vier. meter. Hoppatee. Ja, zo. Dit is een dikke 21 meter, ja. Die rolt je zat de parasol Ja, de in, maar hij is zo blij. Nou is het dek voorspeld. We gaan door de 20 heen, hè? Ja. Nou, dit is een dikke 21. Sorry, is hij in de buurt komen was hij 21, PR? Dit is 21 Dit is een dik ongeveer. PR. Ja, het is een PR. Mits het baltje een beetje goed luidt, want ja, die hebben het al Nee. nodig om je te zien. Dus de commentator van de FLB had het al over het Fries record, 2168. Ik denk net dat we... 64! Zo. De tweede afstand ooit in Friesland. Zo, de Het is mythes. echt heel knap. Ja. Wat ik Die zei, waren ook is opgeschreven. wat letter begonnen, maar dat juist net meer. Dat verschil is net Nee. meer te zien. Bouke de Jong. Die Ja. maaien we noteren. Dit is de tweede afstand ooit van Tron Fries Liep. Maar dit ken ik best wel eens een scoresrecord wezen. Maar dat weet ik Het zo net niet. scoresrecord. Pakken we er even bij. Het scoresrecord staat op 21, 94. Oh, zo, dat is weer een Oh, heel ja, aardig de record. Groot. de Groot. Ja, dat is dan toch op een NK sprongen. Want ja, Ja. als dit de tweede afstand in Friesland is, dan is de consequentie dus dat het er een Hollander lept is. Ja. Maar Bouke de Jong die liet hem je zien. Onvoorstelbaar toch? Ja. Zeker. Maar nou hebben de junioren toch nog wel werk. Ja, Dan weet ik het net, dat die junioren Joet wel, hier winnen gewonnen, dan hebben we Nederlandse kaarten pakken. Ja, dan hebben we een hele speciale jong. Maar jongens, 3 centimeter van het Fries record al. Je wist hem hartstikke kwijt west. Nee, Nart had hem, hè? Van Nart, oh ja, zo natuurlijk. 21 Sorry. meter 68 is Ja. van Nart. Ja. Ik liep Jerry, denk ik. Nee, net. op het Fries kampioenschap. Ah, zie in Weensum. Ja, wat een wedstrijd om een Fries record te Oh. leppen. We douwen af maar weer. Hopelijk voor hem is de sprong een beetje beter, want die is nog net helemaal in vorm. Maar nee, ik ben net. Voortsturen, te volle corrigeren. Het is zo twijfel in de sprong, Joet. Als je nou op de middelste score staat, denk ik Isbrand Galema. Want die ziet er al helemaal clear van, die komt er zelfs al om. Ja, die wacht net op de stok. Nee, die Isbrand springt wanneer hij zin heeft. Nou, dat is te zien, maar... Hij had hem Nova, hij had hem. Hij gaat scheef, spietig. Hij had het sjoen van Bouke en hij had de zin niet, denk ik. Ja, onvoorstelbaar van Bouke de Jong dat hij dat kleerspeelt. En Bart, door zeiden ze het al vooral, dat zit misschien een beetje in de lucht, in de brotsige omstandigheden, dat we hier door de 21 heen giet. Nou, het is hem slagen. Zullen we Dik nou Noah de gedrukt. Boer, die zit ik weer mooi in de stok. Ja. Die krijgt ik de tiert om te klimmen Ja. hier. Zo, die komt heel heeg, hè? Ja, die gaat ook richting Ja. 16. Ja, de stok heel vies in, dus die springt dan Dat ik kon ook gauw wel eens heel richting vier. een PR wijzen van Noah. Ja, nou HPR is denk ik een dikke 50 meter. 43. Nou, Ja, dan is het daar al Oh. voorbij. Nou, ik denk Zelfde omhang je. even nadenken. Dan werd het spannend tussen Sigrid Bokma, Femke Rispers en Noah de Boer. ja, dit wordt spannend voor haar persoonlijk record. Maar ze mengt zich wel in de top 3. Ja, De stok is wel haast op, dus om het nou nog volle vier kennen, dat is 33. lastig. Oh, haast een IPR, correct net. Maar de vrouw liep op dreef, joh. Dat is fijn om Dat te gaat zien. Dat hartstikke mooi. nevens de oude weekend ze weer in, nou zelfs de 16 meter springen. De oude weekend
zitten ze rond de 14 meters. Ja. Dus er zit echt een hele stap in. Nou, op alles kansen is heel mooie sprongen. Dus, Zeker. die gaat hartstikke mooi. Als je waast op de basekans naar Brent Monsma, die Fries kampioen dus wie bij de jongens vorig jaar. Nou ja, dat jouwt wel on dat hij een hele goede lepper is. Maar ja, nou met het opboksen in de junioren, ja, die dus toch wel heel vier springen. Ja, fysiek vaak echt een heel groot verschil. Als het eerste hier junior bent, dan best vaak weer het lietse jonkje. Terwijl als het laatste hier jongens wie is de grote bongel van het stel. En Brent is van nature al een groot sterke vent. Maar dan maakt er niet een keer zien jongens als Michiel Zijlstra. Ja, die kennen hem bovenop een kop zien. Dus, Nou, is McGill ik wel uitzonderlijk die is lang echt natuurlijk. uitzonderlijk groot. Ik ben uitwaard als eerste, God. Ik denk Brent. Pieter zit echt in de concentratie op de dames. We hebben een heel soort dagen gelijk natuurlijk, zo altijd beleven. Ja, dat zie je correct zien. Dat zal... wacht eens op mijn koor. Tactisch om even mooi uit te zoomen. Dus we Ja, kunnen ze gaan gezellig exact maar zien tegelijk. twaalf dagen. Heel daar knap. komen ze. Brent gaat de hut oren. Pieter zit Zo, helemaal Pieter stil. zit stil, spannend. Oh, dus hij Maar- loopt hem zelf om. Ja, helaas. Maar voor Brent zeker eigenlijk ik nog wel een mooie afstand, centimeter. Maar goed, Ja, dat hier volgens mij centimeter. krijg ik ongeveer. Hier weet dat er kleren is voor Joert. Brent Monsma van Weesem. Je hebt er dit seizoen een zandje 64. Dan komt de krek net onder, denk ik, hè? Nee. Nee. Brad Joert net. Nee. Nou hebben we Freek Kramer op Freek, middelste waar- skans. Die ken ik zeker nog mooier dan in dat geweld. Ja, die Freek gaat zit mooi in echt dit stil. geweld. Zo, Nee, dat is die God, dik stil. dat Maar echt deze scheef. kant op. Heel spietig. Hij let hem Ja, ik wat erin, want de tactisch. meter die stiet er. Ja, dat is dus wat we bedoelden. Soms wachten we even op elkaar. Dat Ja. kan Ja. heel verstandig wezen. Maar Freek gaat Safir het koers, die weet zelf ook van hey, dat had geen zin om terug te springen ook. Nee, maar het is soms wel eens moeilijk als je zo bezig bent met het klimmen om toch ik naar beneden te zien waar ik landen. Ja, ja. Want het wordt Ja. altijd adviseerd om naar het topkata te zien, want anders heeft misschien een misslag. Want ja, je wil wel zien waar je beet pakken. Maar we hadden jij er al aan, tinker om. Zelf even Sjen betekent dat. En van bovenaf is toch het beste inschatten zelf waar ze uiteindelijk de landing is alvast komen. Zeker. Ja, wollen is vaak het fierst, maar dat lukt net altijd. Ja, we zitten even in een cyclus waarbij de trailers, de trainingskansen elke keer ongeveer 80 kleer binnen. Ja, dat maakt het voor u wat lastig. Maar voor het publiek is het natuurlijk wel spectaculair om op Takkelijke alle tiert. kansen een beetje Ja, beweging natuurlijk. te zien. Nog meer spektakel. Voor ons verslag is het lastig, want het is elke keer even pauze ten tijde dat de jongens en famkes de stakken ontzetten binnen. Ja. Maar, Ik kan het me voorstellen. Ja, ik denk dat we eerst op de basekans denk ik ook. hier hebben hier. Hè? Dit is Sietse Ketelaar weer. Eerste sprong Ja. heel best, persoonlijk record. Ja, die 20 meter fjouwer. Ja, en tweede sprong toch iets te volle weg. Sietse mijn beetje in. Dus ook dit hier voor het eerst volgens mij, want Sietse sprong voor het hier nog net mijn beetje. Dat zou ze kennen, ja. Het is ook moeilijk te zien dat ze er moeilijk met naar juist. Dat ze tegen juist ja, net. ze gaan nog al je zwarte bitjes, dat valt wel iets meer op. Die ligt loopt wadden achter Germ Terpstra. Zo, Ja. ja. Ja, Miguel op een die kwam er centimeter. net aan toe. Waar zit er bij hem nog progressie in? Sietse zit op alle fronten nog op progressie. Er is een lichte jongen, er kan nog wat massa bij. Ah, zijn aanloop is sowieso wel heel mooi. Zijn insprong is ook heel sterk. Ja, hij had nou dus... Ja, ik zie wel, insprong is heel sterk. Maar dus eigenlijk correct net, want hij had eigenlijk wat de sweep in de stok Ja, hier hing het er slaan. wat in. Het toch dat er ja, eigenlijk het hem zelf heel moeilijk maken. Hè? Af en toe talent ha. Ja, Hanneke West is zeker een talent. Maar ja, die komt er net helemaal aan toe nou. Hoera! Hanneke is Joetje. Jeetje. Ja. Dus dat wordt even voor haar jeugd hier in het Hoe oud publiek. is ze winnen? Jontje. Jontje hier. Hanneke Westert van Snits. Die heeft bij Driels. Zij sprong 2 keer wierd. En nou een afstand van... Wat zal het wezen? Daar komt Arne Galema aan, een van de Galema broeders. Maar een enorm snelle aanloop. Pak je de stok wel goed beet, maar Ja, iets roeg. Maar, ja. Dat ben ik wel een beetje wend van de Ja. Galema broers, dat het soms hier en daar wat roeg gaat. ja. En Zo dat net vind ik dan ook tevreden altijd waren wat jammer. Ja, baalt een beetje. lijkt het wel. Het is altijd goed te zien of hun tevreden zijn, ja of nee? Ja? Nou, Hoe is Arne- dat? Ja, daar wordt wel eens wat in de Onder tuin plekken. omslaan. Het, Oh, ja, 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 ja. De afstand weet ik wel, de sticht gooit. Altijd vrij duidelijke expressies, zeg maar. Ja. Man. Net te missen. Als dit op zijn plak, dus die weet ook dat er kleren is dat het de tas inpakken kan. En dat zullen we toch jammer vinden, want volgens mij is Arne zijn PR ook hier in Burgum sprong.
Ja, hij weet ik dat het 4 kan natuurlijk, want dat hebben we natuurlijk Craig Schumacher en Bauke de Jong. Dus Ja. hij zal graag ik nog even terugspringen willen, Ja. maar helaas, Joert net. En vergeleken met Bauke had Arne natuurlijk die stok gigantisch volle vierde te staan. Dus dat die zo heeg als een Bauke komt te zitten, ja, dan gaan we toch echt wel richting dat Fries record. Ja, of die 22 meter. Of de Ja, 22 meter. Ik weet dat ze heel graag, ik toch ooit weer met Jaco mooi wel in die 22 meters. Maar ja goed, ze hebben hier een traint ik wel, maar Ja. een soort sprongen ik met Jaco de Groot uit Holland. Maar helaas komen ze er net helemaal ontaan nog. Nee, Het Nart Bronsma de potentie om Joet zijn eigen record te breken. dat weet ik niet of dat op dit moment in die vorm is. Alleen de vorm is ik wel weer heel relatief begrepen. Als die stok een keer stilstaat en lijst de handen bovenop, ja, dan weten we net hoe vier het komt. Er zit soms ik een beetje geluk in. Ja, Ja, vervelend, maar wel Ja. weer. Als je wil Mare de zit Zeeskans, ondertussen met Mare Dijkstra. Die, Binnen verleden weken? ja, het Arun de 2 wedstrijden woont. Nou, dat is zeker heel knap. Zeker dat je zijn comeback mooi ziet. Dus die wil graag ik mooi dan in dat geweld. Zal ze wel een PR springen moeten. Ja. Nou, die zit goed in de stok, maar Oh. nee, zij had het goed net. En Germ Terpstra. Hier op de eerste scores. 20 meter 4, Ja. vierde steen. Tweede sprong weer wat Hij wil verder, hij gaat Maar dit- verder. ja, Zo, ja, hij ja. zit heeg. Germ Hij gaat zit ook de heeg in de 21. rug. Germ gaat ook de 21. Ja, zo. Oh. Oh, een beetje uitkoers. Dat is echt spietig, want Ja. hij kan verder. Ik denk dat het eruit en hij raakt het volgens mij een beetje geblesseerd. Had ik hem zou besturen. Is in ieder geval de lucht even Gelest? kwijt. Ja. Ja. Hij verbetert zich wel, Ja. maar hij gaat net naar de afstand die er in de hollen hier. Net na zijn seizoensrecord van 21 Olven. Ja, dan hebben we inderdaad op de middelste scores Nart, we hebben het Craig Orhien. Ik denk Ja, dat Germ wellicht, al een eh, beetje aan dat Zandbed het is. Maar als ik hem schuil aan en ik ken Germ een beetje, dan... Ja, zo ben ik ze baas. En dan hebben we nog even een pauze. We hebben het nog langer ronde Ja. op kletsen. Maar ja, eerst Nart, want ze zat er echt deze ronde aan mooi te zien. Ja, Nart is al wel wist van de finale praktisch jongen. Maar zijn 2050 van krijgt. Ik geloof net dat hij nog 4 man nog in gewonnen. Ja, hij zal zeker al heel blij wezen met die oude staan. Ik omdat het in het klassement komt. Maar ja, het brandt natuurlijk in. Hij wil ik verder. Een sterke aanloop. Zo. Ja. Mooie insprong. Wel mooi heen. Hij heeft de controle, maar hij houdt het toch op. Waarom deed hij dat? Nou, het Ja. is ook net dat er echt uit koers ging. Dus ik denk dat het dan net heel lekker in de stok kwam. Ik denk dat Ronfield had van hey, ik wil net verder als die 2050 op dit moment. En dan spaar ik mezelf mee. Ik vind het goed. Nart wordt ook een beetje ouder natuurlijk. Maar ik kost het dan op dat moment zoveel energie. Daar staan al bezig bent met de sprong die ten komen. Nou ja, als je wist van hey, ik ga sowieso die 2050 net verbeteren. Ja, waarom zit dan die explosiviteit al nog in deze sprong gooien? Ja, dan heeft dat net z'n volle doel. Dan kiest hij beter sparen. Ja, het is voor het publiek wel jammer natuurlijk. Maar Ja. ik dit hier wel een hele mooie 18 werk in. Het is een beetje een voetbalploeg die met 2-0 voor staat en tegen we horen geen tred of vierde meer Precies. bij te maken. Ja, nou, zo'n beetje. Ja. Maar ja, ik ben anderzijds wel met naarting is. Op een gegeven moment komt het op een leeftijd. Ja, die klappen worden toch echt wel een beste impact. En dan haast herstel nodig. En, Ja, als het ik beslissing zijn seizoen, ja, het is Sint-Wurg iets meer verspreid en iets minder druk in het seizoen. Maar voorheen sprongen we op wages en sneus, 2 keer in de week. Nou, als er nou ook naar trainingssprongen mooi was, daarnaast, dan is het ook best wel een drukke week. En als er bijvoorbeeld vergelijkt is met de atletiek, dan bouwen ze 2 weken van tevoren al oude trainingsintensiteit. Maar je springt zo 2 keer in de week op wedstrijdniveau. Ja, en dat is best wel een impact voor het lichaam. En dat een hele simmer lang. Dus juist ik wil aan het einde van het seizoen, komen de tapejes wat er vast in, weer de fysio-afspraken maken. Ja, dat komt er echt op on. Dan begint het er niet te hakken het seizoen. Zeker. ja, over het algemeen staat iedereen in september. Nou, dan ben ik ook wel even 4 jaar moe. En dat is net alleen nog fysiek, maar dat is mentaal ook. Want, dus het is toch van eind mei tot eind augustus. Het is gewoon on. Dus, Ja. Haast eigenlijk in dagen vrij, want als je een slechte wedstrijd draait, haast maar storen thuis alweer trainen. En dan wordt dat weer aan die mindere punten weer. Hier komt Michiel Zielstra bij de junioren. Ze zich mengen worden. Ja, hij in die zit 20 goed in de meter. stok, hè. Dit is beter. Ja. Dit is volle Ja, beter. hij Hij pakt de komt wel. leiding Ja, over. zo. Ja. En dan ziet er nog lang net in de top, Nee, hè. nee. Het staat rond de oer nog. Dus, Michiel Zielstra oorde een jontje achterin van correct. Ja, Rom. Hij gaat, ik Zeker, denk zelfs zeker. hoe het baltje heen. Dus dan zou de Rudy 20-4 van Gerrit Terpstra heen. Maar En dan zou vrouw de die leiding begint gewoon te nemen. Nou, De vrouw Michiel liet Zielstra. Brouwer hier te wetter. Voor de, Forus. Ja, weet ik net de volste keer, Maar maar dat red ik keer. Sanne Boustra, sorry, Boustra. ja, Ja. 20-34. Zo, dat is een hele mooie oude stand. Neemt er ik maar gewoon weer even mooi in het klassement.
30 centimeter wint er hier mij op Germ. Ja. Ja, en Germ staat bij Sonja, die kwam toch wel wat raar in het zomer. Dus die viel net lichamelijk een klap, maar ik wat mentaal misschien. Je ziet zijn bok, maar die zit ik goed in de stok. Zo, scheef denk ik, ja. Spietig. Ah, maar die meldt zich wel voor de finale. Nou, dat denk ik. En ik moet even gaan stellen op Krijk, want Germ hier natuurlijk 20-4, maar die sprong Krijk 20-18 nog. Ja, Dus ja. En eens even zien, wordt het dan nog spannend bij die senioren topklasse van de komende sprong? Ja, voor dat vierde plakje. Brandsma. Rutger Piersma. nou ja, Sietse sprong natuurlijk, die staan op het 4e plak. Die gaat hier, denk ik, ook richting de 20 meter, dus die zal wat opscoren. En Ja. dat betekent dan dat Freek Kramer naar het 5e plakje zakkert. Ja, en hij bekomt dan Rutger Piersma. Die ken ik zeker 4, maar ik naar Rutger 20, Haanstra. 20, ja. Rutger Haanstra, het wakkie wiert. Ja, die wil graag ik een afstand zetten natuurlijk. Ja, weegt het Rut. Of, ja, Dus Freek zit mij in een jongetje 44 nou op het 5e plak. dan hebben wij een hele mooie finale, want dat ben een mooie afstand. Dat zei ik verkeerd, want we gaan ik bouwen West het nog maar een jongetje 46. Dus die staat nou op het 5e plak. Dat Tuurlijk, is, ja. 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 Dat is knap van Boa Westert, want het is net makkelijk om uit de mixklasse in de top 4 van de Die senioren mengt te hem leppen. gewoon bij die Ja. topklasse Ja. eigenlijk. Hier Marije Ruitsma zit iets roeg in de Zit stak, er wel maar mooi krijgt in. die het? Ja. Nee, die gaat al wat uit koers ik. Ook Jan Hilde daar bij de junioren eerste kans. Zijn laatste sprong voor Joert, tenzij hij ook over die 20 meter fjouwer gaat, maar dan moet er nogal wat gebeuren bij jou. Jan. Dat is de tweede afstand van Sietse Ketelaar. Ja. Auke Jan Jilder daar. Uit Burgum. Hij zien oor in. Zit er bos stabiel Ja, in. zo, Nou, zo. Jan. En hij klimt Nou, ik Auke het, Jan. maar Kijk eens even. spannend. Nee, kies hier om krijg veilig het zandbed in te landen. Ja, Ja. hier ik wie het pak denk ik, had ik heel eerlijk ben. Ja, hij ziet het randje op. Het is Dirk Hut in het zandbed, want ik kan de vrees eigenlijk net komen. De Vrezen is de trekker die het van tevoren Ja, die bij maakt het Sambed zand los. Delgiet, hè? Ja. Ja. Je Dus je weer nou op de middelste kans Rutger Piersma, die kennen wat wel aan die top 4 en dus Ja. die finale indeling. Op zich een zeker. mooie aanloop. Zit ik best wel mooi in de stok. Ja, Ja. dit kan 4, Ja. hè? Zo, is scheef. Nee. Ah, Dan, die zal net tevreden wezen, maar joh. Rutger Alhoewel, Piersma. hier nog een mooie afstand. 28. 28. Dat Ja. is net verkeerd. die zullen wel balen. Pak Ja. wie het. ja, dan Ja. wordt het nou spannend voor Boa Westert, want dan kan alleen Rutger Haanstra hem nog uit de finale springen. Hij had wakker wie het sprong, dus die had nog wat goed te maken. Ja, Rutger, die ken ik heel vier. En die is ik echt een hele slimme lepper. Die draait ik al heel lang mooi. En die weet ik heus wel precies wat een wol en net lijkt in. Maar of hij zit er goed gewoon echt net lekker in. Ja, om daarvan te herstellen, en dat is lastig. En jongetje 46 is net een 12 vingers in de neus sprong. Zeker net. Maar ja, Rutger is ik zo'n klimmer. Die is 12 seconden omheen geweest Ja, in. ja. En hij is gewoon tactisch een hele goede lepper. Draait al echt een periode mooi. Hij heeft bij de jeugd ik bijvoorbeeld nog mooi sprongen. En hij weet wel heel tactisch hoe je zo'n jongetje een heel springen kennen. Nou, Femke Rispens. Ja, die giet net natuurlijk- weer onder leiding. Nee, ja, die dus... was Nee, natuurlijk nummer van het eerste 3. plak afstitten. Nou, wat we zijn, die kennen wel een stukje verder dat er een klimslag bij komt. Dan luidt zij ik op die zegtje. Ja. En, Ja. het altijd een sterke aanloop. Dan stak ik heel vier steen, dat helpt natuurlijk ik mooi. Zit er mooi in, is nou fel omheen, Ger, maar ik giet uit koers. Uit koers, denk ik, ja. Zo, het is toch een beetje dat teken dat de stok wel aardig op scherp sting. Ja. En dat het toch, maar het liefste, de wiebel toch verdraait. Ja, Mooi zijn. een schouder een Ja. beetje schever in is al genoeg om die stok De de wiebel. verkeerde kant op te drukken. Ja. Waar hebben we hier midden in beeld? Rutger Haanstra. Rutger Ja, Haanstra. Die, het pak hier dus de wetter. Dus die stiet nog net in uw lijstje eigenlijk, maar afstand. En dus zeker net in de top 4. Maar kan wezen. Mijn nummer 76. De handdoek even van de hand, denk ik, om even terug te wrijven. Ja, het ritueeltje denk ik meer. Ja, ze zijn helemaal net weer. Voor diezelf in de concentratie en iedereen had zijn eigen riedeltje. Ja. Coach Ja, erachter. we hebben een hart zeggen, maar spikes.
En de meeste jongens, mijn bonusje, had Rutger helemaal niks. Nee, Kerel gewoon blitte voetjes. voeten. Ja, Beetje hars erop. kerel en gaan we voeten eraan. nemen ze dat. Het is wat een heidenskip ding, heb ik het idee. Want Ja. er zijn Is meer dat zo? in het heidenskip die springen zonder baan. Sietse Bokma bijvoorbeeld, Sigrid Bokma, Isbrand Galema, die springt misschien Sint-Wurg mooi, maar heel lang zonder. Ja, het is al je net nodig, het ken ik wel sa. Dus dat zou we Shen altijd zakken. Ja, Sterker hij loop zit deze, beter in de nee. stok, maar hij Oeh. komt gewoon net lekker uit met de loop. Nee, je loopt er maar achterover. Had ik een minnedij dan. Ja, Ja, ja die zal, weet het een hele minnedij. Ja. Die zal net tevreden zijn. En dan is het Heidenskip het vierste rieten van Burgermuut. Dus dan is Ja, het eigenlijk nee, voor dan- niks dat hele eind deze kant op tagen. Ja. Dus is net een leuke Maar jongen. goed, nou ja, Rutger komt diensten die wel heel blij is. Zo, die is Die heeft een hele beste dag. Ik bedoel, 21,64. Ja, 21,64. 3 centimeter van oud risico. Ja, het is super spietig dat het de 3 centimeter van oud is. Maar goed. Dat riet lekker waarom naar park hier dan. Ja, dat Van riet Bouke lekker, de ja. Jong. Ja. Hij stond het volgens mij maken, 3 keer 4. Ja, ik denk dat ieder dat van u wel eens mij maken had. Ja. Dan haast gewoon echt die hele afdagen naast de bij. Afdagsize van hey, het is hier fantastisch mooi waar. Ik ook 3 keer, want ik zit toch roem in het klassement. Ja, dat ben ik alle keuzes die het meidje kist. Ik wil eigenlijk altijd wel voor de dijwinst gaan. Dus het had bij mij dan meer een minder dijwest. Maar ik En ken hoe jongens ging die... dan naar huis? Maar 3 keer weer? Ja. Nou, dat vind ik net heel gezellig. Weer een stille autorit. Nou, meestal ben ik net heel stil. Had ik ergens van balen. Dus Maar Ginter de helft. Nee, en geen treden helpt, nee. En Do dan, Marit? Ja, ik ben er natuurlijk ook net zo'n fan van om ergens helemaal heen te rijden en dan 3 keer de wetter helemaal 0 meter naar huis te gaan. Ja, het ken, ik bedoel 3 keer de wetter is vervelend. Kerst ik naar buiten de sector gaan, ja, dan kerst heel heeg zitten hebben. Je kan zelfs een 15 meter wezen buiten de sector. Je komt eerst Sigrid Bokma, die had er een top op zetten, die is heel wat van plan. Maar die heeft nou wat te volle wegen. Ze zitten wel mooi in, Joert. Zeker, ik Nou wat voorzichtig heb misschien. haar helaas dan net echt springen jongen dit seizoen. Ja, meestal is haar loop eigenlijk wel wat voorzichtig. Dat is wel Sigrid haar stijl. Dus in die zin schrik ik daar nou net zo van. Maar ik denk dat zij heel tevreden is met die 16 meter. Ik voor haar klassement om daar even wat on te scherpen. Bouke. Wat komt er? Maar wat voor gevoel zal deze jongen op een score steken, Joert? Hier ben je met een jongetje in 20 en dan de tweede afstand ooit voor een vrije sprong. En dan is er nog 3. Zien dat ik kan nog net meer stikken, maar ken het verder? Dat is dan de vraag. Je houdt het hem een boost, Bouke de Jong. In het pompenblaren shirt. Nou, daar komt de machine in. Het zit op zich wel goed in die stok, ja. Ja. Zo. Maar nee, dat is dan... Ja, dat is vaak het resultaat erna. Dat je dan... nou ja, dan ziet het alle keer heel scherp. Ja. En om hem dan weer precies zo mooi uit te krijgen is heel moeilijk. Nou, dan kunnen we alle namen wel bij elkaar zetten. Denk ik haast. Ja, dan de je balans toch een even Boa op Westert, hè? meidje. Uit de mixklasse, die moet het er helemaal warm Die draagt. plaatst zich als vijfde voor de finale bij de senioren. Hij had even een pauze gehad, dus wie weet komt er gewoon heel scherp waarom. Hij ging natuurlijk die eerste sprong heel mooi en daarna ging het toch al een keer wat roeg. Dus misschien had hij hem Ja. kalmeerd. Ja, en volgens mij gewoon fort erom aan de finale, want ik zie dat bij de jongens de stok al zetten werd. Zeker, ze hadden zin in. En dat is Aten Kaanstra. We hebben het idee dat er op de C-scores wat discussie is, dus ik ben benieuwd wat ze ervan maken. Ja, dat zal wel gaan hoe Matties de scores volgende wachten. Nou, dat weet ik net. Volgens mij is er al praten dat er op die 10 meter steenbloed. Want voor de dames is het gewoon net veilig. En de famkes, ja, ik bedoel, als je die 10 meter wetter net helly, dan is de wetter ik altijd een optie. Ja. En op zich, de famkes die nou in de finale zitten, die kennen dat denk ik wel. Ja, Waar Nina die is dan natuurlijk de nog discussie mee. niet correct. Ja, we zullen achter op de scores even wat coaches naar voren komen. Ja, zo. Dan Ik kun ben je wel benieuwd discussiëren. of het balcheck verlijn is bij de famkes. Want de score is natuurlijk een meter achteruit gaan. Dus Ik, officieel zou het balcheck een meter Ik achteruit zit van maken. ja, want de eerste lijn loopt op 3 meter. En dat liep het inderdaad alsof er een hele meter voorbij dat lijntje loopt. Ja. Dus dat liep het te klappen. Ja, super. Je hebt goede vrijwilligers hier en die zijn Ja. heel scherp. Waar hebben we je midden in beeld? Doch de heren even naar achteren. Dat is Aten Kaatstra van Ah. Mantgem. Zelfs. Sprong is de voorronde naar 16 meter treien. Dat is zeker een hele mooie afstand voor hem. Ken het verder. Zet Je nou zit op- beter in die stok. Ja, Maar maar hij zit heel scherp, heb ik het idee. Ja. Hij had ook even een pauzehand natuurlijk. Ja, dat is net voor iedereen heel fijn. Ja, op de middelste scores hebben we dus Boa Wester. Die had ik een hele goede uitzoek ja, het voorbeste die.
Dus die heeft er gewoon vooral heel erg zin in, denk ik. Die mengt hem tussen de grote man. Ja. Ja. Dan hebben we gediscussieerd wie gaat er eerst, maar ik denk dat Bo eerst gaat. Ja. Dus dat is fijn. Dan zullen we daar eerst naar. Die is correct Komt op er rond. Jontje 46. Hij heeft nou een beetje wijfel in de aanloop, maar nou ja, probeer het hard te corrigeren. Ja. Dat is zo gek nog net. Maar goed, net zo vier als dat er Nee. jij al ontdekt kwam. Maar mooi om te zien natuurlijk dat er hem er toch gewoon in loopt. Ja, dat is zeker een hele kunst. Ja, voor het feit dat wij En dan hier in komt Friesland net zo Nina kunstig winnen. alhoor, Nina van Vliet. Laatste zich als strijder voor de finale. Ja, die springt je maar gemakkelijk dat 10 meter wetter in, hè. Maar goed, die net helemaal... Nee, ik denk wat de hut al, ja. ja. Publiek in Burgum dat stil is van alle indrukken op de Trijeskansen. Een goed grut skaatplak. Het sindsje dat al wat ontzakje is. Misschien dat de leppers op de eerste scores er nog wat les van hebben. Het begint ook wat auto in. Na 2 uur liepen we hier in Burgum. En dat is echt wel noffelijk. Wat noffelijkere temperaturen voor elke nien. Ja, dan zie je weer op de basekans de eerste kans naar Reinder Haanstra. Ja, zijn broer is 3 keer te wetter. Dus ik weet net hoe leuk de autorit naar huis is, maar misschien voor Reinder wel leuk. Ja. Maar ja, met er wel een stukje verder, want hij stiet Zo'n- nou te warren. Zontje Tolwe, maar een heel meter verder. Dat kennen we zeker. Zeker wel een lepper die hoe dat die hele baltje heen komen kan. Ja, ik denk dat hij er zeker mee bezig is. Zij zal de stok scherp staan, hè. Er hebben maar 2 sprongen in de finale, dus ja, het moet wel wezen. Ja, en ze tellen dus net meer voor het klassement, dus er kan iets meer werden worden. Nou, daar komt er mijn Sinor in. Mooi Rochter, Ja, zit er op zich mooi in. ik Hij denk zit dat wat er- achter de stok, maar Ja, zo. Ja. Ja, hoppatee, Kijk eens zat. even. Ruim aan de leiding. Ja, voor hem doet de pauze wel goed. Nou ja, Van Nienke, ja, die giet dan wat scheep, maar Zo, ziet wel laat heeg het in de even. stok. Hier gaat door de 18 meter in. Die kunnen we noteren. Ik denk het ik, een dikke 18 zelfs. Ja, een dikke 18. En die is Brand Galema. Ja, die had er ik nog Zit zien er, en die joh, zit toch er weer telkens goed mooi in, in. hè? Zo, hij zit ik heeg die uitsprong nog. Net, nee, daar komt er net ontaan. Ja, ik denk dat hij op zich wel tevreden is, joh. Een beetje uit de richting, maar Voorbij Sinjontje 93. nee, dat denk ik. Nou, Oh, ik denk dat er over de 20 meter is. ja, dat baltje loopt nou wel heel 4 voet, hè. Ja. Dat is ja, dat vertekent beeld. 18,69 voor 1869, correct. Reinder. Reinder. We noteren hem. Ja, dit is het denk ik. Ik wil heel graag in het klassement hebben gewonnen, om dat shirtje wat lekkerder, wat langer om te houden. zeker En wat weten. zekerder. Monsieur, Isbrand Galema, hij groeit het in op het boordje. Die had er ook een mooi plakje. En hij kan vertellen dat hij hier een poelbeste sprongnel zetten heeft. Wat wordt het? 20? 20,38. 38. Zo, daar zal er heel blij mee zijn. Ja, de gebroeders Galema nemen dus Auskiet dit hier. Maar bij dat Auskiet, je hebt eigenlijk een hele speciale dag. Dat is snel 29 juni. Dan hebben we de Ljeptiet. Dat houdt eigenlijk in dat iedereen tussen 9 uur 's morgens en 9 uur jongens 4 leppenpapier kan vertonen weer een De hele dag. Vergees, kom Waar? zeker. In het Heidenskip natuurlijk. Ja, de Galema broers is het Heidenskip. Vanzelfs. Die vereniging bestaat ik 50 jaar, dus in dat teken en hun Auskiet hebben ze dit georganiseerd. Dus Extra iedereen is feestelijk. welkom, maar ja, neem wel even een extra setje kleren mee natuurlijk. Want ja, 4 leppen ken ik betekent niet wie het in. Nou, ik ben benieuwd dat er hier dan door die 20 meter 68 liept. Ik denk het net. Wie weet, misschien naar die natuurtalenten. Misschien. Misschien krijgen we natuurtalent. Ja. Hier Nienke Klein-Velderman. Beetje breker in, maar Ja, toch loopt maar ze hem zo, er wel die door. maakt er een hele mooie sprong van. Hè? Ja. Die verbetert Ja, zichzelf. 4 meter, Voor denk dat ik. baltje. Ik denk een 4 meter, een lietsen. En dan hebben we Jort Boustra hier op de jonge scones, de eerste scones. Ja, ik wil een natuurtalent. Zelf fot in de onval moeten natuurlijk op Reinder, want die weet dat er van het eerste plakje zit. Ah, zit mooi in die stok, hè? Zo. Maar het is iets scherp. No. Hier het hart nog Boustra. corrigeren kan. Ja. Ieder van die trucjes kind. Dit wie het. Dan maak het haast de stok weer het van Buurman, want Sietse Bokma op de middelste kans is de volgende. Oh ja.
Die zet de stok nog rugt. Nou ja, eerst met de stok even aan de kant lutsen. Ja, dat gaat hartstikke mooi. Maar dat nou echt de druppels op een stok zitten? Nou, dan kent wijzers naar beneden vliegen, maar ja, dat is net zo groot. Dus je maakt er net zo'n grote plont. Nee. En dat is wel extra pech. Ja, maar dan, Ja, dan... dan mag je er ook springen. ja. Ja. Als we nou zeggen dat ik leer het, dan mag je er goed naar Maar goed, ik een mentaal speeltje natuurlijk, ja. Ja. Hier komt zoiets zo, hoor. Ziet ze Bokma van Die Hielpen. komt net helemaal lekker van de skans, maar corrigeert hem heel mooi. Maar was scheef, heb ik het idee. Oh. Voorbij Oh. zien, 20, 24. Ja, ik had richting die afstand van Isberg Galema krijg, Ja. denk ik. Nou, maar Hij hij zal er is zeker blij mee eerste, wezen. eerste sprong uit de voorronde, dan verbeter ik in. Ja, dat ik al deze 20 meter sprong en natuurlijk de uitzitter van Bouke daarbij, dan draaien we best een leuke wedstrijd. Zeker. vandaag. Maar jou eigenlijk ook wat hoop voor de twakamp, hè? Ja, precies. En daar is het wel om te dwaan dan, hè, in Jaarsveld. Ja, dat 4 is juli. zeker. De Hollanders hebben natuurlijk een steeds bredere selectie, maar jongens die 21 meter springen kunnen. Dus Hoe komt dat? ja. Trainingsbeesten, denk ik. Ja, en ze hadden krachten al je bundelen. Ze zijn al als team, als één vereniging bijna training gaan. Dus dan kiest de kennis en kunde kiest beter delen met elkaar. En toch, vreemde eigen soms krijgt een wat oren denken zoals degene bij mij al 10, 15 jaar om training best. En dat kan die toch helpen in oren inzichten. Op de C-scans, de vierde scans, geven we nou Sjen naar Femke, Rispens. Die heeft besloten om de top erop te houden, dus die is heel wat van plan. Ja, Nou goed, dan moet ze toch voorbij die klimslag extra beginnen, want anders dan heeft het net zoveel nut een extra top erop. ik denk dat Zal ziet het ze bekend? bijna jelle goed. Oh, heen. Je Ja, voor, de maar B-scans gaat eerst. het zal eromheen, want Femke is Ah. ook al het gauw voort. Ja. Ja, sommige mensen die voorbij. concentreren heel lang, sommige net. Maar hebben een wide shot, dus dan kennen we ze alle Sjen. Ja, dat is heel fijn. Ziet ze komt er eerst hoor. Ik die toch eerst, het een hele goede dag, joh. Oh, zit goed in de stok, hè? Zo, ja. Wat krakt er hoor. Pietje Wield. Femke op de Ja, achtergrond. Femke zit ik heel Nou, goed in de stok, maar helpt het net. Krakt de volle werven. Ziet Iets ze heger ketelaar van Heeg. Zou die richting zien 20 meter fjouwer kan wezen? Nee. Nou, zeker hè? net. Nee. Nou ja, beide wel weer een soort potentie op zich. Ja. Zit ze Ja. gewoon nou wat hut oer. Ja, misschien toch wat enthousiasme erin. Of ja, wat vlakker, klimmen wat of, minder. Ja, ja. Waar steekt er van die jongens en junioren het meeste bob uit op dit moment? Ja, de junioren ben toch Germ en Michiel steken er 4 bovenuit. De Ja. jongens, Jarret had al een jongetje meter sprong. En ondertussen zit Nart alweer te concentreren, de Ja. middelste scores bij de senioren. Ja, dat is natuurlijk, die zijn natuurlijk Bouke op hier tot op een paar centimeter van zijn record komen. Dus die zal wel even een beetje met de beeldjes samenknepen zetten had toen er aan het opnemen Zo, hij zit je stil, maar helpt het net. Seconde. Je bent goed op je post. Dat moet ook gebeuren. Ze nodig dan tussen terug even wat hydrateren. En Nart Bransma die gewoon krijgt wie het. Ja, die zal net blij wezen. Ja, die heeft dus de spijkers onder weer doorheen. Ik weet net dat er dan de 3 van het, maar hij met hem nog wel even omklaaien. En nou ja, hij werd droeg maar Hij zien. zal meerdere peren, want zijn werk is het spul ik samen droeg. Dus die een keer de hand droeg, dan is het meeste weg Ja. de volle. En dan is Germ ondertussen de stok ontzetten. Ja, hij is dus dan net blesseerd raken bij de vorige sprong. Het zal alleen de lucht even kwijt west hebben. Nou, hij komt dan niet van Heeg, hè. Ja, dat, Zo, dat ben ik klappen, hè. Want komt hij, erop aan. het landde echt puur op de kont en net meer op zijn voeten. Het landingsgestel, zeg maar. Dus dan, Krijgt Wat- even een klap op die borst. ja, de ruggengraat moet dan de hele klap opvangen. En toen viel letterlijk even een rit in die reer. Dat viel net lekker en dan is de lucht even kwijt. Ja. Ja, dat is net een lekker gevoel natuurlijk. Maar hij stiet er wel weer gewoon, alsof er neer een hoorn is in de Nee, maar wel een jongen die leiderstrui. vorig jaar best wel met rechtklachten kampt had. Dus dan ben dit soort landingen, saboteert het seizoen, ben net Nee, heel verstandig. Dat kan ik me voorstellen. Nee. hij had er blijkbaar nog zin in. En wij eigenlijk, ik wil denk ik. Want Ja. ik denk dat er nog wel een stukje verder kan. Hij komt er hoor. Hij heeft net zo'n felle aanloop als McGill wellicht. Maar hij zit wel goed in de stok. En natuurlijk saap op, hè. Zo. Maar Ja, Skeef, Best spietig. scheef, ja. Dus just een baan.
Het vind ik een discussie met coach Hoyt. En dan hebben we Noah de Boer, die de vrouwlie. Ja, die sprong het heel goed. Had ze Ja, er toch mooi tussen sprongen op het tweede plakje. zeker. Maar die Fufje 33. Ja, want we zijn heel dicht bij het PR. Dus misschien zit er alsnog een PR in natuurlijk. Maar ze Ja. hebben aan het pakken kansen. Die had de stok wel griezelig 4 hè, voor zo'n relatief lichte Nou, die mist naar nou Hoeneskans. ja, volledig de stok eigenlijk je erop. Nou, dat viel dat lekker. En dat had ik net echt vertrouwen voor de lijst. Maar het zal vast goed komen. Wat gebeurde er nou correct? Ze stapt oer de skans in, hè, dus dan best hij een aanzet kwijt. Dus eigenlijk klapt dan heel raar voor. Dus kennelijk weer haar loop beter dan zo. En elke stap een beetje langer. Dan komt Bouke de jongen ondertussen. Ja, nou, daar hebben we natuurlijk zin in. Die had al heel goed sprongen, Joet. En die stiet ik weer scherp, maar hij redt het net. Ja, dat is wat we zo'n vaak de consequentie. Dat je één keer zo mooi stilstaan hebben, dat je dan toch de volgende sprong best stilstaan en te wetter gaan. Ja, het is... Hoop je net Zit dicht bij hem, hoor. dat er zijn kroet die mij verzitten had bij die eerste sprong. Maar dat wie wel nou die ja, ik denk 21, dat het wel waard wie. Absoluut. Ik denk dat hij prima nou nog een keer te wetter gaat. Dat hij die 21 houden, maar geen probleem. Maar ja, goed, nou, ik werd het voor de tweede keer achter elkaar te wetter. Het kost een soort energie. Ja. Ja, hij had natuurlijk een heel soort energie gekregen uit die mooie sprong. Dus. Zou er nog hier nog heen gaan hoor, die 21, 64? Dat denk ik goed net. Nee hè? Dit weer wel uitzonderlijk. Ik ben wel benieuwd of Germ en Michiel nog 21 meter springen kunnen. Michiel zit er wel lekker in. Germ zit echt goed in de stok telkens. Alleen had alle kanten zo'n beetje al pensioen. Ik heb wel het idee dat ze beide wat zoekende binnen. Net zoals oude wedstrijden, dat Net het eigenlijk heel fut heel vier is. Nee, oké. Giel had ik al in het wetterlijn en zei ja, dat is... De beide junioren die het zou goed doen en voor hun en vijand verrassen, maar die hege sprongen en die vierde sprongen heel tijd over de 21 meter heen. Waar zullen we daar midden in het beeld? Michiel. Daar hebben we hem. Michiel Zulstra van eerst hem. Zou die over die 21 heen komen kunnen? Dat dit sterke aanloop, een soort snelheid erin. Hij is natuurlijk lang, zit goed in de stok. Ja, zo. En hij draait fut. Ja, spietig. Ik dacht ik dat zien loop dat het laatste stukje dat er net helemaal uit kan. Ja, dat zoek ik. En wat ik zei, dit is gewoon sfeert wat meer mooi. Ja, goed. Ik ben natuurlijk jongens op zich maar een soort ervaring. Maar in die zin hebben ze senioren... nou ja, hij is misschien nog wat te leren. Ja. Dus ja, wellicht hij zei dat toch iets minder rekening mee houden. Met het net helemaal uit de verf komt. Ja, Sigrid Bokma. Zo ze nog een keer naar die 16 meter takken. Ja, nou. Kijk, maar dit is de 14 meter die we wel vaker van Sigrid jurren. Maar goed, die zal al heel blij wezen met die dikke 16 meter. Zeker weten. En dan komen we de laatste ronde in van de finale. Nou, De ontknoping de ontknoping van de Elkes Carillon Memorial. ja, laten we dat absoluut net vergeten. De 12e editie hier in Burgum. Het is een zinderende jong, maar we willen stellen. Maar een mooie sprong, een mooie lepperij. Ja, het is ook zeker nog wel een spannende wedstrijd. Ja, Bouke die stekt er nou natuurlijk bij de senioren, maar kop en schouders boppen uit. Maar ja, Sigrid, ja, die stiet nou natuurlijk wel dik onder leiding. Maar Femke zit er heel goed in, dus dat kan maar zo wezen. Ja, we hebben natuurlijk Germ en Michiel, die eigenlijk altijd met elkaar het gevecht omgaan. Dus ja, zelfs daar... Het is nog net besloten. Nee, zeker. Nou, eerst hier Boa Wester, die had natuurlijk fantastische dames in PR. Of het vierde ken, ja. Nou ja, dat is toch altijd moeilijk, 2 keer in PR springen in een wedstrijd. Maar het ken zeker. Die sprong hem wel makkelijk. Nou, je hebt in de voorronde een jontje 46. We zien dat hij er nog bij komen kan. Zit op zich mooi in de stok. Maar toch een beetje twijfelachtig en ik denk te wetter. Ja. Te gauw sturen, matten. Te volle matten corrigeren voor het rechtste. En dan eerst net richting die topsprong. Nee, schud even nee. Maar ze toch een prachtige jongen beleven hier in Burgum. Zeker. En dan hebben we onze toesprengster Nina van Vliet. Bij de Famkes. Zit nou op de derde plak. Ja, het treetje meter is wel 4, hè? Ja. En zij zullen over de treetje 44, over de 14.03 van Nienke Hindematen om naar het eerste plak te gaan. Nou, dat is voor Nina echt wel een dikke opgave. Maar het is goed. een PR, hè? pittig ding is het.
Je komt inderdaad ik fel onderhaven. Zit Ja. net helemaal lekker in die stok, heb ik het idee. Ze doet Maar er goed. wat in. Ja, bij de jongens hier Aten. Zit op zich Ah, wel weer zit er mooi in de nou wel stok, mooi in. maar hij jouwt het eigenlijk een beetje op. Weer Zonde. wat naar de zijkant. Ja. Veskien. De man uit Mantrum. En nummer 31. Hij zucht naar zijn oor staan. Ja, je zal er net blij mee wezen natuurlijk. Uit koers en nou ja, ken ik wel een stukje verder. Dan heb er in de voorronde toch zijn beste oor staan. Net de finale werd erop hoopte, denk ik. Nee, ik denk Nee, niet, hè? ja. Het er natuurlijk lang op achter moeten. We zijn wel tevreden met als je het ruide plakje hier hoort. Zeker. Het is nog net een van de grote prijzen binnenslepers, zeg maar. Dus dan ben ze vaak nog blij met elke prijs Ja. die ze pakken. Ja, je bent natuurlijk iets aan topklasse wat zien een soort hele goede leppers opboksen. Ja. Dus ja. Oh, ik ga dat Noah haar aanmeldt voor de tweede finale sprong. Ja, ze stapte krek de scores in, dus het daar wellicht misschien niet wat serie. Dat Ja. zou natuurlijk kennen, want je klappen dan best wel een raadje in de stok hoor. Ja, Ken, dan krijgt eh, wie het en Dat dat... betekent ja. dat alleen nog Femke straks Sigrid van de Wenstal houden. Ja. Nou, Nou ja, dat ken zeker. Ze had er wel zin in, zat de Jensen sprong een mooie top erop, dus ze wil graag 4. En is je weer nou Nienke Kampen. Die, ja, haar concurrente of conculega die sprong natuurlijk 4.03 hè. Ja, dat zou ik wel graag willen. Ja, de oreninken. Ja, Oren Nienke Kleinvelderman. Die mooi staan nog een keer. Dus ja, al springt ze nou 4, dan is ze nog net zeker. dat is ook zo. De coach Die coach 4 haast. Oh, Komt je maar gang Thomas. gewoon zet. Nou, hij springt wel goed, hè. Het is geen gekke sprong. Maar ja, die 4 meter is dan wat Die te is 4. erom voor haar. Nou weten we nou ik dat Nienke Kleinvelderman het YouTube doen heeft. Maar ja, de Ja, oudste op nee. Op Ja. mij, ja, maar ze is net voor niks in het leidershirt. En hier Isman Isman Galema Magang. voor zijn laatste. Ja, Mooi zit er erbij, goed hè? in. Zo, kom op, ja. kijk eens Nee, even. hij Trek te snel hoor. hij giet wat Trek fut te en tenminste het, ja. Maar hij zal wel tevreden wezen, miljoen denk ik. Maar als je En 20 dat meter 38 Je Ja. redt mijn krijgt, grote is- glimlach het zo'n uit. is zeker net verkeerd. Hij gaat er al lekker bij wezen. Hij zal Ja, de rest met van de sprongen Leidje. nemen, Sjen. En dan gaan we Reiner Haanstra. Die krijgt samen mooi de leiding oornom van Jorrit Bouwstra natuurlijk. Maar hij is in 1869. Maar ja, ik ken dat dan verder. Ik denk wel. Ik denk het ik. We hebben dit seizoen al eens naar de 18 meter 78. Ja, dat is ik zien PR. Dus ja, hij is op dreef dit Nou, seizoen. Zo, hij zit er nou. goed in de stok, hè. Hij klimt heeg. Oef. Ja, ieder naar de laatste klimslag nou pakt dan. En rugt. Ja, poeh. Hetzelfde eromheen je. Het is zelfs centimeters wijze. En dan wat er nou in de Openheid. wachtkamer. Oh, wacht je wat Jorrit Bouwstra van plan is. Is dat weer spannend, hè? Dan ben je een klein maar leppen, maar is de spanning toch nog niet helemaal eruit. Nee, Nee. dan moet Sjen en die collega's natuurlijk. Oh, de polzeventje in de loedspreker rond. Ja, Wordt dat even gebeurt heen, soms. En dan zien we nou op de C-scores. Zo'n zondag zie ik dat nog goed staan. Zo, dan zit er heel dicht bij zijn PR. Zo'n zondag, jawel. Nou, dat is Ja. haast evenaring van zijn PR. Krijg op een centimeter, nee. Dat zijn wel die centimeters, dat Ja. is soms Ja. vierste baarlijk met leppen. Ja, En we op de C-scores Nienke Kleinvelderman, ja, die had het dus al woend. Maar ken het vierde, ja, ze ziet krijgt dan nog net in dat topje. Dus de ruimte is er, maar krijgt ze de tier? Dat is dan de vraag. is dan de druk er nou wat Op aan? zich, Dan... mooie aanloop, zit er ik op zich wel goed in, maar wel wat twijfelachtig. Nou. Klinkt wel heel heeg Nou. hier, hè? Zo. Kijk eens even. Nee, eigenlijk een beetje dezelfde Dat is sprong als volle Greg. scheef, denk ik. Maar de eerste snor is bekend. Ja. Bij de vrouw is toch wat duurder, hè? Van de duurlijkheid. Ja. De bronzen snor, nog hier is de troer. Ja. Ja, Het unieke kenmerk van Elke natuurlijk. Zo is dan Elke helemaal bekend met zijn opvallende snor. En die is voor eeuwig in brons. Zullen we nou op de A-scores, dan ziet ze Bokma. Ja, die had hem er toch ik tussenwormd in die top 5. Zet ik goed in de stok, jongens. Zeker, dus ja, wellicht ken die ik ook die 21 meter. Ja, die 21,64 van Bouke is wel een heel eind. Ik denk net dat de Dennis zo hut ontdekt komt. Maar 21 meter zou natuurlijk al prachtig wezen. Op zich felle aanloop. Zit er ik heel goed in, hè? Maar wel een beetje wild. En net Ja. ook iedereen wat scheef. ziet ze bok Nou, maar. die beziek het oren niet er even op. En dat is toch spannend. Het zonbed in.
En dan knoop ik met de jonkies, Jorrit Boustra. Dan hebben we eerst even een verhaal van, inderdaad. Niet correct, Reinder Haanstra. Die het 1870 del zetten. Ja. Dat wie nog een verbetering, denk ik. Ja. Dat 10 centimeter nog wel. Dus Jorrit maakt zijn richt op het Gielenbald Sint-Zoonbed. Eerst maar eens naar die topklimmen, denk ik. Want er zal er haast wel hinnen moeten om dit ik te hellen. Ja, had dit seizoen natuurlijk al een jongetje mee. Ja, dus hij kent het zeker. Maar ja, 1870 is ik al een hele 18 meter notering. Dan mag het Dus al ja. wel klappen, ja. Ja, hij heeft natuurlijk een mooie aanloop en die mooie insprong. We hebben het al doorheen. Zeker, en die zit erin. Zo. Hij ziet wel heel erg scherp. Nee, hij had het krijgt helemaal net. repeteert die arm Sjen van zijn coach. Ja, Hij, en als je sjuggen, dan ben je vaak ik fut. Ja. Hij gaat wierd. Reinder Haanstra is de winnaar. Die 1870 had hem de weest gebracht. En hij maakt een kleermeidje dan inderdaad voor de prijzen. We hebben op de C-scans, de vierde scans, Femke Rispens. Ja, dat is de enige die nog een onvaldwang kan op die afstand van Sigrid. Toch het aanmelden, hè? Niet correct van Noah de Boer. Noah, Ja, ze is wat jij er onder beurt, dus ik hoop dat ze de kleer van wie. Wat in het zo kennen, dan zou het Femke wel wezen. Zeker, Femke heeft al meerdere keren een zegje meter noteerd, dus dat zit er zeker in. In het Greensland dus, Femke Rispens. Uit Niehoven om correct te wezen. Ik moet net weten waar het leidt. Ja, Vlakbij Grietjerk. Vlakbij Grietjerk, ja. dat zullen wel, hè? Het had een sterke aanloop, zit er mooi in je, zo. Nee, Maar dat nee, is ze is echt van het weer in de laatste sprong. En ik heb het idee dat ze al meerdere keren te wetter wil ondertussen. Nou, dan weet Maar Sigrid zij- Bokma Sigrid nog. weet ik dat ze Sigrid kampioen had is. wel- En kan Ja. nog een keer vooruit springen. Nou, Dat springt wel heel lekker altijd. Ja, dat springt Ja. wel lekker. Maar ik vind het ook altijd moeilijk om in de laatste sprongen dan nog even te verbeteren. Dus Ja, dat is we het. zullen het beleven. Misschien lukt het Sigrid. En naar Brandsma, voor middelste scores. Erin zien, karakteristiekere voorbereiding. Had we Nice droge sprong. spijkervoen. Ja, dit is een misvat. Hij toch na je. Ja. oh ja. Dan weten we dat ik. Maar wie de spijksleppen is dan net handig. Nee. En het was bezocht met die spijks? Ik ga ook scof met spijkersprong. Wij hadden samen in hetzelfde team sprong. 4 op team reset en daar randen we allebei op spijkers destijds. Hij komt nou mooi omheen voor zijn oudzet. Hij zit er op zich Nou. goed in, je, zeker. Maar iedereen heeft hem aardig op scherp hij staan van kan nu. dit seizoen net vaker in de stok zitten, zien Nee. dat er de Joet in zit. Dus dat Die, is een positief. Hij krijgt het gevoel een beetje wel van. Ik denk dat hij op zich wel mijn tevreden gevoel naar huis te gaat. Dat Ja, wat denk ik ik al zei, die 21-64 van Bouke, die nou nog als lijst mooi. Ja, dat is voor Bouke iedereen zit een er hele zeker. kluif. Ja. Dit wel wierd. Dus eigenlijk de enige scores waar nog spanning op zit is de junioren scores. Ja. Deze voorscores Ja. hier met Sietse Ketelaar als eerste. Alle En treinen Gerrit nog. Terpstra. En Michiel Silstra. Komt Sietse aan, felle aanloop, hè. Hij zit er mooi in, hè. Dit kan 4. Ja. Hij zit wat 4 van de stok al, waardoor er wat weinig controle heeft. Maar hij komt echt heel 4. De beste wedstrijd voor Sietse, hè? Sietse Ketelaar. Hij zal zeker heel tevreden wezen, want hij heeft natuurlijk een prachtig persoonlijk record gesprongen. Ja, en dan ben je toch Bob jezelf iets tegen nu Ja. uiteindelijk. En dat de rest dan, nou ja, als Juster baarlijk 4 springt, ja, dat is dan tot daar rond, hè. Precies. Je hebt dan uit 20 meter fjouwer, Joet. Zien nieuwe PR. Als je op de man C-scores het heeft. natuurlijk, dan Sigrid Bokma, is al zeker van de winst. Ja. Ken het nog verder? Dat is dan de zou toch vraag. mooi dat ze nou dat topgeven helft van die stap. Ja, zeker. Hij zit er natuurlijk net voor niks op. Het een mooie Daar komt aanloop, ze. ja. Er zit er goed in. Ja, zo. Ja, Gieter. Oh. Nee, hij valt. Ja, Het is te hutwerkje. het weer op de Sjen dat er echt heel erg stil sting en dat het de series bij Sigrid de twijfel. Ja. En dat is vaak net een goed teken. Het applaus klettert voor Sigrid Bokma. Maar zeg je met de fjouwer in de vaarronde pakt zij de winst bij de vrouwen. En dan hebben we de volgende kampioen van Joert die zich voorbereidt op zijn finale sprong. Ja, wat mag nou nog van diezelfde verwachten als de Sanne Ostendel zetten. Ik zeg wel als ik even begermde stoksteen heb, maar die had er toch wel wat dichterbij staan Ja. dan Michiel Sielstra. Dus ja, dat is het toch knap dat ze zat in elkaar opboksen. Terwijl Ja. om de wetten er nou ja, toch best een verschil in zit Ja. eigenlijk. Bouke de Jong van Parregeer. Eerst Niet, de afsluiting bij de senioren. Ja, die prachtige afstand, ja.
Het traap even op zijn voeten. Waarom deed hij dat? De, Dat is even zijn hars even verdelen over de baan en de onderkant van zijn voet. Ja. 21,64. Zult er als zijn holletje in. Dat weet er al. ja, Ja, hij dat zit wel er wel mooi, hè? heel mooi in. Zo, en hij zit ik heeg. Ah. Maar hij stak het zelf ook al wat naar beneden om voorzichtig te landen. De winnaar. Ja, dik verdienen natuurlijk, ja. Zeker weten. Ja, nou de oudste natuurlijk bij de junioren. Ja, dan moeten er nog twee. Hier is Nog natuurlijk twee. een volle kans. Misschien Seuzen in de finale. En zijn we al de stak 4, dus dat Ja. duurt ik even voordat hij dan goed te plak staat. Daar me nog wel heen wat dan had Michiel nog kans op een antwoord. Dan moet één wacht op de meter, denk ik. Hij heeft er extra tijd om te concentreren. Ja. Dus ja, wie weet komt er nou wat moois. Ja, of om spanning op te bouwen. Ja, zeker. Ja, dat is net iedereen is daar blij mee. Germ Terpstra, de man uit Sum. Hij hebt in de voorronde naar 20 meter 18. En nou spanning van ontknoping bij de junioren. Ja, die aanloop bleek het mooi fel. Nou zit er goed in je. Zo, maar hij heeft hem Nee, best dat zo redt hem scherp net. staan. Dan weet Michiel ook dat er deze hier het won had. Hij maakt de stok nog even een extra wie, dus Ja, dan heeft precies. Michiel extra werk. En ze zijn wel con-collega's in die zin. Als we het gaan Ja. over een mentaal speeltje, is dit wel een Dan van is de dat dus speeltjes. een aspect. Ja. Ja. Maar Michiel is wel echt een typisch voorbeeld van een nuchtere Fries. Een coole Ik denk kikker, net ja. dat het hem echt wat kelijk in. Michiel is ook echt een kampioenschapsspringer. Waar vorig jaar natuurlijk Fries kampioen, of Nederlands kampioen in Twaailing, Driels. En Fries kampioen, oude randier. Echt een kampioenschapsman. Want zag heel sterk weer dat seizoen nog net. En God won met de titel naar huis. Ja. Nou, vorig jaar had hij uiteindelijk wel een heel goed seizoen Ja, gehad. Heb ik ja. ik een peer. Hij ging voor het eerst over de 21 meter. Ja. Dus in die zin, ja, die 21 meters die staan wel vaker bij hem op het bord. Michiel Silstra, de man uit Eerstem. Bij Driels, hij... Hij is natuurlijk een junior, maar het fysiek van een senior al. Hè. Als het, dat maakt toch wel na- rustig, zei ze. Na deze kerels, dan denk ik, ja, Ja. als dan als baas van 16 hier bij zo'n knaap in de groep komt, dan denk ik, ik stel 12 achter. Ik denk Ja. dat dit hun laatste jaar is bij de junioren, weet ik haast wel zeker. Ja, van Maar Michiel goed, ze sowieso. zijn Van wel mij klaar mag om... jij wel oh, Germ is toch een stukje jonger. Maar ja, Michiel is er zeker klaar voor om maar Ja. de senioren mee te boksen. Alleen nog al op basis van waar de stok stiet onder wetter. Doet er daar zeker al heel leuk mooi. Ja, Hij Hij weet al dat werk hij... nodig daarvoor. Nee, hoe giet mij die bronzen snor, maar zit er nog dat meer in kan het mooi vechtings? even zien. Dus je had de streepjes op de stok. Hij hem krijgt op 12:30. En voor wat ik nou zie, Zet er hem iets voor zet op. er, het hing het erom. Ongeveer hetzelfde plakjes wat hij krijgt hier. Hij weegt het erop. Dus je streepjes op die stok, die zit om een hele meter. En beginnen wij de wedstrijd, eerst de stok dus verder zetten of weer omzetten. Als het langzaam, of als de derde punt net helle haast, helle is hem iets weer om. En als de snelle hoek was, de 16 iets verder. En dat keer die hele meter, denk ik, ben dan een indicatie, zeg maar, om een beetje uit te meten. Maar hey, hoe vier hak hem nou eigenlijk? Hij zet de stokdel. De man bij nummer 53. Ja, als Nog ik juist even- hoe de stok in het wetter ziet, dan zit er een enorme hoek in. En dat Ja. is eigenlijk dus te baarlijk dat er die helpt. Hoe vier kan deze jongen komen? Is dit een potentiële vierliep topper die het misschien wel de record ziet op boek van Als ik Net zucht naar wetter hem potentieel. steen het en de hoek die er nou al helpt in zijn lijst in de jaren, denk ik dat hij kanshebber is om dat Nederlandse record nog wel eens om te vallen in de toekomst. Monsieur bij de Hollanders natuurlijk, Reinier Overbeek. Dat is een beetje hetzelfde bouwde jongen, zeg maar. Ja, die is nou zeer dominant in het Hollandse kamp. Dus, Ja, daar komt er voor om. deze Zit er jongen mooi had echt in wel hier. een volle Zo. toekomst, ja. Hij is ik wil weer snel omheen, maar hij is wat wild en helpt Ja. het. Dus wel de winnaar van de dij. Michiel Silstra van Eerstem. Maar 20 meter 34 pakt hij de winst. Nou, dan hebben wij een prachtig mooie Lieperijsjoen. De Ilkes Carillon Memorial, de 12e editie hier in Burgum. Kunnen we nog wel even de winnaars nog één keer van jou op een rietje zetten. Natuurlijk, hij is de man, Michiel Silstra, dat je nou zegt, die het wint bij de junioren. We hebben Sigrid Bokma, die het bij de vrouwen de winst pakt. Het is bij de Famkes, Nienke Klein,
Velderman die het wint. Bij de senioren natuurlijk. Bouke de Jong, hè? Ja, Bouke de Jong, de man uit Paraguay. Maar die monsterachtige sprong van 21 meter. 68, 64 wie het. Ja, natuurlijk. Zie je We in beeld, noteren McGill nog even discussiëren met Hoyt en hem. Nou, eerste felicitaties natuurlijk, maar waar ik veel even besprutsen dat het net hier en daar overal helemaal goed ging. Maar hij Nee. zal zeker blij wezen. Iedereen maakt zich op om dat podium op te gaan, om die snor al in ontvangst te nemen. denk ik. Ja, vanzelfs. We gaan een snelle prijsdrukking van de kampioenen in Zandberg haasten. Over het algemeen met de prijsdrukking binnen het uur na de wedstrijd in. Alleen bij speciale wedstrijden, zoals de Carillon Memorial, worden de kampioenen in Zandberg huldigen. Een prachtige, mooi eerbetoon natuurlijk. En heel dat dat dan daar in het zandbed is. Hadden we nog even vooruit naar de komende weken. Wat zit er nog meer op de Philiep agenda? Ja, natuurlijk de twakkamp. 4 juli in Jaarsveld. Wij zijn erbij. Wij sturen die vanzelfs live uit. Ik moet je even de naam schuldig blijven wat er dan al hierbij binnen. Maar in elk geval een doffe verslag. Hij heeft nog wat tijd te jekje naar deze zinderende jong. Wij geven er maar uit. Ah, ik vond eigenlijk dat er over het algemeen best wel goed lep was. Zeker nevens de oude wedstrijden. Hij zal hier zeker een stapje voor uitzetten, heb ik het idee. Dus of ze gaan heel goed op het mooie waar, of ze zijn blij dat ze in Burgum leppen. Of het weer gewoon een goede dag. Maar een spannende wedstrijd, maar een hele mooie afstand vooral. Ja, super positief. Super positief. Een brotsig Burgum shirt. Ik denk dat dit heel goed wie voor het twakkamp. Want ik denk dat Holland nou ondertussen niet een beetje zenuwachtig wordt. Ja? Want die het toch, we hebben hem al binnen, maar dat valt toch wat oud, denk ik. Heel Dalmij, die afstand die Bouke de Jong van Paraguay del zetten. Die 21, 64. Het weekend van Jorgen van de Jong doet hij die afstand liepte. We zien ze in beeld. De winnaars van de dijwinners. Die de bronzen snor in ontvangst nemen mij. Ja, nog Bouke mee. Ja, de mister geen succes. Ik denk dat die Traore Media all-light wordt. Die ben alvast reacties onder het Guardian. Ja, het is natuurlijk een prachtige afstand. Dat verdient ik ondacht. Maar ja, de Zelfs. mooiste ondacht is natuurlijk hoe die snor in ontvangst nemen. Waar is er? Bouke de Jong. Ja, dat zullen even iemand. Zullen hem even attenderen, matten. Zien reactie en die van de orenleppers die binnen Moon nog even restig nij te harkjen. En nij te lezen trouwens op uw website www.omroepfriesland.nl of in de Omroep app. En Moon hier op de radio. Dan Jerrio de reacties van de leppers waarom. En dan zullen we natuurlijk vragen aan Bouke de Jong wat er toch hinnegong doet hij die 21 64 op het boord zetten. Zien, PR. Zien we het er komt rondkomt. Ja, daar is de man Al in dravend het zelf. leadershirt. Wat zei de Sto? Al dravend zelfs. Ja. Hij had nog energie hoe natuurlijk, want ja, hij had natuurlijk een prachtige dag. Ja, zeker weten. De meesten binnen naar die hitte van jou het wel een beetje uitputten, maar hij nog net. Mooi voor de mensen in Burgum die het je toch maar machtig op dit evenement ook aanbinnen. Het applaus Van Nienke, voor Nienke Klein-Velderman. Famke maar een snor. Dat is echt wat. Ja, Ongebruikelijk, maar ik denk dat ze er wel heel blij mee is. waar je dat toch in In dit geval wel. koude. Meestal ben ze net zo blij met hun snor, maar deze wel. Ja. Natuurlijk nemen we die prijsuitreiking nog even mee. Want de waardering is er Ja. voor Reinder Haanstra. Die Reinder jongens. Haanstra. Ja, die zit ik heel blij wezen. 1 centimeter voor zijn PR. Oh, nou ja, ik bedoel, dat is toch een prachtige wedstrijd. Hartstikke goeie En de dag, winst, hoor. zeker. 20 meter 34 is de afstand die het hij sprong. De man in het blauw. Die zal Ja. ik zeker blij wezen. Maar goed, we hebben zeker voorbij de 21 jongen. Ja. Dus ja, het kent zeker vierder. Maar 20-24 is al uitzonderlijk. Ja, En Sigrid je natuurlijk heel blij met die mooie 16 meter. Die, ja, ik maar een goed gevoel naar huis, denk ik. 16 meter fjouwer. Sigrid Bokma. En dan de man werd we ermee uitgaan hier in Burgum. Met een, de tweede Frieske oorstand eerlijk. Bouke de Jong. Daar had ze
de foto's en de plaatsjes om mij te nemen. Ja, voor, natuurlijk de snor altijd. voor. Bouke is net een snor wend, die had hem verkeerd om. Oh ja, dat is de shit. Hij wordt er al Ja, op daar zijn we attendeerd. Hij werd er al even op attendeerd. Ik denk Ja. dat Bouke helemaal blij is, want hij Ja. heeft er een soort vertraind. Dus ik denk dat ik een zeer terechte winnaar is, Sjoerd. Zeker En ik weten. zeer terecht dat hij zo 4 sprongen heeft. Qua techniek en trainingsmoeite die hij erin stutsen heeft. Het binnen de laatste momenten die wij zien hebben hier in Burgum. Want dit weer het verslag van de Ilkes Carillon Memorial 2024. De 12e editie. We hebben een prachtige lepperij zien. Maar ik heb tegen dankzij voor je vakkundige analyses. Marit van der Wal en Bart Helmholt. Graag tot een andere keer. En blijf bij u. Deze hele simmer nog. Je hoeft niet te missen van het vierleppen. Tot ziens. Iedereen hoor je al. Ondertussen halen ze ons van de stream af. Dus moet heel even wachten. Ja, daarom. Tot de volgende. Ja, bedankt. Ook leuk. Hartstikke leuk op de waan. Mooi dat ze het oppakt. Ja, maar ja. Ja, Ja, dat is echt wel belangrijk. ik zit wel een keer een beetje met mij vrienden voor. Maar ik kan verder zo niet doen. Dat maakt niet maar voor jou. Heb je het leuk gehad? Wat je min wilt keren, dat vol? Nee, precies maar. En dan als je Treinen Ja, dat. Ja, dat keren het waar van die experts.
Mooi. Leuk. Ik vind dat zo leuk. Als er een mooi commentaar houdt. Ja. Anders zit het niet in. Dan is gewoon even wat technisch wat leuker. Meer stellen hoe die hebben ze zat. Maakt het van thuis heel leuk. Mooi zo. Ja. Tot volgende. Dan lijkt het wat.